IFKS TV wordt mij mogelijk maken door hoofdsponsor Dauma Staal en Visser Edelstaal. En door Talsma Shipyards, Stienstra en Van der Wal, Idema Kozijnen, Campernet, Multiship Holland en Hego Buiten. Het Makkemerskoetsje snijdt door het water. KB Aluvrees snijdt net zo strak door aluminium. Wij maken bouwpakketten voor jachten en schepen. Puur vakmanschap tot op de millimeter nauwkeurig. Gemaakt in Makkum, gevreesd in Friesland. KB Aluvrees. Snij- en freestechniek uit het noorden. Welkom bij Campernet in Drachten. We zijn dealer van Hymer, LMC, Carrado en Eriba. Altijd meer als 80 campers op varieën, zowel nij als jong beroept. Campernet is echt specialist in onderhoud, reparaties en het inbouwen van accessoires. Team Campernet wist het alle IFKS-deelnemers een soort succes en willen. Alles Sjen, kom naar Drachten. At Da Vinci, we believe a yacht should bring peace of mind. That's why we pay the closest attention to the details that matter the most to you. Like the details you can see, the smart design features, and the choice of fabrics, materials, and colors you have made. But more importantly, we pay close attention to the details you can only feel. The way she handles both at high and low speeds, and the way she makes you feel when you're out on the water, having the time of your life. Da Vinci. Peace of mind. Een superjacht dat de wereld rondvaart begint niet op zee, maar hier in het hart van Friesland bij Talsma Shipyards bouwen we de basis met staal, toewijding en vakmanschap. Van luxe op de Middellandse Zee tot werkschepen die waken over ons water. Achter ieder schip staan mensen met Friese nuchterheid en een hart voor het vak. Talsma Shipyards. We are shipbuilders. Plannen om buiten in te richten? Kom naar Hego Buiten, de buiteninrichters. De mooiste materialen, het beste advies en de juiste vakman. Hego Buiten, de buiteninrichters in Hommerts. Wij maken buiten mooi. Multiship Holland in Harlingen is dé werf met de meest moderne voorzieningen in het noorden. Coating, stralen en refits. We hebben dé passende oplossing voor alles op het gebied van scheepsbouw, onderhoud en reparatie. Tot 100 ton zet onze kolomzwijnkraan een keer binnen enkele minuten op de wal. En daarna rijdt onze transportwagen met een handomdraai de juiste hal binnen. Kijk voor alle mogelijkheden op www.multishipholland.nl.
Slimme water- en funderingswerken. Daar ligt de kracht van Stienstra en Van der Wal. Met vakmanschap en toewijding bouwen we op en rond het water. Van steigers en damwanden, bruggen en tijdelijke voorzieningen. Wij houden van een uitdaging en denken in oplossingen. Dit heeft geleid tot onze eigen innovaties. Onder andere op het gebied van ankers, trillingsvrij aanbrengen van damwanden, funderingen en onderwaterverankering. Specialist in water- en funderingswerken. Vandaag en morgen. Jouw bedrijf. Af van al het papierwerk, dubbele handelingen. Wij hebben de oplossing. Directe en snelle toegang tot je data. Minder ham, meer voordeel krijgen. Studio AI T. Persoonlijk contact staat bij ons voorop. Vrijblijvende offerten laten maken of zelf inspiratie opdoen in onze showroom. Alles op het gebied van kunststof onder één dak. Alles wordt vakkundig geplaatst door echte vakmensen. Dakkapellen, kantoorramen, boeidelen, ramen en kozijnen, doorpels, prachtige deuren en goed deurbeslag. Vensterbanken, schuifpuien, kortom, deze toppers leveren duurzame kunststof voor jou. IDEMA, duurzaamheid uit Troonrijp. www.idema.nl. IFKS TV wordt mij mogelijk maken door hoofdsponsor Dauma Staal en Fischer Edelstaal en door Talsma Shipyards, Stienstra en Van der Wal, Idema Kozijnen, Campernet, Multiship Holland en Hego Buiten. Dit is de Iepen Frieske Kampioenschap Scootsseizoen 2024. Welkom hier op de Iselmar bij Hielpen op de eerste wedstrijddag van de IFKS. We beginnen direct terug naar de C-klasse, want die gaat dadelijk verslag. En we krijgen het verslag van Mart Huisman en Sjoerd Hofland. Ja, dankjewel. Dankjewel Maaike. Ik welkom van uw commentaarpositie hier op Iselmar. Naast me zit Sjoerd. Kerst even wat we zelf vertellen, Sjoerd? Ja, heel kwaad, want er zit niemand op de was zit, denk ik. Maar nee, wij, Mart en ik, hebben genoeg gehad om de SKS even te zielen. En nou ben we hier in Hielpen. En nou ja, het belooft een supermooi dag te worden, denk ik. Ja, dat denk ik wel. Zoals we zeggen, hebben nou baan 1 luidt erin. Dat is de op- en delbaan, maar de rode vlaggen hingen ernaast. En dat betekent dat de eerste bakboord om is. We beginnen bakboord om. En nou ja, het mooie om de wedstrijd hier bij Hielpen is dat we alle ruimte hebben om die gatebaan uit te lissen. Dus wat dat betreft nou ja, beginnen we futtendagelijks maar wat mij betreft een van de mooiste wedstrijden. En zat het nou liek in het waar, nou ja, de Wien die zit nou nog in het zuiden. Hij gaat gedurende de dag wat naar het westen toe uiteindelijk en hij neemt ook wat daar. Dus we hebben nou nog een mooie vlakke waar, maar een bouwende Wien. Dus ja, volle better kerst het je net treffen eigenlijk. Nee, ik denk dat ik wel, nou ja, zoals we Krek al zeiden, we hebben een hoop debutanten in de C-klasse. Dus waarschijnlijk is het wel gewoon mooi dat we maar een iets rustiger windje beginnen voor hen. Ja, want we hebben het even teld en er zijn 12 debutanten van hier in de C-klasse. En nou ja, ik denk dat dat net vaker voorkwam is. Dat er zoveel naar oude en naar je gezichten binnen. Nee, zeker net. En ja, we zullen natuurlijk wel een aantal bekende skippen erbij die ik wel in de A-klasse zield heen in het verleden. Maar ja, alle maar nieuwe skippers en waarschijnlijk ook alle nieuwe bemanningen. Dus alle jong bloed heb ik volgens mij. precies.
Ja, absoluut. Mooie jonge ploegen, met jonge mensen. Ja, we zeggen nou dat het bijna het ziende joggenen is. Dus dan krijgen we straks het 4 minuten schot. Die FKS-vlaggen hingen er al in. Dat betekent dat het 10 minuten nog wist is. En dan is het even wachten daarop. Ja, en zoals al zijn, de rode vlaggen die betekent dat we de bovenboei bakbord omnemen. En na de bovenboei hebben we nog een spreaderboei. Die is bedoeld om de skippen die de tonnen roen hebben net dadelijk voor de wind te laten varen. Zodat de skippen die er nog rondkomen, ik vrij varen kennen en goed in mijn boei komen kennen. Sjoerd, nou best u zelf adviseur bij Snits. En dat we nou zat dicht voor de start zitten. Waar bist u dan mee bezig? Nou ja, dus juist om die hinnen, hè. Vooral naar richting de bovenboei, wat doet de wien? Wat binnen de patronen die erin zitten, welke kant die drukt. Ik zeg nou een rookplunk komen. Dat wie volgens dus de 4 minuten? Ja, de 4 minuten hingen erin, dus we zitten in de procedure. Nou ja, en eigenlijk is het spel van het starten nou al begonnen. Hè. We zien op het track and trace beeld mooi dat iedereen hele wien achter de lijn ondelvaren is. De meeste zal ik wel vast in de kop hebben waar ze starten willen. Dus ja, het spel is op de wagen, Mart. Het spel is op de wagen, zo is het. En als wij nou naar de deelnemen sjuggen, heeft u dan ik het idee van dit is jouw grote kans hebben? Nou ja, we hebben een beetje naar het vastseizoen, Sjen, dan hebben we wel een paar favorieten, denk ik. Ja. Ian die stekt er wat dat betreft wel een beetje bovenuit, want die had echt alles doen in het voorseizoen. Dat is de Engelsman van Arne Heerskop. Maar ik, het Zwarte Wierf. Dan moet ik het even goed zeggen. Het Zwarte Wierf en natuurlijk de Lietse Lies van Jochem Tadema. Ja, dat ben op papier natuurlijk favorieten. Ja, dat denk ik zelf ook wel. Dan hebben we natuurlijk ook nog een paar outsiders, want wij zitten, ik al bij lang waren commentator Jan. Ja, toen ding Willem Kramer dat ik wel aardig, maar de Ebenezer. Ja, die moeten we zeker natuurlijk poetsen. Die is heel goed, constant en zeker een mooie ploeg bij elkaar. Binnen goed mee bezig. Hij heeft zijn hard mij als adviseur. Zeker, daar weet ik vaak net minder van. Dus, nee, die had het ik goed ding, ik maar de jouwe. Die ben treden worden. Zeker, dat is een prestatie die zeker genoemd mag worden. Ik wil van nou zeggen dat ik vlag voor de 4 minuten, die is ik al wist. Ja, en dat is zijn vlag I. En dat betekent dat als skip te betiert starten, dan moeten ze buiten om waarom om op te starten. Dus dan moeten ze helemaal buiten om de lijn om beide kanten mooi ze dan eromheen om waarom te gaan. Dus ze mogen net gewoon vallen weer onder de lijn en dan weer omheen. Dus, de zogeheten dipstart. De zogeheten dipstart is hier net mogelijk. Dus dat maakt het hopelijk iedereen wat voorzichtiger. Want als het in de midden zit en dan mist helemaal naar de buitenkant en weer waarom, dan begint de dag net leuk. Nee, dan wordt het dan luistert Futten dadelijk achteraan. Ja, dan heeft een orenuitdaging. Precies. Terwijl je mooi de droombeelden sjuggen. En ja, nou, we zitten ongeveer op 12 hele minuut nog. Als ik het zo op de trekken trace, dan liep het de Lietse Lies, die liep het voor een start onderin te gaan bij de pinhand. En nou, het Engelsman, Zwarte Wierf, de takkomst, Ebenezer, die liep je alweer wat meer de boppenkant van de lijn op de ziekje. Dus ja, als de voorspelling is dat de wien naar het westen tag het einde van de dag, dan kan ik begrijpen dat jij aan de bovenkant van de lijn wijzen willen, want de wien die draait naar rug. Dus dat is wel de verwachting dat dat gedurende de dag gebeuren gaat. De eerste beginnen nou op bakboord in te draaien. Ja, want het is vaak, je houdt best wel lang de stuurboord hou je eerst aan en dan op een gegeven moment zie je iedereen naar de lijn te draaien en dan op bakboord starten. Het meest gebruikelijke. Dat zien we nou ook prachtig op het droombeeld. Hè? Dat spel van die scootjes die in beginnen te draaien. Dat wie in de droombeelden. Even zien. Hier hebben we de track and trace weer in beeld. Dus je iedereen nog aardig naar de linkerkant te varen. En de eerste die beginnen nou wat in te draaien. De Alen die luidt er al. Ja, ik weet net of dat helemaal klopt, want die luidt er alles kofke. Ja, misschien luidt hij ook wel, had hij de track and trace ik nog wel net mooi kregen inderdaad. Want we zien de vrije voerel, de Ierts wel en de Lietse Lies als de onderste trein skippen. Weer op het track and trace. En dat wie. Daar hebben we het 1 minuut schot.
En dan is het nog een minuut. En dan binnen een peer onderin vrij let, ik zeg maar, dat Oestiel wordt omkomen. Want je moet er nog draaien. Ja, en hoe lang neemt het draaien in beslag, Mart? Ja, bij Sissen toch altijd wordt dat toch wel een hele minuut kost het minimaal. Nou ja, en als dan nog een stuur wordt indraaien moest en er moest dan nog op gang komen, ja, dan is het alweer vrij krap. Ja, want je wil het toch wel maar gang door de lijn in, hè? Zodat je verder dadelijk vrije wien hebben. En dat onderin is. Nou, weer de beelden zorgen dat ze alle richting de start gaan. En dan heb ik hier dat het nog 10 seconden is. Nog 10 seconden. De Engelsman die mooi vrij rond onder hem heeft, hè. Dat is in de stad ook altijd wel prachtig. Mooi, want dan kun je de kaartjes zetten naar beneden. En dat weer startschot. En dan ben we los. En dan zit volgens mij Willem Kramer daarboven. En we hebben een individuele terugroep. Dus er binnen een peert van het minimaal 1, misschien meerdere bent betiert. Dus die zullen toch weer waarom dan buiten Nomad. Ja, en dan lees je toch net heel gunstig, want dan moet je helemaal weer om de start heen en dan moet je op nij starten. We zeggen ik dat er onder het startskip nog een paar scootjes leiden, dus die ben wel een beetje te laat. Dus ja, het hoeft net helemaal te beschutten dat je dan echt achteraan leest. Want volgens mij, als ik dit zo zeg, dan zien we de Ale is dat denk ik toch, die onder de Engelsman leidt, maar krijgt een heel aanvollijker. Dus die hebben, die debutanten hebben een goede start, denk ik. Dat liep het mij ik. Nou hier hing het inderdaad de vlag van de individuele valse start. Nou hebben we nog niemand, we hebben omschenken. Ja, ik zie hier het hielperscootje, denk ik dat het is voor de taai dat die weer omgaan. Oh ja, hier hebben we hem in beeld inderdaad. Maar ja, dan is de vraag, hè, als zij weer omgaan en dan giet de vlagen naar beneden, ja, dan ben ze die en oors dan... Is er nog een, want ze hebben hier geen terugroepnummers, je moet het zelf zien. Het is op eigen verantwoording. Nou, en als je dat de rest teruggeeft, dus dan denkt de rest dat ze goed binnen. We hebben hier beelden vanuit de rib. Ik heb even wat dichter bij het wedstrijdveldje. Ja, want het ben je toch de Engelsman, de Ale en denk ik dat de Lietse Lies ergens helemaal als onderste zit. Die wat nou betreft de beste papieren heeft. Maar laten we er wel bij nemen dat onder andere de Breibek, de twee broeders, die zitten wat heger in het veld. Dus misschien dat die wat meer profiteren kunnen van die wien die naar rust gaat. En het is hier Johan van As maar het Zwarte Wief die helemaal de slag de C opmaakt, zoals ze dat je zeggen. Die gaat helemaal naar rugstag. En het woordwief van Willem Posma. Die tik voor de klap de maar op. De maar op. Ja, dus je weet toch wel dat de Lietse Lies, daar wat voorlijke luidt inderdaad. Ja, op deze beelden kennen we het prachtig zien, hè, dat die twee skippen die hier boven in het veld zitten, dat die denk ik krijgt wat verdediger is als die man die er onderin komen. Dat zij meer profiteren kennen van die druk die van rugzouw komt. Die liet je me steeds een beetje heger te krijgen inderdaad. En als je dat er weer in eruit draait, die draait ik de stuurbordklap in waarschijnlijk omdat er vuile wien heeft. Ja, en ik denk dat we nou ook inmiddels wel concluderen kunnen dat er net nog een is die weer omgaat. Dus maar, de vlagen hingen er nog steeds. De vlaggenbloed hingen. Dus dan is het afwasje wie dat geweest is. Dat betekent, hier zien we de vlag in beeld inderdaad. Dat betekent dat er nog een valse start gehad heeft, maar die is net weer omkeerd. Dus vandaar dat de vlaggenbloed hingen. En dan gaat hier de eerste Trollewien. Ja, de vrije voerl is dit denk ik, van Eus Nieuwenhuis. Een van de weinige net debutanten. Klopt helemaal. In deze klasse. De Lietse Lies die kent een mooie bakbord verdeel. Maar die Lietse Lies die zult denk ik toch wachten op een Engelsman die boven hem zit en op een Ale voordat zij de klap hoe stuur wat nooit zich. En dat is altijd een lastige situatie, want misschien wil je wel al eerder hoe stuurboord fut, maar ja, dan moest als er net verdeeld is, is toch wat lease jammer op die concurrenten, want dan moest er achter deel.
Maar ja, dat was ik net te lang toch, want als de 4 die hoek ingiest, ja, dat hoeft ik net altijd voordelig te wezen. Dan hebben we hier de ster Dokkum in beeld, of de Ebenhazer, de Dokkumers zoals we hem altijd nemen. Ja, ja. Mooi debutant Willem Kramer. Ja, die eens even zien. Die zit krek nog boven de Engelsman. Ja, ja, zo liep het wel inderdaad. We komen hier, zien we een bak met stuurbord situatie ontstaan. Ik denk dat de Ebenhazer dat eerst mooi de alen. Maar als we dit zo zeggen, dan de Lietse Lies die kroept steeds een beetje meer naar de lijn van de Engelsman daar. Dus we kennen haar wel eens op het punt komen dat ze vrij draaien kennen en hoe stuurbord voor de Engelsman langs kennen. Ja, hier hebben we de Engelsman in beeld inderdaad. Die liep het toch wel een beetje sneller te gaan dan de rest. Ja, want dat is natuurlijk, ik zei hem wat. Links en rechts naar Jerwert dan wel van ja, die wint het wel even met 12 vingers in de neus. Maar ja, dan zijn favoriete rol, natuurlijk is het mooi. Maar ja, het laat ik een beetje druk. Het laat ik een beetje druk. En als je het dan Wiermaatje kennen, ja, dat is eigenlijk een prestatie die. Dat is echt wel heel knap, zeg maar. Want zo'n favoriete rol is net altijd wat je wil. Nee, dat wil je net. Absoluut net. Dan hebben we hier de Top en 12 en de SN. Ja, echt een ploeg. Jonge jongens en famkes uit Snits die nou ja, wat uit de Venema, bij de Venema's wou komen, hè, die vroegen maar de SN Sielpen en die de koppen bij elkaar stutsen en zeiden van nou, dat willen wij ook wel. Ja, want die hebben oudskoets uit de A-klasse. Ja, die hebben de Lonneke hebben ze huurd. Hè, de man van de Lonneke, wel bekend natuurlijk, die zelf een nice kip bouwt, restaureert. Ja. En we zien dan toch de Lietse Lies, die heeft de klap al makken. Hier zo'n stuurbord, giet hij er net aan. Ja, is het dan, vaar je dan, ja, je wil eigenlijk altijd wel op bakboord aankomen bij die bovenste tonnen. Ja, je wil het risico wat beperken. Hè? En het is de lijn waar de Lietse Lies zit, die zit eigenlijk altijd, hè? Dat neem je met de leelijn. Dus dat is de leelijn is de koers aan de wind naar de boeita. Dus als het verkeerd is, dat is de leelijn, dan zielst eigenlijk wat de volle meters. Ja, en wat het gevaarlijke is van hoe die leelijn heen gaan op stuurboord, is dat je eigenlijk geen optie meer hebt om heen te sturen om u te wijken. Want dan stuur je boven de boei. Dan ga je boven de tonnen langs. Precies. En je moet er natuurlijk altijd rekening houden met de bakboordskippen die eraan komen. Ja, dus eigenlijk de enige optie die de Lietse Lies nou heeft is of hier boven komen, of waarschijnlijk achter een peer stuurbordel. Maar als je eronder draaien, tevoren, dat ken het, want die rond is er simpelweg net. Nee, maar moet je erachter langs, dan moet je toch vaak wel een hele hoop futje aan. Ja, als we nou wat op het trekken trace, dan ligt het er toch dat de Engelsman, de Lietse Lies en de Vrije Vogel, de Iertswel, dat die de beste papieren hebben om goed boven te komen. Want wist je toch, de man die naar rug staat, de klap en maken, dat betaalt voorlopig nog net echt uit. Hier hebben we de Lietse Lies in beeld. Ja, dat we dit zo sjeuren, dan kennen de Engelsman Azen gewoon vrij draaien naar bakboord. En dan heeft de voorrang. Vrij onbedriegen naar het eerste plaktas zielen. Voorlopig. Maar de Lietse Lies die zit er net vier achter. En op de track en trace, nou ja, ze winnen haast bij de eerste boei, de eerste. Ja, dan is het toch benijd wie dan te betierd is. En de Iertswel zit erbij. Dat is ik een debutant, Sibren Gosse van der Velde, die vaart op de oude skip van Rijn Jonker. Hier hebben we wat wij denken wel de leader in beeld. Degene die als eerste de tonnen zal ronden. Ja, maar wat zijn voordeel is ten opzichte van de Lietse Lies nou, is dat als hij de wien wat voor de kop krijgt, dus als hij wat chin draait, ja, dan krijgen die jongens die achter hem zitten, die hebben dat hek, dus dan kunnen de rek alsnog altijd voor langs draaien. En wordt er wie een gunstiger, dan kan hij de tonnen in één keer berinnen. Dus hij zit eigenlijk ten opzichte van de Lietse Lies in de minst risicovolle positie. Ja.
Maar ik denk dat we aanstaan op de droombeelden heel mooi zien kennen hoe die eerste twee, hoe stil wordt er het beeld binnenvaren. Dus je de takkomst en die laat krek wat leger als de Engelsman voor mij. Dus dan zien we aan het kopje van de Engelsman daar. Die zal in beeld komen. Ja, en wilst het nou toch echt zeggen dat de Breibek toch profiteren herkent van die westelijke wind. Daar hebben we de Ster Dokkum. Ja, die heeft toch nou inderdaad de Breibek een lange bakbootslag richting de tonnen. Ja, en dan denk ik dat er twee treien binnen die er tussendoor vloepen. En dat dan... dat het dan spannend wordt. Dat het dan spannend wordt, inderdaad. Hier hebben we waarschijnlijk een van de skippen die er tussen komt. Dat tussen twee kregen nog om er tussen te draaien. Want het is ik zaadje. Nou, wat we zo in een draai die duurt 34 seconden ongeveer. En op het moment dat de overstag inzet, dan verlies je al je rechten. Ja. Dus dan moet je absoluut vrij blijven van alles en iedereen. En helemaal bij een bovenboei, want je draait dan in de zone. En dan ben je helemaal... Ja. Nou, dan hebben we hier inderdaad de Engelsman die als eerste om de bovenste tonnen draait. Ja, de Lietse Lies die zit er vlak achter. Die komt er vlak achteraan. Dan moet ze even een stukje terug hele wien om de spreader heen. En dan is het helemaal voor de wien weer om richting de gate. En dan hebben we de Breibek op draaien, denk ik. Erachteraan komt Dokkum, de Ebenezer. Nou, die liggen nou alle keer ze wel in lijn naar op bakboord richting de tonnen. Dus er is ook weinig kans voor de stuurbootskippen om er nou nog tussen te komen. Ja, ze hebben de gaten goed dichtvinden. Het is de vrije vogel die hier eronder draait. Probeert het toch en dan is het even Shen dat hij daar nog rond te het en dat er de tonnen kan halen. Nou, volgens mij hebben we een... dit is dus een gevalletje draaien in de zone. En dan moet je ten alle tijden vrij blijven van de stad Dokkum. En dat gebeurde net helemaal. Zo had ik het zeer. Zoals we zeggen, luidt het juryboordje luidt erbij. Ja, en nou is de vraag of er protesteerd wordt. Hè? En ik weet net of de vrije vogel komt wel vrij om de tonnen. En dan hebben we daar op het 5e plakje de takkomst, maar Sander Meter. Ja, die gaat naar 6. We hebben de vrije vogel op 4, Sander Meter op 6. Dan top en 12. Sander plak. Dan hebben we daar als 8e Tij heeft. En dan zien we toch al wel dat het veld al een beetje uit elkaar leidt. De verschillen ben vrij groot, ja, al. Even zien, de RZN. Die hebben we dan op plak Johan. Ja, nou is we zien dat de eerste vader wien hoe nou de boei fut een gijp maken. En nou is het even nieuwsgierig hoe de rest van het veld hem verdeelt vader wien. Ja, je ziet het inderdaad. En we zien denk ik de vrije vogel hier een strafrondsimulatie. Die in plaats van naar beneden te stuurt er omheen naar de spreader. Dus ik denk inderdaad dat het gelijk heeft en dat de umpire onverbiddelijk is geweest en hier een straf heeft uitdeeld. Moet er protesteerd worden, Sjoerd, of kan de umpire er zelf ook een beslissing in maken? Ik meende dat de umpire net samen zelf een beslissing maakt. Dat er wel echt protesteerd worden met. Dus dan moet er vanuit het orenskip moet protesteerd worden. Dat meende ik wel, maar dat vind ik net helemaal zeker hoe dat omschreven is. En dan wordt er fut actie op ondernomen. Ja, je ziet op de track and trace dat de Engelsman er een 9 uur rent. En dat er, er binnen best nog een paar skippen die nog om de eerste tonnen heen moeten.
Ja, dan ben ik even benijd waar de taai heeft bleun is. Want die is het denk ik vol laatste, maar als dit zo just, dan lezen ze toch net heel vier achter nou ja, de ene laatste, zeg maar. Dus ze binnen, ondanks die valse start en het weer omgaan, hebben ze alweer de aansluiting voelen. Ja, voor die man is het nou zaak om skip voor skip weer naar voren te varen. Hier hebben we de takkomst, maar Sander Meter. We zien nou dat alle skippen haast door stuurboord varen voor de wien. Dat betekent dus ook dat die wien nevens de baan dus ook van rugs komt. Hè? Dus dan kennen we ook eigenlijk, als de wien nou net meer draait, dus we krijgen net meer een draaiing in het Vaderwiense rak, dan zullen de meeste ook van nou boven pensioen naar de linkerboei gaan. Om toch die slag de mar op te maken en net de slag de wal op. Of richting de wal op, moet ik zeggen. En als je nou zou voor de wien varen en je vaart op de gate, ben je dan bij de bovenste tonnen al bezig om te zien welke tonnen dat je neemt? Nou eigenlijk, hè, en dat is juist nou wel gebeuren, want eigenlijk moet je voor de boei al bepalen wat je heen wil. Want op het moment dat je om de spreader heen gaat, dan moet je eigenlijk of voor het gijpen of voor de overkant te doeken. En dat moment is maar heel kwart, dat het om die beslissing te maken. En als dat te let maar is, ja dan kan het samenwijzen dat er 2 treien achter die binnen, die wolf voor het dadelijk die gijp maken. En dan is die, zoals we dat nemen, de binnenkant boeipositie best kwijt. Ja, dan luistert als het ware op slot. En dan kerst eigenlijk een kant op. En dan moest, wanneer als bij de tonnen komt, dan moest wacht je op de oren omdat hij ertussen binnen kwam. Ja, je ziet wel de beelden dat de taai heeft er nou ik om boeien in is gang. En dat hij onderwijs is naar de spreader bij de alen nou omheen gaat. Ja, en op de droombeelden kennen we inderdaad, ik moest zien dat er ook wel toch wat de spreiding is. Hè. Er binnen een aantal die toch, nou ja, zijn die gijp net maken en die zullen dus ook hoogstwaarschijnlijk naar de oren boeien in beneden. Ja, want als adviseur ben je dan nou ik gewoon aan het zien, wij hebben de wienbaan en wij hebben wienlezen om zo snel mogelijk bij die onderwiense ton te komen. Ja, en dan ben je eigenlijk in dit rak alweer bezig om maar die positionering voor het volgende rak. Dus de adviseurs die zullen voornamelijk achterom staan te zien. Om te zien, ja, hoe ontwikkelt de wien hem en hoe kunnen we daar razen het best mee omgaan. En daar een keuze op baseren op welke boei ze gaan nemen. Maar had ik dit zag, we zien nou tussen de Iertswel en de top en 12 het startskip lezen. En volgens mij lezen de onderboeien, de gateboeien, die lezen rugs van het startskip. Dus dan houdt iedereen vrij heen rond. Dan zou ze straks nog een keer gijpen met, hè? Ja, dus dit is... het is altijd lastig dat de skipper voor die zitten, of achter die zitten die omheen sturen. Ja, eigenlijk was het net mooi, want er was de kwartse route naar de boei te varen. Maar dus is toch mooi met het, om te voorkomen dat er net die Oedi Hinner rent, die krijgt even een wienbaantje pakt. En het kan natuurlijk, ik zou wijzen inderdaad, dat de kortste route net altijd de snelste route wijzen. Nee, zeker, hè, zeker mooi. Nou, we hebben toch nog relatief lichte omstandigheden. Ja, dan in de drukverschillen, die binnen zeker het grootst. Dus ja, dan is het Aas en het kan het ook een keuze wijzen om net de kant op te zielen waar de wien qua richting het gunstigst is. Maar als het juist dat de wien ergens hoort dat er volle meer wien is, ja, dan kan het ook lonen om daarheen te gaan. En dat is de inschatting die de mannen nou maatje zetten. Maar er binnen, denk ik, hier zien we dat binnen treien die echt heel leeg en onhoon. En de rest is al hier wel in dezelfde koers richting de boei. Nou ja, de Engelsman en de Lietse Lies die liep wel vrij probleemloos beneden op de gatehout te komen. Maar ja, daarna wordt het spannend. Dan is er weer rugs onder in beeld, zien we nog een starttonne. Dat is net de tonnen die ze ronden moeten. Nee, dus dan zal de Engelsman nou wel vrij op koersboei zitten, zeg maar.
En dan is het nou even zien welke tonnen dat ze nemen zullen. Als ik het zelf zou inschatten, dan zou ze voor de bakboordtonnen kiezen. Omdat zoals ik onder het hele veld deel gaan. Ja, en nou is het de kunst op, als je de takkomst die de binnenkant boei hebt, als ze de linkerboei hebben willen. Dus die mooi het skip wat onder hem leidt, de top en twel rond te vredigen om die boei te ronden. En dan zult de top en twel als ze toch een beetje in de wacht moeten. Of ze moeten ervoor kiezen om te gijpen en dan de orenboei te pakken. De orenboei te pakken. Altijd wel rond is. Daar hier nu even de nummers 3 en 4 in beeld. Ja, dan zie je toch wel dat er al een behoorlijk gatje zit tussen de nummer 1 en de 2. Ja, en eigenlijk voor de wedstrijd is het een beetje jammer dat de Wien Saffa Ruts komt in het voor de Wiense rak. Want als de Wien echt rucht van achter is, ja, dan vaar je eigenlijk voor de Wien echt een cruiszak. En dan is er echt best nog wel een soort heli in die positionering. Het is vaak wat het stigma wat er heerst van we binnen we bovenboei, dus we zien dan nou gewoon rustig gewoon naar de onderboei en onder Wien gaan we wel weer opvallen. Maar echt voor de Wien is vaak een soort heli. Ja, want dan ben je constant bezig inderdaad met je positionering. Waar wil je lezen, waar is de Wien? En dan is het eigenlijk een beetje cruisje naar de onderboei daar. Ja, dat lijkt toch dat die treiskippen die contra beginnen op de rest, dat die toch wel een soort meters inleveren. Zie ik dat ze net rug achter elkaar lezen, dus dat ze elkaar ik wel een beetje de vrije in jou om ver te komen bij de rest. Ja, als je nou mooi op het droombeeld dat de Engelsman bezig is met zijn boeironding. En nou is het natuurlijk de vraag, wat gaat de Lietse Lies van? Die hebben ik prachtig mooi de keuze, omdat die om het 3 op de tweede plak lezen. Denken ze even achter de Engelsman om, want wij denk ik dat hij de beste win is. Of zetten ze dadelijk de onval in en gaan ze de andere kant uit. Het lijkt erop, had ik dit zo shirt, dat ze gewoon naar deze boeitag in. Of zetten ze nou toch een gijp in? Ik denk dat ze wel achterom varen. Ja, die tonnen die liep het een stukje dichterbij voor ze. Dus dan liep het mij dat ze voor de bakbordton gaan. En ik weet net of het toch zo is, maar volgens mij shield een heerskop ik dit hier nog zonder adviseur. In het hele voorseizoen had er inderdaad zonder adviseur shield. Ik weet net of er wat voor is, maar in de Scootje podcast hebben we eerder ontwurd en volgens mij kwam er wat uit dat hij zei ik wil het eerst proberen en dan weet ik nou niet ik beter wat ik nodig heb, zeg maar, onder een adviseur. Klopt helemaal. Ja, hij zit natuurlijk samen met Jens Jongsma in de podcast. En, wie is dat? Ja, nou ja, die jongen had dus Sjoerd wat in de steek laten. Maar goed, het zal zijn redenen hebben. Ja, misschien letter meer daarover. En dan komt de Breibekkers treden om de boei. Hier hebben we de Breibek. Ja, de Breibek is ik zit even in de uitslagen van vorig jaar, dus is een degradant uit de B-klasse. Dus die mannen die zullen vrij gebrand wezen om weer om te komen. Ja, dan ligt je zit toch maar een tredderplatje, fut goed fut. Dan gaat Ebenhezer om de tonnen heen. Ja, die zit hem op een hielen. Dan is je daar. Denk ik nou, ik haast de eerste skip de stuurboordtonnen pakken, maar... Ja, ik zie hier op de beelden inderdaad dat de Ierts wel van Siebergossen van der Velde, die gaat sowieso over de orenboei. En er zit nog hiervoor, dat ben de Snitsers. Voorlopig liep je dat die enige
enige twaalfde wezen die die boei kiezen. We hebben de track and trace in beeld, maar dit liep mij net helemaal te wijzen hoe het nou luidt. Nee, dat is een beetje in de war, denk ik. Daar inderdaad ben ik de eerste skip onder stuurboord Tonne Henne. Nou liep het toch dat er de vrije voer ook niet naar de oren boei. Hier komt de 3 haringen aan. Ja, er zitten nog 2 een hersbekoor. Ja, nou is het bij de tonronding met de grutskoort eigenlijk het moment dat je maar de achterkant van het skip bij de tonnen binnen met de grutskoort aanwijzen. En dan moet je koers lezen voor de aanwijzerak. Ja, dus er was eigenlijk, als op het moment dat het bij de boei best, alle onderwien lezen. Dan was het eigenlijk al onderwien lezen. Dus soms moet je dan even een beetje meer marge inbouwen, zodat je echt een mooie draai om de tonnen kan maken. Dus je Johan van As om de stuurboordtonnen gaan. Volgen terug Willem Posma. En dan is het eigenlijk zaak dat je een betere draai dan je voorganger hebt, zodat je een beetje heger uitkomt en minder last hebt van de vuile wien. Ja, want als we nou scheren naar het Zwarte Wier en Willem Posma, dan is het zo dat het plak waar het achterliggende skip nou luidt van deze 2, die het last van zijn voorganger. De wien die bij hem uit de Zuilenwijk komt, die wordt verstoord. Die komt weer in aanraking met de wien zoals die waait. En daardoor hij een verstoord wienpatroon. En daar kun je behoorlijk last van hebben. Dus je leest er net onderin, onder cituren, en toch heel last van hem. Ja, hier is wel ik het krek verdel hoe stuurboord. Nou, we zien nou ik op de achtergrond dat Wiemon zal wat meer draaien. En dat er toch een beetje wien bij is kwam vergeleken met het begin van de wedstrijd. Ja, en als de voorspellingen een beetje kloppen, dan kiet er in de Vlaren ook wel bouwen naar een 18 knopen. Nou ja, dat is zeg maar een wiekracht jouwer. Dan wordt het werkje. Nou, hier hebben we de juiste track and trace beelden. Dus je ziet toch wel dat een hele hoop skippen gekozen hebben voor de stuurboordslag. Eerst de Marin en dan... Ja, en dit is voor de Engelsman eigenlijk het beste scenario. Hè? Dat iedereen die achter hem zit, die draait net vet. Dus daar hoeft er nooit bang voor te wezen dat het die verliezing gaat van windshift. Want ze blijven al hier achter hem lezen. Hier hebben we dan de eerste die uitlijn gaat, dat is de Tijefte. En ik zie nou ook dat Willem Kramer, maar de Ebenezer vet draait is. Net hoe groot het wedstrijdveld is, dat het 2 lange klappen binnen naar de heegste tonnen daar. Maar ja, het mooiste zou zijn natuurlijk dat er wel een beetje een cruiserakje in zit. Nou, als je op het track en trace ik dat de Engelsman liet ik de draai in te zetten. Droombeelden dat een aantal skippen eruit draait binnen. En dat die nou voor de bakboordklap kiezen. Ja, en dat is volgens mij de Ebenezer die we daar bakboord het veld in komen zien.
En de Engelsman die is dus of bij het einde wedstrijd draait, maar dat kan we associëren ons in achterlissers of die op dezelfde lijn mee draaien of dat die verder varen. Of hij het inderdaad de leelijn al te pakken. Als we dit seizoen op het trekken trace, dan liep het er wel op. Maar goed, de leelijn is vrij lang in dit geval, omdat ze vrij 4 van de boei af zitten. Dus dan, dat maakt het lastiger om hem in te schatten, zeg maar, als de opzist op de beginnersist. Maar idealiter dan vast het lauw is net een meter te volle. Dus dan kun je maar beter wat jaren draaien en hopen dat hij... dat er een beetje rommelt. Ja, dat het in de vlaag is een beetje dat verlies is goed, maar makkelijk is dat is eigenlijk wat de betier draait heeft. Maar dan wist in ieder geval zeker dat het net een meter te volle zielst. Ja, en ik denk inderdaad dat het het einde wedstrijd is geweest, want de Lietse Lies die draait precies op dezelfde lijn. De Breibek in de achtervolging en dan is het aanstaan nieuwsgierig hoe de Ebenheizer daar uit het middenwijk komt. Want die gong voor mij achter de Breibek om een tonnen. Ja, dat klopt helemaal. Die leiden op het vierde plakje. En die je schuift inderdaad. Hier is de Lietse Liesik draait. Dus je krijg in de achtergrond dat de Breibek draait. Die zullen we dan een pietje via de trok in. Zodat er iets heger luidt en net de vuile wien heeft. En nou, daarvoor zullen we de Engelsman lezen. Dan kunnen we net helemaal goed zien wat zij de ton al berinnen kennen. Volgens mij zeren we bij de Lietse Lies achterop Thijs Kort zitten. Wat nou ja, misschien wel een van de beste adviseurs en exilers van ons land is. Die verleden week ook nog even de snitsweek gewonnen heeft in de 16 kwadraat. En nou dus bij Jochem Thalema op het achterdek zit. Maar ja, wij hebben Erik een snitsweek kampioen in het hokje zitten. Ja, het is een kindje rekkie te zitten, ja. Maar ja, Doe als kampioen ligt dus gelukkig net in de steek. Ja, ik zie nou toch dat de Engelsman ook al een behoorlijk gat maakt in dit cruiserak. Ondanks dat ze net oren slagen maatje, liep je ze er toch behoorlijk uit te rennen. Dus ja, ze het skip aardig onderloop. Dat kist je in. En je ziet de takkomst. Maat, kan je wel wat meer hoe dat skip vertellen? Ja, zeker. Dat is de takkomst. Dat is het oude kampioenschip uit de SKS. Hier zien ze. Dat wie de eerste kampioen. Dat scootje is een Perelien kocht terug Willem Zwaga. Van de stichting van de Zuidwesthoeken. Zij hielden 2 scootjes en ja, wisten eigenlijk net heel goed wat ze ermee aan moesten. Toen kwam Willem op het idee om het te keepjen en om het de takkomst te nemen. Om ja, eigenlijk jonge skippers en jonge bemanningen die oeren willen maken, om die gelegenheid te jan en die geen yield hebben om een eigen skip te keepjen, om die eigenlijk de gelegenheid te jan om oeren te maken. Nou is er Willems broer het eerste peer hier op Zielt. En nou dit hier het Sander Meter het oeren om. Dat is overigens de zoon van Johannes Meter. De oud-skipper van onder andere Huzum en de Lemmer. En dan heb ik nog een peer hier op Langwaarzielt. Net onverdienstelijk. Net onverdienstelijk, zeker net. En ja, hij is iets zoon bij als adviseur. Nou ja, mooi dat er zulke initiatieven binnen en dat die skippen varen bloeien en dat de jonge mensen de kans krijgen om ja, dat is, te varen. Dat is toch wel waar het een beetje om gaat in de zielerij om het om als je aan te dwan en een mooie jonge ploeg zit er ik op inderdaad. Hoop zelfinitiatief, ben ik er ook bezig geweest om een
club van 100 op te zetten, maar sponsoren. Ja, en Willem zelf die stelt het schip beschikbaar. Het enige wat er vreegt is dat ze zelf het onderhoud doen. Maar dat liet het Hij stiet net zelf met de verfroller in de hand. Hij stiet net zelf met de verfroller inderdaad. Nee, dat kent de meeste zelf dan. En Biels wie is dat de Engelsman alweer bij de bopperste ton is. Ja, en we hebben het krijgt ook hier. Hij is op die draait, maar eigenlijk wat te let. Want we seren hem vrij gemakkelijk om die tonnen heen varen. En dat Chewaas nog zijn achterblijvers zullen dat ook zien. Dat hij toch die boeien, want we dit nou naar de Lietse Lies, die zullen erachterom komen. Ja, we seren toch wel dat hij inderdaad maar een iets lossere scoort op de ton aankwam. En dat betekent dat hij dat er hem eigenlijk een beetje oeshield heeft. Of hij moet richting de tonnen steeds gunstiger komen wijzen. Dat er daar toch wat meer speling hier. Nou, en nou is dit voor de Engelsman net zo'n hele ramp dat ze dat dient hebben. Want door trot te zielen naar die boeienlijn het einde wedstrijd werd er en dan hoe start ik in, neemt het minste risico. Ja. En al die achterbluwers die komen toch achter die on. Dus wat dat betreft hebben ze wel de goede keuze maken. En die zal ik iedere keer steeds een heel stukje verder gaan om er net onder je voorganger te lezen. Dus misschien heeft de Engelsman een beetje omzield, maar degene die achter die zielen eigenlijk nog een stukje verder om. Wils we hier zeggen dat de Lietse Lies er ook bijna is. Ja, en waar had we begonnen, maar skip die haast net schepen, zien we toch dat er hier al wat meer stiert. En dat is dan even sjen wat iedereen natuurlijk ding heeft qua lichtwaarvak of stropperij. Als er een beetje meer komt, kan iedereen dan nog goed met die omstandigheden omgaan. Of het zal net fut en dadelijks wezen dat er scootjes echt in de problemen komen. Zo zal het net wezen. Maar qua snelheid en qua hicht erin, dat kan wel wat van. hier zien we de street om het tweede plak tussen de Breibek en de Ebenhazen. Ze het krijgt net oprijden om op verdel te komen, dus ze maakt heel verstandig de keuze om erachter del te gaan. En de Breibek op een kont te varen, om het zo te zeggen. Dus ze zitten er vlak achter, maar de druk zit er volop. En als je dat, zoals ik het krijg, zien ze de krijg ik al vlak achter. Nou hebben ze 2 draaien extra maken de dokken. En het is mooi dat ze het initiatief nemen om de onval in te zetten. En dat betekent ik, dat is lekker op het skipjes. Dat heeft vertrouwen in hoe het skip rent en hoe de ploeg functioneert. En dan kerst zulke dingen niet van. De Breibek. Om de tonnen gaan. Maar erachteraan de Ebenhazer. En dan hebben we daar de Lonneke volgens mij. En die hier ik bij de vorige bovenboei als 8e of 9e. Ja, ik heb hem als nummer Johan op skruien. Dus die man die bent toch mooi naar voren taskarreld. En die heeft dus de orenboeipak beneden. Dus die hebben richting de wal waarschijnlijk ergens een privéwientje hand. Werd toch had ze een ronde vlaag. We zijn inderdaad om de tonning in de Lonneke. En ik best wel mijn god eigenlijk naar de nummer 6 staat. Ja, we zullen rugs ik nog weinig uit beeld komen. Nee, dus, ik zie hier op het trekken trace dat de vrije vogel die komt eraan nog hoor, maar dat duurt nog wel even. Dus we kunnen wel echt dan wel spreken van een kopgroep en een peloton, zeg maar. Ja, dan inderdaad, dan binnen Gotten je toch al vrij grut worden. En dan hebben we Orrelroute Sealed. Als we de tij even in beeld komen. Ja, het is hier de vrije vogel die op stuurboord komt. En nou is het eens keer of ze hetzelfde onderhoor als wat ze pas dienen, om onderin te draaien. Zijn pas moesten ze daar een rondje van maken. Nou, en
is wel vrij spannend, denk ik, wat ze hier proberen in. Ze moeten hier een godsziekje. Want dit is de toekomst, denk ik, die er ook komt. En dan proberen ze het toch om er weer onder te draaien. En nou is het even zien dat dat kent. Het juryboordje vader al achter. Die houdt het nou in de gaten. Ja, nou, de toekomst die zullen vrij eenvoudig maar meer gang omheen. Die heel kan een knikkende scoort. Let hem er goed mooi opvallen. Dus die zware tegen dat de vrij vroeger ze volle ook lijst van hem het. Just een fokkelklapper, dus ze verliezen nou een bult maar gang. Ja. En dan inderdaad, dan rent de toekomst er mooi doorheen. En dan proberen ze zo volle mogelijk er doorheen te rennen, zodat de vrije vogel het heel moeilijk hebben op het tonnen raakt. Maar zoals wij het nou zeggen, is die daar vrij van. En dan inderdaad rent hij er mooi doorheen. Nou ja, en dat is wat er nou wel gebeuren gaat, Azen. Want stel nou dat ze bij de toekomst te woord zijn van wij willen naar die Vardewien, naar die linkerkant daar. Ja, ze zullen nou toch, als ze net vrij voorlezen ten opzichte van de vrije vogel, dan zullen ze toch warsje moeten. En dat is eigenlijk net wat het wordt, want dan kist net in eigen plan lopen. Nee, want we zullen inderdaad nou richting de spreader gaan. En dan kan ze inderdaad net de keuze maken om voor te keepjen en naar de linkerkant van het veld te gaan. Hier hebben we de 3 haringen die om de tonnen gaat. Ja, er komt volgens mij nou ook niks meer hoe stuurboord, dus ik ben de laatste fjouwen en dan ben het nog steeds de hielpers op de laatste plak. Dus die man die moet eigenlijk voor het thuispubliek even de turbo erop gooien. Even de turbo erop. Nou, Hon krijgt de vlaggen, we zeggen nou dat de vlaggen de wol uit is, maar nou Hon krijgt de vlaggen natuurlijk nog wel steeds voor de individuele valse start. Wij weten nog steeds net wie dat is. Ja, hè, want die vlaggen die is op een gegeven moment van het startskip die naar beneden hellen, maar dat dus had iedereen het kruisrak voltooid het eerste kruisrak. Ja. Dus het betekent net dat er niemand meer te betiert is geweest. Alleen dat die mogelijkheid om weer om te gaan om die valse start te herstellen, die heeft alleen maar in het eerste kruisrak. Zo gauw is het om bovenboei best gong, dan kerst net meer, dan is de startlinie die schut. Dus dan als dan te betiert wie is, dan kerst net weer om. En dan is het voor u straks, en ik denk ik voor de game zelf, want die gaat zelf ook net terug aan, is het straks even nieuwsgierig bij de toeters van de finish om te zien wie er uit uittoeterd wordt. En dan, ja, als je dan een beetje voor die maaidugen, dan is dat wel een enorme teleurstelling. Dat is een zure pil om te slikken. Hè, zeker uit je wat van on herzielt. Ja, je wil natuurlijk sowieso net. Als je zijn eerste dag is toch heeft vrij volle invloed op de rest van die kampioenschap vaak. Ja. Omdat het, ja, hè, als het nou fut bij de eerste 3 of jouw 4 is bewijzen van, dan heeft een hartstikke goed gevoel en dat jouwt die een stuk energie voor de rest van de week. Kom je toch in een soort van winning mood. Precies, en als je nou fut geconfronteerd wordt met een te vroege start, ja, dan heeft dat euforische gevoel toch wat minder. Als je weer op de track en trace zie ik dat de Engelsman er eigenlijk steeds verder uit rent. Volgen terug de Lietse Lies, die ik een gotje maakt met de nummer 3. En dan moeten we toch even een Lietse correctie maken. Want hij is net zichtbaar op de track en trace, maar we zien je de Gerrit Iensen nog hoe stuur wordt. Dus de hielpers hebben wel degelijk impact. Want ze binnen de Gerrit Iensen zijn ze voorbij. Dus ze hebben de turbo wel voen al, Maat. Dan hebben ze toch de aansluiting voen. En hebben ze nou hun valse start de eerste te pakken. Hier hebben ze even in beeld. En we zeggen ik dat hun futte gijping zetten en natuurlijk een stuurboord
klappen. Piels de Engelsman al haast weer bij de gate is. Ja, dan liep het. Ja, dan wordt het straks ik natuurlijk dat we de voorlopers al in het kruisrak hebben. Het zal deze nog net gebeuren. En dat dan de rest nog, ik nog in het kruisrak zitten achter de achterste skippen. Want hij rent toch wel aardig eruit. Ja, en dat we een beetje naar de tiert scheuren, dan denk ik dat ze nog wel een complete route zielen. Ja, hier scheuren ze inderdaad. De Engelsman die vaart terug op de 2 gele puntjes zou. Dan met de tussen terug. Ja, dan hebben we een beetje de Lietse Lies daarachter in niemands land. En daarachter hebben we de treien. Dus de Lietse Lies die kennen lekker vrij zielen. Die hoe net vet te vrezen voor hun achtervolgers. En nou is het even zien welke tonnen ze pakken. Hier natuurlijk krijg dat ze de bakboton pakten, de Engelsman. Dat is toen hebben ze een lange klap de marine maken en daarna een lange klap richting de tonnen. Als we dan even sjuggen naar de SN, naar de Lonneke. Ja, die pakte krijg de orentonnen en die had het toch fjouw pakt. En het liep erop dat ze die kant weer op gaan, want ze zitten hier helemaal rugs in het Vaderwindsche rak varen. Het had natuurlijk ik net heel verkeerd voor ze uitpakt, kreeg die tonnen, want ja, ze hebben eigenlijk hun voorsprong alleen maar vergrutten. Dus weer sjuggen dat ze om de tonnen heen draaien. En dat ze hier inderdaad. En het liep het hier toch een stuk stiller als Bob in maar. Ja, en nou kan dat nou weer toch iemand steen zijn die nou net bij de grutskoot zit. Dus dat zoekt toch een adviseur waar ze kennen. Maar dat weten we net helemaal zeker. Ons moeten we het hem dadelijk even vrijen, want we hebben natuurlijk ook iemand op het wetter die straks even bij de Skippendel gaat. Ja, we zijn wel even uit wie deze mystery guest is. Als je weer de Lietse Lies. Die heeft de turen nog op bakboord. En nou is het even Shen als zij voor de stuurbotonnen kiezen of dat ze toch gijpen en achter de Engelsman aangaan. Zoals ik het je sjug liep het dat net zo. Nou ja, en dan zou het samen wijze kennen dat er toch aan die linkerkant van de baan wat meer winst zit. Nou, dat er net per se gunstiger is, maar dat er wel meer druk is. De Lietse Lies, ik een debutant. Vorig jaar nog in de A-klas met Tom Brundel. Ja, want wat dat betreft worden we dit hier in de C-klas wel trakteerd op topskippen. Even los van topbemanningen en topskippers, maar dit ben natuurlijk in potentie. Nou ja, er zit er gewoon oud kampioen bij. Ja, we gingen dat krijg ik al even hoor. En toen gingen we het even over de Lietse Lies. Toen zouden ze die varen al maar wat ballast. Ik meen inderdaad dat die maar in verband met de Siel-formule met ballast varen met. Ja, terwijl het is een van de Lietse skippen. Dus voor hun is het net helemaal ongunstig dat er een beetje meer wind bij komt. Ik denk dat die mannen daar net rauwer van binnen inderdaad. Je weer even van de achterkant sjuggen op de voordewiense skippen. Ja, nou is het net benijd maar de Lonneke hoe die uitkomen. Want ik denk
dat die Sammer is voor de Breibeek en de Dokkumer bij de gate arriveren kennen. Ja, op het droombeelden zien we trouwens dat de Breibeek zullen krijgen wel voorlangs gaan. Maar de Dokkumer, die heeft even voorbij schild maar een mooi strookje, maar meer wien dus om die rechterkant werd ze heen hebben gaan. Dan hebben ze toch, wat wij krijgen zouden, een beetje opkruisen in het voor de Wiense raak. En dat betekent toch dat je, als je de goede wienbaan hebt, dat ik voor de wien de scootjes in kan helpen. Dus je de Breibeek die zal voor de linkerboei kiezen. En wist je dat de Engelsman in het cruiseraak inmiddels alweer draait is, dus ze zijn minder 4 gong als de vorige keer. Zou dat dan niet komen omdat de nummer 2 door het tonnen kozen heeft? Dat zou samen kennen, wat? Want je met je concurrent net de 4 losletten. Er is een oud Chinees spreekwoord wat zei blijf altijd tussen de tegenstander en de boei. Nou ja, en daar liekt het wel wat op, dus want dat we schier op het trek en trace sjurren, dan die Lietse Lies daar nou, die liek je hem nou wat heren te hebben. En voor nou is dat mooi voor hun, maar het mooiste is als die hazen een beetje chin draait. Want dat betekent dat ze moeten nijenboer, dus dat ze hazen van bak met een stuurboord draaien. Dat ze hem dan weer rommer in krijgen. Maar ze maakt hier sowieso een bultmeters goed op de Engelsman. Ja, eigenlijk was het zo is, als ze straks bij de wal komen, dan was ze eigenlijk hem gewoon op een kop hebben dat de fok helemaal invalt. En dat ze dan de keuze maken om hoe start te gaan. Zodat ze dan, wanneer ze weer een stuurboord draaien, dat ze dan een mooie hege klap hebben. Ja. En inderdaad, hoe het je zeggen, de Engelsman die gaat nou tussen het veld terug het veld heen. En ik daar heeft last van je. En ik daar heeft last van. Die voordewiese skippen die verstoren ik. Sjug hem hier boven in beeld. Dan gaat er krek onder de laatste voordewiese skippendel. En dan heb je toch wel iedere keer dat er even dat je even weer oranje komt, dat er even de wind uit de zeilen is. Omdat je die voor de wiense skippen hoe je heen gaan. Maar er zit strijd in, man. En dat, nou ja. Van tevoren wie natuurlijk een beetje de tendens van die Engelsman die doet het wel even. Nee, ze proberen hem toch wel gewoon het moeilijk te maken. En dat moet ik. De Lietse Lies die is nou draadje op het trekken trace. Dus dan ben ik heel benieuwd hoe die azen bij me kan komen en wat er dan gebeurt. Je ziet het inderdaad. Rugsonder is de Lietse Lies. En daar krek links van komt de Engelsman. Nou liek het, de trek en trace liek het de Lietse Lies weer een beetje minder te krijgen als stuurboord. Ja, ja. En hier hebben we de orenskippen die bij de gate binnen. En dan zien we hier mooi dat die iets wel die kiest voor de linkertonnen. En de zwarte wief gaat om de rechtertonnen heen. En dan zullen we deze straks even in de gaten houden hoe die bij elkaar uitkomen. We schreeuwen hem even op deze twee. Want het is juist nou ook in het Vardewiense raak dat de skip, nou ja, de meeste die het zeil bakboord, maar we zien die achterste twee die varen op stuurboord. Nou ja, dat betekent dus eigenlijk dat er weer een vrij rug van achteren komt. Je wil dat ze best wel een beetje lissen letten bij de tonnen. Dat ze net strak om de tonnen heen draaien. Er kan ongeveer skippen tussen. De puntje van verbetering. Puntje van verbetering. Hier hebben we de takkomst. Maar wij hebben makkelijk praten, hè, natuurlijk. Wij hebben altijd makkelijk praten. Wij zitten mooi hier. Hier hebben we de takkomst. En dan zien we toch wel dat die iets dichter naar de tonnentag gaat. En dan heb je toch toch weer een voordeeltje op het skip wat voor je leidt. En volgens mij is de Engelsman daarboven in beeld, die ben ik weer ronddraait in stuurboord. En we zien je dat ze precies op de lijn van de Lietse Lies draait binnen. Dus wat dat betreft, het beetje eronder. Wat we krijgen ook zijn van deze positie is prima, want dat de Wien uit zin draait, dan heeft de Lietse Lies daar precies lieke volle lijst van, kan ze altijd nog een keer draaien. En dat hij alleen maar beter wordt, ja, dan varen ze samen aan de leelijn, toch? Hier zien we de top en 12 en de 3 haringen. Die
begin ik hartelijk om de benedenboei. Het is krek een zwanendans. Zo is het. Hoe deze skip hier amperen achter elkaar te geren om de tonnen heen gaan. Een soort van synchroon zwemmen. Maar goed, dit gaat wel betekenen dat we verhoringen gaan zien, waarschijnlijk. En dat is dus ook een teken dat de wedstrijdleiding de banen vrij goed in het lezen. Want er zit een soort in en dat maakt het ook leuk. Ja, want eigenlijk probeert de wedstrijdleiding natuurlijk de banen zijn te lezen dat het geen verschil maakt of je nou de linker of de rechterboei kiezen. Precies, nou ja, dat zullen we hier eigenlijk perfect gebeuren. We hebben in het eerste vader wie ze recognosceren dat haast iedereen op alleen op trein naar één boeitag ging. Nou ja, nou is het toch 50-50 denk ik. Ja, zoals wij het alweer wat zien inderdaad, dan gaat het nou wat om en om. Terwijl we hier de achterste sjuggen, die ben ik bijna bij de tonnen. En dan zullen we daar inderdaad, die hulpers die komen eraan, die hebben de aansluiting voelen. Ja, en dus je ook de orenhielpers, dus daar zal ik onderling wel wat rivaliteit wezen, want ja, je wilt toch, er was in ieder geval de nummer 1 van hielpen wezen. Dat liep het mij wel, zeker op het thuiswetter. Daar kerst het hele hier op teren. Ja, is dat zo'n grote strijd, Sjoerd, onderling? Ik weet er het fijne net van, maar ik kan het me wel voorstellen. Dat liep het mij ik. Je kent elkaar al jaar. Je ziet inderdaad de Engelsman en de Lietse Lies. En dan liep het dat de Engelsman zelfs er bovenuit knipt. Ja, zeker. En ik moet hem te zien, je maar de Lonneke en de Ebenhaezer, dat de Ebenhaezer die hebben de keuze maken om wat verder trot te zien als de Lonneke. Want de Ebenhaezer ging nog eens draaien om de tonnen. Maar de mannen van de Lonneke, die hem goed aan de loop, want ze binnen, ze snijden als een warm mes door de boete heen. Ja, we zeggen natuurlijk inderdaad, krijg dat ze bij de benedenboei de positie van de Ebenhaezer roer nam. En ja, dan is het straks wel weer even nieuwsgierig hoe we bij de bovenste ton uitkomen. Hier hebben we de Lietse Lies, momenteel op het tweede plak. We zien hier voorop zie ik iemand zitten die communiceert als het ware met de skipper om te zien, die zit wat meer in de vak. De skipper kan moeilijk de vak zien om te zien hoe heeg dat er varen kan. En dat jouwt die persoon duidelijk aan onder de skipper. Want wat gebeurt er maar, dat je te heeg varen? Ja, als je te heeg varen, dan verlies je eigenlijk wel een hele protte gang. En ja, dat kost je op een gegeven moment kost je dat ik weer hechten. Ja, en het is natuurlijk een concentratiesport. Dus om die focus erbij te houden, om elke meter te pakken, ja, dat is zeer belangrijk. Maar wel even los van de street die je maar de oren skippen is dat ik op die street onboord van de kop erbij houden en geen meter lezen laten. Ja, het is toch inderdaad, was de zoist een concentratiesport en een ervaringssport. Maar inderdaad, concentratie houden, even 2 uur vol de focus erop. Hier hebben we een situatie tussen de breibekken die zullen nog wel op bakboord van langs gaan. En dan is het even nieuwsgierig hoe de breibek naar de Ebenhaezer komt. Die krijgt nog wat verder troffen is op bakboord, dus nou hoe stuurboord komen ze die haast niet nog zien. Hier hebben we het inderdaad in beeld. De Engelsman en de Lietse Lies, hoe stuurboord, die lezen er wel een beetje bij wij. Hier hebben ze in beeld, de Engelsman. En nou heb ik mooi zien, nou zit er op het achterdek zitten ze te zien, hebben de leyline al te pakken en wanneer hebben we hoe staag. Hier hebben we de Lonneke, de Snitsers
Je ziet het inderdaad weer goed in beeld. De man links voorop. Ja, hier hebben we het hele veld even in beeld. Ja, en als je de Ebenhaar zie je helemaal rechts. In het midden de Breibeck en links de Lonneke. En dat is onthoud een leuke strijd tussen die truien. Ja, dat gaat wel om tredde plak. En ja, en waarom is dat belangrijk, Bart, de tredde plak? Nou, had je aan het einde van de rit op het tredde plak in het klassement staan, dan promoveer je naar de B-klasse. En dat is toch waar het hier om gaat, want dan kan je een beetje langer uitsliepen. Ja. En dat maakt het natuurlijk leuk, want waar bij de SKS eigenlijk alleen nog maar de kampioen wat het. Ja. Het hier nou ja, volle meerwaarde om voor te zielen. Even los van dat het natuurlijk mooi is om op het podium te komen. Dat is leuk mooi om, maar tweede is ook niet alles. Ze zeggen hier wel eens, de tweede is de eerste verliezer. En ze is maar krek. Heeft er ervaring mee? Of was het er net al het? Nee, dat is wel goed. Letter. Dat doen we letter even. Hier zien we de Engelsman die Fatou Bakboord op de ton aan. En dan zien we in de achtergrond zien we de Lietse Liesik draaien. Ja, en die twee skippen die we daar achter zien, dat zijn B-klasse skippen die al aan het inzillen binnen. Dus die mubben voor het gemak maar even negeren. Dit is een mooi shot van onze camerapositie wie dat even. Van nou het skip waar we op zitten. Hier zien we weer de droombeelden. Dan zien we dat er nog een beetje op de tunnel leidt en dat er wel wat speling heeft. Dus daarachter zien we de Lietse Lies hem iets meer opstekken. Die binnen ietsje letter draait. Of ietsje jedder, moet ik zeggen. En dan noteren we weer de Engelsman als 1 om de ton. Ja, en dat we nou die iets technisch zeggen dan, het is nou kwartier het zien, we binnen een hoek onderwijs. Dan zullen ze nog wel 1 keer naar beneden gaan en bij de volgende bovenboei voor de finish er wel inkomen. Nou is het je zo dat het natuurlijk net altijd een ademwinse finish hoeft te wijzen. Dat is weer inderdaad, omwille van het... van de tiert. Van de tiert. Kees, ik zou maar beneden finishen. Dus de Lietse Lies. Ik stand vast op het tweede plak. Ja, en dit ben wel van die momenten, dan is het wel lekker relaxed. Zeker voor de Engelsman en de Lietse Lies, die hoe ze eigenlijk net zo druk te maken over hun achtervolgers. Ja, ze moeten er wel een pasje, maar het is net vet een gevaar, dus dan kan ik heerlijk relaxed zitten te zielen. Ja, en dan is het, ik wil even genieten, liek het mij. Dan kerst dat wel oerend van. Zonder dat het een bult energie kost. Ja, dat is toch vaak zo. Als je een beetje achteraan leest en dan doet op een gegeven moment hey je nog wel en dan doet alles zeer. Dan zal het met deze wie nog wel wat mooi vallen. Maar als je dan vooraan leest, dan gaat het alle keer krijgen en wat makkelijker. Hier hebben we de Lietse Lies. Zeg hier dan nog even om de spreader heen en dan zei ik weer... Zien we dat de snitsers naar bakboord draaien. Dat ben de eerste. En als ik het zou zeggen, dan liep het mij dat Dokkum daar misschien nog wel verdeel kan. Ja, en dan is het alleen nog de vraag wat dit de Breibeck. De beelden kennen het een beetje vertekenen. Ze horen... ze zetten nou de draai in. Ze zetten nou de draai in. En dan proberen we er natuurlijk zo dicht mogelijk onder te draaien. Zodat ze
die voorganger een beetje vuile wien juist. En dat die zo vol mogelijk last van die had. En ik de documents die draaien. Scherp op de leelijn. Scherp op de leelijn. Of ze hebben het zien dat ze denken hij komt straks nog wat rommer. Nou ja, en dat is wat ik zo pas beneden uit je aan boord zitten en het kippen en het lekker, daar heeft er een goed gevoel bij. Dan dus dat ik makkelijker, nou, dan draait ik makkelijker scherp op een leelijn, want dan wist toch wel, ik hel hem toch wel. Hier is inderdaad. Ze stek een beetje heger dan de skip die erachter liggen. Maar ze liet je hem botten heljen. En dan... En we zien nou ook steeds meer bij de koppen van de skipper dat het opspattende wetter. Dus omdat er iemand ont opbouwen is, kom ik de golven opzetten. Ja, en daar ben deze skipper maar ik net voor bedoeld om op golven te varen. Dus dan moest direct bij dat inschatten van zijn leelijn goed om denken, dat is net te legen zitten, want het skip wordt door de golven nek opzij zetten. En dan noteren we hier Willem Kramer, die dan het derde platje pakt. Ja, keurig. Even chinnen, want hij neemt de hele wedstrijd al het initiatief, zet de onval in. Hij draait inderdaad iedere keer fut uit het veld en kiest voor de andere kant. En dat doe je eigenlijk alleen maar als je wel vertrouwen in het skip hebben. Heb ik een soort traind volgens mij in het voorseizoen. Een soort shield, alle wedstrijden mooi die. Ja, dus Biels weer zorgen dat de skip hem hier nog aan het opcruisen binnen de boventon. Als je rugs in beeld haast de Engelsman uit beeld verdwijnen. Die binnen alweer een heel eind op paad naar de onderste tonnen. Ik zit even aan boord bij de Lonneke. En dan hebben we hier de documers die op weg naar de onderste tonnen. En dat werd nou ook net, door de Engelsman ook al net, en trouwens in achtervolgens ook net, de wordt net gijpt. De wordt net meer gijpt inderdaad. Dus dan is de wind toch weer een beetje naar links takken. En dan hier weer krijg de man in beeld die tegelijk onder de onderste tonnen kwam. Die hier zo toch wat meters pakt op het zwarte wief. Ja, die moet ik nog een keer draaien. Dat kost ik nog een aantal meters. En dan ben je die de goeie eronder kozen. En ben die een beetje fut doen. Sherwood stiet hier ik hier voorop om de skipper wat te helpen. Ja, we stonden hier voor de wedstrijd helemaal niet nader te benoemen Koudem te praten. En die zei ja, voor Koudem is Hielper toch echt altijd een soort van thuiswedstrijd. Het is toch wat de achtertuin. En deze man die varen voor Koudem. Dus ik voor hun is de beetje een thuiswedstrijd. Wat verstolen van maat, je hebt natuurlijk met Lauwert eens goed zeggen, een Lauwert die. Ja. Dat je hem zelf de wedstrijd organiseren, viel dat ik echt als een extra motivatie of... Nou, dat viel natuurlijk wel een beetje als extra druk viel dat natuurlijk. Wij zelf varen eigenlijk alleen nog op een lemmer met lemmer ahoy en maar de SKS. En de rest van het hier dan trainen wij op een snitse maar. Dus ja, misschien viel dat wel een beetje meer als thuiswetter. Maar ja... Dat ken ik heel goed begrepen trouwens. Dat snap ik. Maar dat jou toch wel een beetje extra druk. En dan word je toch wel goed van. Omdat het bestuur
die zet er geen druk op. Maar ja, daar word ik graag goed voor van. En ja, dat zien wij natuurlijk nou op het beeld eigenlijk helemaal net. Maar ja, er zit waarschijnlijk ook nog wat publiek op de kant. Ja, nou is dat hier natuurlijk helemaal zo. Want ik denk dat de stad hier redelijk uitrint. Massaal om even te zien bij het Zielen. Ze hebben hier natuurlijk ook nog even een feestje gehad. Even de opening. Ja, dat is altijd berucht en beroemd hier, de feesten in Hilpen. Misschien hebben de Hilpers daar zelf ook wel even een beetje te vol in het glas gezien. Dat ze daarom wat achteraan lezen. Ik lip me er net door uit. Je ziet de vrije vogel. Maar er heeft er aan de top en 12. Maar Jan Overwiek. De loerder naar voren gebracht. Ja, we hebben van de morgen nog het in een nou ja, haast stille IJsselmar zitten te zien. Hebben we nou toch nou ja, echt fantastische omstandigheden voor een wedstrijd. Nou, als je daar in de achtergrond zien we nog 4 scootjes aankomen. En dan ja, is het toch even zien dat de onderste van die 4 de tonnen berennen kan. Dat is de Alef, denk ik, van debutant Harry Heidsma. Die hebben we natuurlijk ook even in de Scootsie podcast gehad. Zeker, ik een night team, maar een soort Nijmeesken. Die had het skip gekocht samen met Eddie Haven. En ze grapten al wat om een nice zeillogo erin te zetten. De HH, Heidsma en Haven. Maar ik weet net hoe verstandig dat is. Nee, nee, je moet een hoor ik net de gek aan steken natuurlijk. Tenzij de prestaties direct naar binnen. Dat is weer. Je ziet op de track and trace dat de Engelsman weer bijna bij de spread of bij de gate is. En dan is het even zien als ze daar finishen of dat we nog een keer omheen gaan. Ze zijn inmiddels wel weer om Gijp trouwens. De koprenners. Hier hebben we even het beeld van de alen. Ja, die lieken toch wel de tonnen te hel in. Maar daar rent nog wel even niet doorheen. Die had natuurlijk wel even een stukje meer gang. Ja, ik zie nou ook de Fox slaan. En dat is ik het regen had hij bij zijn tonnen. Je wordt vaak wat te gretig en dan begin je wat te betierd omheen te sturen. Maar je moet eigenlijk tot het wat spannend wordt tot het laatste moment de gang niet skip houden en dan moet je dus beslist net te heen sturen. Ja, want dan word je eigenlijk de tonnen helje met een opshitter. En dan moet je inderdaad zo lang mogelijk de gang houden, zodat je mooi gang het skip omheen sturen en dan eromheen kunnen draaien. Maar we zien dat ze de tonnen keurig helje en er ik omheen naar binnen. Misschien dat we even verder omkennen naar onze koplopers. Dat we even schenken. Hier hebben we ze. Dan kiezen ze weer voor de bakboordstonnen. En dan ja, lijkt het mij dat ze vrij zorgeloos richting een eerste plak zielen. Ja, wil je toch eens zeggen dat denk ik de Lietselies weer de split die maatje de overkant uit. We hebben Willem Posma.
het Woudwief. Ik een debutant. En ik een aaskip. En ik een aaskip. Ja, dat wie wel even. Ik ben natuurlijk juist hier nog even in de tent, hè. Op het startelan. En daar hebben we Willem Posma even naar voren te hellen. Want hij kreeg vanuit de provincie kreeg hij de waarderingsprijs. En kan je wel even vertellen, Sjoerd, weer voor? Zeker. Willem is te jaren als je vriendin Maaike opvolger van Frits Jansen in de organisatie van het jeugdzielen. En dat is een jaarlijks evenement wat georganiseerd wordt vanuit de Stichting voor de Nooiteam. En de SKS en de IFKS wat ik jaren is, maar om de jeugd te enthousiasmeren. Dus ze helpt in een weekend in, ik geloof in september, dat ze in Grauw maar scootjes en maar GWS kouwen en in zielen en al die leuke dingen van om bijna enthousiast te maken. Dus dat is natuurlijk super dat die mensen zich daarvoor inzetten willen. En hartstikke mooi dat ze daar vanuit de provincie een stukje waardering voor krijgen. Ja, dat is dat moet alleen maar gestimuleerd worden natuurlijk. Zei Jochen Justrik aan, had je skippers of bemanningsleden binnen en de band tussen de 8 en de 18 die kennen zich aanmelden voor het jeugdziel. Of bij sowieso, hè. Ik bedoel, als je helemaal van buiten het zielen komen, is het misschien juist wel mooi. Had je de kennis maar wel een mooitje om die er voorop te gaan. Dat dus is super weekend, bulte vrijwilligers, die het ook altijd hartstikke naar hun zin hebben. Ja, ik meende volgens mij dat ik juist die jaren dat ze wel meer dan 40 vrijwilligers hebben. Ja, bliksem. Dat is natuurlijk wel geweldig. Helaas zitten ze nou een beetje achteraan. Maar Juster heeft ze natuurlijk wel een mooie waardering kregen voor hun inzet. En de Engelsman is inmiddels weer omdraaid om toch op de Lietse te passen. Dus door hem net helemaal los te letten. En dat is in deze situatie ook begrijpelijk. Dat ze bloeien super tussen de tegenstander en de boei. En dan kan er eigenlijk nooit wat gebeuren. Ja, dat is inderdaad het meest veilig en verstandig. En dan liep het die toch wel onbedreigend naar een eerste platje te zien. Zouden we nou jaren laat de finish direct in. Dus ze zullen nog één keer naar boven te gaan en dan zullen ze daar finishen bij de bovenste ton. Ja, dat moeten we eens even zien of ze die finish helemaal bij de bovenboei hebben of dat raakt misschien wat kwarter maatje. Het kan natuurlijk ook nog dat ze heel mooi het rak de finish erin lezen. Ja. Ben ik benieuwd waar ze het finishskip verschijnt. Zullen we de alen en het woudwief. Dan zullen we de alen die het net helemaal het turen goed opstaan. Wat is dat precies, Sjoerd? Ik denk dat ze de knock of the peak, die moest voor de wien eigenlijk wat zakje letten. Want anders krijgt deze teren erin. Dan begint er wat te lopen. In de diagonaal van het zeil zat het jet. En als dan even de piek of de nokker 12 trijpaaltjes oud dus op een lier, dan stiet het er weer mooi bij. Ja. Hier hebben we de droombeeld. Vleen even hoe het veld heen. Hier hebben we de hielpers. Ja, en dan willen we natuurlijk aansnikken bij de man van de Engelsman en de Lietse Shen dat ze hoe die finish heen gaan. Ja, dat liep het mij dat monsieur zie je, maar het liep het toch wel dat ze een beetje dichterbij elkaar zitten. Ja, dus
keuze is toch wel verstandig geweest om uit te draaien en boven de Lietse Lies te bloemen. Ja, nou als je wel betrekt race dat de Lietse Lies denk ik nou sterk is. Je ziet nou weer de beide mannen die we krijg noteerd hebben. En dan zien we toch weer dat ze tegelijk onder beneden boei komen. Ze komen maar net van elkaar af, hè? Dat beschut misschien dat de iets wel onder wien wat hudder rent. En het zwarte wier voor de wien wat hudder rent. de Engelsman die is hartstikke liek, maar de Lietse Lies weer mooi eruit. Die is hier prachtig mooi in beeld. Je weet al dat ze toch vrij dicht bij de kant komen bij het publiek, dus dat is hartstikke mooi. Ja, want het is belooft je een prachtig mooi dag te worden. Dus uiteindelijk, ik zeg ze, iedereen komt naar hielpen. Want er staan nog een paar mooie wedstrijden te gebeuren. Zeker, en dat het, nou ja, dat die Wien echt zo begint te bouwen wat er voorspeld is, dan hebben we spektakel de rest van de dag. En dat is eigenlijk toch wel wat we zien willen, een beetje vuurwerk. Een beetje vuurwerk, ja, dat is hier in Hielpen, schiet dat wat een thema te wijzen, dat vuurwerk, maar ze moeten juist wat vuurwerk uitsteken bij de opening, maar in verband met de migrerende vleermuizen mocht dat net van de provincie. Nou, dus nou, dan moeten we het op het wetter maar, hè. Dan moeten we het jammer hebben. Ik denk dat het feest er net minder om is geweest. Maar toch. Nee, en het is hier altijd prachtig, hè. In Hielpen relatief Lietse haven. Maar dat luidt dan altijd helemaal vol met alle, nou ja, niet maar alle, maar een soort deelnemende scootjes. Ja, ik denk dat is vooral juist dat de C-klasse en de B-klasse hier liggen. En dat de A-klasse misschien nog grotendeels ik nog wel in Starem leidt. En dat die straks ervoor kiezen om hier naar te varen. Ik om een stukje ruimtegebrek. Terwijl we hier in de rib binnen. Je ziet we toch iemand op het achterdekje staan. Wel, Anne. Heb je dan misschien toch een adviseur voor? Ja. En als ik dit zo... Ja, we moeten ook net speculeren, hè, maar... Ik heb geen advertenties voor een schipper zoekt adviseur. Of adviseur zoekt schipper. Dat ken ik nog. Ja, ik heb een donkerbruin vermoeden wie deze mysterieuze man is. Misschien kunnen we straks eens even jaren, maar... Al even een klein close-upje. Om het even zeker te weten. Dus we daar zien dat de top en twel en de tak om stik om de tonnen gaan. Onder beneden boeien, die moeten dan ik nog één keer omheen. En dan finishen. We hebben nog net helemaal duidelijk waar de finish erin leidt. Ah, ik neem aan dat er gewoon bij de bovenboei leidt. Bij de bovenste boei inderdaad. Zo lijkt het wel. En dan is het straks natuurlijk nog even Sjen. Het waait wel aardig. En als we eens even sjurren naar track en trace, dan zien we dat de EMH Ezer van Willem Kramer helemaal de mar op is gaan. De Breiberg heeft wat een klap door de midden maken en de Lonneke is helemaal naar de waltuig gewoon weg. Ja, dan is het straks even Sjen hoe die inderdaad bij elkaar uitkomen. Ja, hier hebben we de koplopers weer in beeld. Wat denk je dat het is, Stuart? Ja, ik ken al wat zeggen, maar als ik dan net gelijk heb, dan... Nou, dan houden we het nog even spannend. Ja.
En dan is het ook wel, als keer altijd als deze man een adviseur is, wat Orne dan concludeert het dit voorseizoen, dat er, zoals ze zelf onjoeg in de podcast van, ik wil eerst weten wat ik mis en wat ik nodig heb, en dan kan ik daar onderhand ervan invragen om je daar maar te helpen. Dus dan is het ook wel een leuke vraag om eens even te jaren van hoe dat proces helemaal verroen is en wat er daarin beleefd heeft. Ja, misschien is het toch, was het ook Craig Zuiders, de adviseur zoekt schipper, had hij naar de podcast luisteren en denkt er... Deze man moet ik helpen. Ik zal hem eens even een extra peer egen gaan op het water. Ja, je hebben ze varen en de Lietse Lize loopt er een stukje onder en een stukje achter. De nummer 2. Dus het lijkt mij dat zij hier toch vrij gemakkelijk de oerwinning in pakken. Ja, en hebben het eigenlijk foutloos dierd. Hè? Vanaf het moment dat ze hier op de tonnen komen, hebben ze goed op het Lietse Lies past. Ze zijn iedere keer inderdaad keurig mooi draait en poppenskippel aan. We hebben natuurlijk nog altijd wel even een kleine slag om de arm qua vals startend skip. Ja, dat wie ik haast weer 14 maat, maar de heeft helemaal gelijk, want dat gaan we haast natuurlijk ook krijgen. Dat weten we nog steeds net waar dat is. Maar dat zou we straks jaren. Ze zijn nou de eerste boei in beeld. Varen. Dit is de spreader. En dan zou ze nog een stukje verder moeten. Ja, want we finishen tussen het skip dat weer onder in beeld en de boei, hè? Ja, dat is het finishskip. Het is een apart skip. Hier zien we jaren al luidje. Ze klappen al op het dek. Ja, super foutloze terecht overwinning. En dan hebben we het schot. En dan hebben zij de eerste overwinning te pakken. Ja, en dit is super voor het hele team. Dat, wat we ook al beneemt, had je zo'n favoriete rol toebedeeld krijgen. En, je moet je er net de volle van overloeken en gewoon lekker zielen. En dat is een foutloos ding, joh. Dan is dat toch wel extra knap inderdaad. Als je de man gauw naar voren daarin, die wil hem toch net helemaal bekend maatje. Alsof jij het er is, hè? Zo ligt het wel. Dan is het even een wachtje op de nummer 2. En dan lijkt het godje toch wel een beetje wegrutter. Dus je nou, ik op het trekken trace dat het zwarte wief ik ontsluiting het voen bij de Breibeck, de Lonneke en de Ebenhaezer. Nou ja, en voor deze mannen geldt hetzelfde. Hè. Ze hebben Super Sealed, vaak het initiatiefnaam. En eigenlijk ik constant het tweede plakje gaan en behouden. Je op de achtergrond het finishskip. En ik zij weer uitsketten, dus zij weer net te betierd. Gelukkig maar. En dan noteren we de Lietse Lies op nummer 2. Ja, ik voor deze ploeg een super begin. En dan gaan we nou eens even genieten van de strijd om het derde plak. Want die lijkt het nog wel spannend te worden. Als je dat Ebenhaezer bakboord voor de Breibeck Delgiet. En ik voor de Lonneke, denk ik. En dan zit alleen nog het zwarte wier nog een stukje heder.
Kunnen we daar straks even een beeld van krijgen. En de Ebenezer die kan net in ieder de finish oorrennen, dus die zal ik nog draaien moeten. Zal er waarschijnlijk voor zorgen dat er wel het bovenste skip is. Dan is het nog even een ouwatje. Ja, dan ben ik benieuwd hoe... Dus ik wel voor het Zwarte Wiefdel. Hier hebben we het even in beeld op de track and trace. Ja, zo liet je hier inderdaad ik voor het Zwarte Wiefdel te gaan. Dus ze even een stukje verder varen en dan zou ze zien wat nou het meest gunstig is, wat het dichtstbij is. Of dat nou het finishskip is of de tonnen. Nou, we kunnen denk ik wel concluderen dat de slag die het Zwarte Wief maken het wel beter het uitpakt dan de iets wel. Ja, die bent toch wel aardig in Roen op de nummers 3, 4 en 4. En misschien zit er nog wel wat voorzien. Dan zullen we hier even aan boord bij Willem Kramer. En nou ja, voor die man hield hetzelfde. Prachtig mooi shield, ik het initiatief na, onvalt en keurig derde plakje. Zij zal hier inderdaad als treden waarschijnlijk hoe de finish gaan. Wij kennen helaas onder die het net helemaal meer bij deze skippen bloeien. Want de B-klasse stiet ik alweer op het punt van beginnen. Die zal straks de startprocedure ingaan. Wij willen je helemaal vast bedanken voor het zien en wij zitten hier straks weer. En wij gaan nou eerst even terug naar de commercials. IFKS TV wordt mij mogelijk maken door hoofdsponsor Dauma Staal en Fischer Edelstaal. En door Talsma Shipyards, Stienstra en Van der Wal, Idema Kozijnen, Campernet, Multiship Holland en Hego Buiten. Persoonlijk contact staat bij ons voorop. Vrijblijvende offerten laten maken of zelf inspiratie opdoen in onze showroom. Alles op het gebied van kunststof onder één dak. Alles wordt vakkundig geplaatst door echte vakmensen. Dakkapellen, kantoorramen, boeidelen, ramen en kozijnen, dorpels, prachtige deuren en goed deurbeslag. Vensterbanken, schuifpuien, kortom, deze toppers leveren duurzame kunststof voor jou. Idema, duurzaamheid uit Roerij. www.idema.nl. Het Makkemerskoetsje snijdt door het water. KB Aluvrees snijdt net zo strak door aluminium. Wij maken bouwpakketten voor jachten en schepen. Puur vakmanschap tot op de millimeter nauwkeurig. Gemaakt in Makkum, gevreesd in Friesland. KB Aluvrees. Snij- en vreestechniek uit het noorden. Welkom bij Campernet in Drachten. We zijn dealer van Hymer, LMC, Carrado en Eriba. Altijd meer als 80 campers op Varrieën, zowel nij als jongbroekt. Campernet is echt specialist in onderhoud, reparaties en het inbouwen van accessoires. Team Campernet wist het alle IFKS-deelnemers een soort succes en willen. Alles Sjen? Kom naar Drachten. Slimme water- en funderingswerken. Daar ligt de kracht van Stienstra en Van der Wal. Met vakmanschap en toewijding bouwen we op en rond het water. Van steigers en damwanden, bruggen en tijdelijke voorzieningen. Wij houden van een uitdaging en denken in oplossingen. Dit heeft geleid tot onze eigen innovaties. Onder andere op het gebied van ankers, trillingsvrij aanbrengen van damwanden, funderingen en onderwaterverankering. Specialist in water- en funderingswerken. Vandaag en morgen. At Da Vinci, we believe a yacht should bring peace of mind. That's why we pay the closest attention to the details that matter the most to you. Like the details you can see, the smart design features,
and the choice of fabrics, materials, and colors you have made. But more importantly, we pay close attention to the details you can only feel. The way she handles both at high and low speeds, and the way she makes you feel when you're out on the water, having the time of your life. Da Vinci. Peace of mind. Een superjacht dat de wereld rondvaart begint niet op zee, maar hier in het hart van Friesland bij Talsma Shipyards bouwen we de basis met staal, toewijding en vakmanschap. Van luxe op de Middellandse Zee tot werkschepen die waken over ons water. Achter ieder schip staan mensen met Friese nuchterheid en een hart voor het vak. Talsma Shipyards. We are shipbuilders. Plannen om buiten in te richten? Kom naar Hego Buiten, de buiteninrichters. De mooiste materialen, het beste advies en de juiste vakman. Hego Buiten, de buiteninrichters in Hommets. Wij maken buiten mooi. Jouw bedrijf. Af van al het papierwerk, dubbele handelingen. Wij hebben de oplossing. Directe en snelle toegang tot je data. Minder ham, meer voordeel krijgen. Studio AI T. Multiship Holland in Harlingen is dé werf met de meest moderne voorzieningen in het noorden. Coating, stralen en refits. We hebben dé passende oplossing voor alles op het gebied van scheepsbouw, onderhoud en reparatie. Tot 100 ton zet onze kolomzwijnkraan het keer binnen enkele minuten op de wal. En daarna rijdt onze transportwagen met een handomdraai de juiste hal binnen. Kijk voor alle mogelijkheden op www.multishipholland.nl. IFKS TV wordt mij mogelijk maken door hoofdsponsor Dauma Staal en Fischer Edelstaal en door Talsma Shipyards, Stienstra en Van der Wal, Idema Kozijnen, Campernet, Multiship Holland en Hego Buiten. Mies krijgt de C-klasse finist op IJsselmar bij Hielpen. De Engelsman, Scootser de Engelsman, die had je woon in de C-klasse maar skipper, Anne Heerschop en bemanning. Die binnen dus als eerste over de finish gang. Je naast mij zit de voorzitter van de IFKS, Jaap Jelle Veenstra. Jaap Jelle, heeft de wat uitzoeken naar deze week? Enorm. En door is de kop weer eruit. Ik hoop de kop erbij, want we moeten nou alle keer de kop erbij. Hè. Want er wordt natuurlijk zield op het skerp van het sneden. Hè.
Het is vreselijk spannend. Ik in de zee, hij krijgt de zeesjoen. In de zee zitten een paar kampioen die heel graag naar de B willen. Zodat ze 2 jaar in de A zitten. Dat de competitie is op het scherpst, dus de kop erbij. Heel volle zin in. Ja, uitzend dus. Ik op het wetter geen net te volle risico's nemen. Is dat de boodschap? Ja, dat weer juist bij de opening mijn budskip. Samengevat in 3 sets. Zeilen zonder zwaailichten. Er gebeuren te volle ongelukken, te serieuze ongelukken. Natuurlijk, het is geen gevaarlijke sport, maar het is ook niet zonder risico's. En dat hebben we bij de SKS zien. We hebben het ook in onze eigen wedstrijden zien. Zo nou en dan gebeurt er wat van vinst. Het is een spultje, het is een serieus spultje. Het gaat ergens om. Maar jongens, doch het goed en doch het veilig. Van daar mijn oproep, ZZZ. Zeilen zonder zwaailichten. We willen geen ambulances op de dik. Hè. Doch het goed en doch het veilig. En dan is het uiteindelijk voor iedereen beter. Ja. Wees je nou het meest naar uit deze week? Toch de slotdag, doen knoping. Ongetwijfeld, iedereen maakt een lijstje van dat vind ik kanshebbers. En die zitten goed uit en die hebben het goed voor elkaar. Maar de praktijk moet het straks uitwijzen. Hoe gaat het met de wien? En hoe gaat het als ze alle bij de hoogste boei liggen in een groepje? Wie komt de krekje in de boei aan? Wie weet de vrije ruimte te zieken? Wie weet een godje te vinden? Hoe dat gaat, dat kunnen we niet voorspellen. Maar het wordt vreselijk spannend. En ik feliciteer u zelf natuurlijk, maar de primeur. Want nou is het echt serieus. Maar IFKS TV, mensen op de dik kennen het zien, mensen thuis kennen het zien, mensen over de grens kennen het zien. Bij de eerste reacties al vanuit het butelon binnen. Bij langwaardig weer de pilot, dat weer de generale repetities is maar. Maar nou is het ik voor het echi. Dus ik feliciteer u en ik wens je de ploeg heel veel succes. Maar het commentaar, de presentatie, de beelden, de regie. We hebben nou ons eigen televisiekanaal, dus ik zie er echt naar uit. Ja, dus de IFKS volg je vanuit de kant, vanuit het skip en op YouTube. En op YouTube, ja. Dus niemand kan het meer omgaan. Nee, hartstikke mooi. Tegen dank dat je er even weer is en een hele mooie weekend. Ja, dankjewel. Ik wens je iedereen heel veel succes. Jaap Jelle Veenstra weer dat, de voorzitter van de IFKS. En we beginnen nu de B-klasse, Joert. Ik hier op de IJsselmar. Het commentaar komt van Sjoerd Hofland en Mart Huisman. Waar valt Jim het meeste op, jongens? Nou, Maaike, dankjewel. Ja, waar valt dus het meest op, Sjoerd? We hebben hier even de startlijsten hebben hier voor u. En ja, waar valt hij het meest op? Nou, er is sowieso twee namen die de westenwind en de verwisseling die nou ja, dat ben namen die juist geregeld worden is in de A. Die hing je er eigenlijk altijd een beetje tussenin. Maar ja, dat ben ik denk dat man binnen die sowieso werkenbrand binnen om te promoveren richting de A. Ja, verder de Treij Dwarpen natuurlijk, de kampioen van vorig jaar van de C. Ja, en voor de rest, de Uten Thuis, de jonge Jan, het ben al wel... Ja, dat ik nog even zeggen naar de verwisseling met Bas Krom. Dat is natuurlijk degradant uit de A-klasse. Ja, dus ja, er zitten wel een aantal skippen in die zeker mooi kunnen doen om de eerste plakken. Wil ze weer zeggen dat we eigenlijk al midden in de startprocedure zitten. De 4 minuten is al geweest. Ik denk dat we nu nog ongeveer een minuut of 12 voor de start zitten. En dan, ja, dan ben je eigenlijk al druk bezig om positie te zieken. Zoals we hier vanuit, nou, dit is een mooi beeld vanuit de camera, vanuit het skip. En ja, misschien kunnen we straks even op de track and trace even zien hoe iedereen erbij leidt. Ja, de eerste bovenin, dat is de lege worm, denk ik, die is indraait naar Bakbota. De eenvoud die komt daaronder, dus die man die kiest bewust voor een start bovenin. Ja, dat zie je weer mooi links in beeld inderdaad. Dat is de eenvoud, die draait er onder de lege worm. Terwijl we hier nog weer skip van de C-klasse voorbij varen. Als je op het track and trace beelden dat de jonge Jan en de Hoop op Zee, die komen van boven het startskip richting de lijn. Ja, dus die proberen eigenlijk maar een hele hoop gang over de lijn te komen. Nou is het even zien, altijd natuurlijk wel een godsje komt, want er zijn natuurlijk wel een paar skippen
het gat dichtgooien richting de bovenste pin. Nou, hier is zo mooi hè, dat de skippen alweer beginnen in te draaien onder de skippen die boven hun liggen. En dan zou hier nog een 40 seconden tot aan de start wijzen. Ja, de I-vlag van de buitenomregel die is er weer uit. Op zich de Treijdwarpen die zit hier mooi en dan komt denk ik de dageraad van Rijn-Wieberleenstraat daar nog onder Blauwhuis in draaien. Maar de Treijdwarpen die heeft de beste positie. Die had ik weer mooi wat rond onder hem. Dus hij kan vallen om gang te maken en om de lijn vrij te varen. Dus we zien hier inderdaad op de track and trace. We zien nou eigenlijk alle keer op bakbord lezen. Ja, dus is de Treijdwarpen. En daar is het skat. Dus dat betekent dat de start vallen is. Ja, en volgens mij we hebben niks. Een schone lijn. Zodat in vaktermen zeggen. En dat is mooi. Dan ben je wel weer goed starten. Ja, dan hebben we denk ik alleen nog de Uit en Thuis en de Eelkje die net helemaal lekker fut ben kamer. Nou, wat in de Uitacademie zit. En ik de gast, de Rijn-Wieberleenstraat, die even moeite heeft om de onderste finishboei of onderste startboei voorbij te varen. Ja, want die mag je net eruit zien, hè? Nee, en het vervelende voor hem is, hij kan ik het staan, want daar zitten de Eelkje en de Uit en Thuis inderdaad. Dus nee, je moet de startboeien moet je net rijden. Ik heb hier zien we inderdaad mooi het beeld. En dan ligt het de eenvoud wel een beetje iets vrolijker te lezen. Ik een mooie start maken. En hier natuurlijk hier bovenin helemaal de jonge Jan. Dan is het straks even zien wie hier het meeste gang kan rennen, want dat is natuurlijk heel belangrijk uit zo'n startwaai. Ja, het is van belang om zo gauw mogelijk in een positie te komen dat het vrij is om te draaien, want dan heeft de regie in handen. Dan kerst die eigen het plan dat het van tevoren betocht heeft, dat kerst dan ik uitvoeren. En er wordt eigenlijk net gevangen zitten bloeien. Dus ergens in een hoek is zullen we eigenlijk helemaal net hinnen willen. Maar wij soms wel hinnen moeten omdat overskippen daar beletten om te draaien, zeg maar. Maar inderdaad, als je de eenvoud die mooi uit de stad waar je komt. En ik net zien de skippen om hem heen. Ik krijg wat meer hicht erin again. Ja, en ik de skippen bovenin liet je een beetje meer hichter erin. Die jonge Jan. Ja, dat kennen we hier wel mooi zien onder eenvoud. Dat is het groene scootje rugs onder in beeld. Die is eigenlijk de enige van die drie skippen die om hem heen liggen. De enige die echt vrije wien heeft. Die oren twaar, zeker die achter hem zitten, die last van hem. En daardoor kan hij makkelijker hichter zielen als de oren. Als je nou de eerste Dirk al achterwaai draaien. Die had te volle last en die denkt ik moet je waai vrije wien. En die draait vet hoe stuurboord. Ja, en het lijkt toch een beetje dat dat de starter wat voor links in lag. Dus het is als een zaak dat voor de Treijdwarpen dat zij als een hoe stuurboord voor de skippendel kunnen varen, werd ze boven hun liggen. Nou, gebeurt dat net dan met Soerel achter Del. Ja, of ze zielen terug tot het moment dat ze hem opdraaien kennen. Maar ja, dan varen we over de welbekende leelijn heen. Dan zie je dat in dit geval nog wel even durrie. Dan maak je een hoop meters. Nou, zat je meer zitten wij Sjoerd en ik zitten hier alweer. Wij werden boekt als voorprogramma. Maar ja. We zijn wat in de steek gelaten, hè, trouwens, collega's. Ja, dat is jammer. Maar dat is wel begrijpelijk. En ik put dat wij in een soort gelijke situatie zitten. Dan hier wij hoop dat zij het voor u opvangen. Hè. Dus we doen het met alle liefde. We doen het met liefde, inderdaad. Ja, normaal gesproken zouden hier nou Harmen in Sietse zitten. Ja, maar die her is een liedfeestje ook. Dus ik ben benieuwd hoe de man morgen er rond daar binnen. Ik denk dat we blij met de wijze dat we voor hun in het hokje zitten. Ja, nou ja, laten we het erg maar behouden. Nee, dat is bezig nog. Ik heb vanuit deze positie willen we natuurlijk al die man van het scootje van Heerenveen feliciteren. Maar de overwinning bij de SKS.
voor jou een keer een eerste plakje. Dus wat Dik mij verdiend. betreft terechte kampioen. Zeker, zeer zeker. Ja, zo, hier loopt het field helemaal uit elkaar. Ja, en had ik een beetje naar de track-and-trace beelden, hè, dit is wel even mooi, dit combi-beeld wat we nou hebben, dan zien we toch dat de strijdwarpen, die kennen Hazen wel vrij draaien. En de Wien is echt vrij naar links daar draait. Dus die slaan futtendaleks een beste slag hier. Hè, ze gaan nou door de Wien. Dan is het alleen nog de westenwind. Die daar nou ja, die gaat er achter del. vlakbij zit. Dus een 10 voor uitvoering hoe de strijdwarpen dit je doet. Een mooie, eigenlijk een fantastische start. En naar links daar, Oudwingen dat zo start kennen. En staan naar het eerste plaktassielen zat er nou liggen. Als je je net helemaal duidelijk in beeld bij de live beeld. Op de track and trace hebben we het wel mooi zien. En ja, als je hier hebben ze. Dit is trouwens de eenvoud die met ik al achter in del daar. Ja, nou zit ik wel even mooi om te zien dat de jonge Jan, die dus haast helemaal als bovenste skip starten is. Hier hebben we de strijdwarpen. En die inderdaad zal, als het ook correct als zou, shoot liet die stuurboord een hele mooie slag te maken zien. Ja, ja zeker. Hier hebben we nog een skip van de C-klasse ertussen terug. Ja, toch dat het helemaal de bedoeling is, maar... Ja, had er maar net in lijst van het, dat is vervelend wezen. Dat ligt het mooi te vallen. Draai het warp in ieder geval net. Ik denk dat je toch wel heel mooi heeg in het veld te lezen. Ja, de westenwind zit nou ja, haast op dezelfde lijn, een beetje heger. En dan is het eens kijken wat de jonge Jan dwang gaat. Hoe ver had hij nog trossielen, want ze zitten wel wat onder de leelijn. Maar we zien nou bijvoorbeeld ook de eenvoud die dus ook vrij heeg zit in de start. Die loopt toch, die ben ik vrij via trossiel naar links daar. En die zitten wel krijgt wat onder dit groepje van de Trijdwarp en de westenwind. Maar ik denk er wel op dat de linkerkant u betelt. Hier hebben we het mooi in beeld. Eigenlijk varen alle skippen nou oer stuurboord. En er is alleen de jonge Jan die de klap wat verder en die draait nou. Of lieken te draaien. Ja. De track and trace. Nou en dan is het Azen wel even mooi om te zien hoe dat uitkomt met deze draaien. Want die zitten nog wel aardig dicht bij elkaar in de buurt. En dan ja, zitten daar toch ik wel een paar skippen bij die we krijgen even benomen hebben. Die nooit een fut hun... Hun favoriete rolbaar. Ja, ja. Dus dat is ik wel mooi, daar moeten we ze ook maar even voor bedanken. Want dan denkt iedereen ook van wij die commentatoren toe, daar klopt helemaal niks van. Het zitten daar voor prutsers. Maar het liep nog goed again. En natuurlijk straks de skippen die we hier in beeld zien, die vaar ik terug tot aan de leelijn. En die zullen dan naar bakboord draaien. Ja, als je betrekken trace dat de U1000 en de skekel die haast helemaal als onderste zitten aan de rechterkant van het veld, die draaien nou. En dan is het even zien hoe die straks uitkomen bij de stuurboordskip. Ah, de gaten ben vrij grut, hè? Die liet je vrij grut te wijzen inderdaad, hoe ze nou uitkomen. Hier hebben we de Trijdwarpen in beeld. Mooi boven het veld. En dan daarachter liggen dan nog de jonge Jan en de westenwind. Die liggen een beetje heger. En dan is het ja, 10 keer even zien hoe die trein maar elkaar uitkomen inderdaad. Dus we de eeltje ik naar bakboord draaien. De Utertus die het als eerste de call maken om naar bakboord te draaien. Dan is het even zien altijd
waarschijnlijk net einde wedstrijd werd er weer, want we zorgen dat de skippen erachter nog een stukje verder trok in. Dus die lieken dat die derde leyline al hier. Ja, nou, had ik de trekker trace zou wat shirt, dan spant het er nog wat om. En het nadeel wat u thuis hebt is dat als er nog skippen binnen die de wol hoe stuurboordverdeel kennen, dan dat die boven hem draaien en dan keert het ik nog heel lastig krijgen straks bij de tonnen. Dan heeft er nog wel even een putje. Denk ik dat alles wat we nou shirten er nog wel achter deel giet. Hier zien we de eerste skip met hoe stuurboord de tussentrok in. Die met even een gotje ziekje. Dus hij moet er rond in Jan voor de bakboord skippen. En wel Linne gaan ze de drie gebroeders. Die zullen nou komen. Die Soewol is die spelen denk ik op safe. Net een volle risico. Ja, dus dan kunnen we wel zeggen dat de skip die al op bakboord lezen dat uit en thuis straks als eerste daar zal wijzen. Ja, hè, die situatie die we krijgen schetsen. Als dit zo Hier just hebben we de ton in beeld, inderdaad. Dan wordt het nog wel een hele tour om daar bij te komen. En als ik nou op een thuis zit, maar dan hier ik toch zo gauw mogelijk, op het moment dat het een beetje in de gaten krijgt van Git net heli, dan kan je maar beter nou beziekje om een klap kom heen te maken. Want op het moment dat het bij zo'n tonnen omkomt, ja, dan is het nog drokker en dan is er nog meer skippen op bakboord. En als het dan net hel is en de kist die ton net beginnen, ja dan... dan best die positie kwijt. En dan binnen het jure meters die is het vet jammer. Even aan boord bij de trein dwarpen. Ja, die zal nou een stuurboord. Hier komen ze. Ja, en dan. Ik ben niet hoe vier dat ze er verdeel gaan. Dan denk je ze daar wel Die verdeeld draaien in nou. en dan draaien ze hem. Was het ook rekkelsiders, dan draaien ze hem vlak boven de uit en thuis. Ja, dan krijg je die nog een paar moeilijke meters naar de tonnen te halen. Ja, en er komen er nog twee. Benijd hoe die uitkomen. De westenwind die gaat er achter deel. Als je in beeld komen inderdaad, de westenwind, die Alleen redt het nog net al. Even wachtje op een jonge Jan. Dan hebben we de eenvoud ik, de westenwind die draait ik. Die jonge Jan die zit er nog wel een stukje achter. Dus die heeft iets meer mogelijkheid om een kick gat te vinden om tussendoor draaien. En als je weer die skip daar helemaal links in beeld, maar dan heeft hij toch wel aardig meters te volle zield. Zullen we die jonge Jan komen en die draaien eronder. Dat is vrij fanatiek. Ja, als we hier inderdaad de beelden vanuit de drone sjuggen, dan liggen ze zeker wel onder de tonnen. En in verstoorde wien, zeg maar. Dan. Wat ik zo pas zei, hoe dichter ze op die tonnen komen, hoe minder opties had er binnen om een klap heen te maken. Ja, dan noteren we weer de trein dwarpen als nummer 1 op de bovenboei. Ja, de kampioen van hier van de C-klasse, die lukt ik voor de B even zien dat we de rekening mee houden met de. Thuis van Luc Elsink gaat op tweede plak. En de westenwind van Daan van der Meer op derde plak. De westenwind, de oude opshitter. De oude opzitter. Het skip waar ik nog een paar hier op zield heb. Oké. Maar Willem Zware in... Mooi Willem Zware inderdaad. Moesten de BWSL weer begonnen in de C-klasse. En hebben we uiteindelijk... Sorry dat ik die even onderbrek, maar trouwens. Maar we zien je dat de jonge Jan in de gaten heeft gekregen dat ze net redding in. Maar dit bent jure meters, hè? Ja, want nou is het inderdaad met je weer positieziekje. Nou ja, en deze manoeuvres nemen vrij volle rond in beslag. En dus just het nou wel gebeuren, dan komt er weer een skip op bakboord onder wie on. En zij ben voor de wie een skip op stuurboord.
Dus op dit moment hebben ze geen rechten. Ze moeten dat skip beslist vrijvaren. En als ze dat skip hinderen en die protesteert, dan krijgen ze direct nog een strafrondje achteraan. Nou, lijkt het dat ze er wel voor deeld hebben. Dat het orenskip net goed uit te wijken. Maar dit zijn riskante manoeuvres. Ja, dan hinderen ze toch beter even een Godsik en een ziekje even achter een oorskipdeel. En de eenvoud die komt in, die redt het ik net op. Dus de mannen zijn alweer, kijk wat ik gretig. Ja, ik die met de krek als de jonge Jan. Deur onderdeel en dan zie je dat de gast maar ook onder het vallen is. Ik denk dat hij hetzelfde ging doen als de jonge Jan. En er zijn nog 2 kandidaten voor dezelfde manoeuvre. Want ik denk dat er nog 2 binnen die het net redden gaan. Die zullen weer krek boven de jonge Jan liggen. Die zullen ze inderdaad. Even net precies wie dat binnen, maar het is sowieso Gerrit de Vries weer, maar die draait. Ja. En daar heeft het, dat is de Eelkje, denk ik. Nee, die vallen ook al oud, dus die gaan, ik denk dat die gijping heeft. Zo gebeurt er toch een soort, Matt, bij de eerste boei. Ja, er zijn toch een aantal verkeerde inschattingen maken inderdaad. En was toch zojuist, we zullen nou hier op een echte groen, we de jonge Jan naar de tonnen te draaien. Het lijkt erop dat hij wel aardig uitkwam, maar ja, hij draait hem eronder en dan kunnen de tonnen net weer in. En dat, ja, dan moet je toch een manoeuvre maken die je liever net wil maken. En dat is helemaal van de Wienau, Oerstag en dan opnieuw de tonronden. Niels weer zeggen dat de lege woorden om de tonnen gaat. En dan, ja, dan hebben we een top 3 maar op nummer 1 de Treije Dwarpen, tweede uit en Thuis en Treije de Westerwind. Ja, die ik voor de Wien alweer wat dezelfde koers lieken te zielen. De eerste heb je al wel, de Westerwind die is wel weggeven, nevens de rest. Pardon, de Treije Dwarpen. De Eelkje nog, de eenvoud. Eenvoud die kom ik onder de tonnen langs. Die moest ik, terwijl die uit de start liep, die wel een mooi futter wezen. Ja, zeker. En dat is altijd het lastige om die bovenboeien. Je wil het zak raar en ja, soms moest gewoon even beliezen aan en die verliezen hebben en dan maar even 2 treiskippen voorgaan litten. Ja, nou kost het je... Nou kost het krijg wat te vol eigenlijk voor de mooi. Wel wat meer. Het scootje van de Galamadam. Treije Dwarpen die kiest bewust een wat legere koers als de verwisseling en de hoop op zegen. Is dat denk ik. En de Drie Gebroeders die... nou, Drie Gebroeders zitten wat op dezelfde lijn, maar die horen 2 jongens die gaan wat verder naar links staan. Eenvoud de laatste die we opschreeuwen dit cruisrak. Ja, dat is dan toch wel spietig naar zo'n mooie start. Ja, dan dat is net lekker aan boord dat dit even gebeurt. Nee, en dan zal het voor dit. Ja, misschien is dat wel mooi, Mart, om eens even te zien hoe dat nou precies al hier ging in die stad. En dan kunnen we eens even waarom de skip die nou als beste boven komt, waar die nou precies waar komt. Nou, hier zien we de start.
Ja, dan zien we toch wel de trein dwarpen, die loopt vrij onderin. Ja, we hebben de eenvoud die zit wat in het midden en de uit de thuis die shirk even net. Die zit. Oh, die zit hieronder. Die zit naast de Eelkje, dus die laat in de tweede lijn. Die laat in de tweede lijn, dus die hebben we op tiert dan plan B uit de kast hellen. En verdraai uw stuurboord, waarschijnlijk achter alles deel gaan en in de vrije wien ben je keurig naar voren tassielt. Ja, je ziet inderdaad achter de jonge Jan, je we de uit en thuis in beeld komen. Dit is nog de skekel, maar daarachter, daar laat daar zien we de uit en thuis, dus dat heeft die man gauw hersteld. Die heeft prima slag maken inderdaad. Vrije wind, overstuurboord en weg. Ja, dan zien we hier eigenlijk de skip voor de wind naar de onderste tonnen gaan. En ja, we zien zowel de turen hoe stuurboord als hoe bakboord. Ja, het veld verspreidt met wat beren de breedte. En dan zie je hier de wienbaan, de Wollenpietje, hoe er maar heen erin. En die probeer je toch te ziekjen en dan probeer je in het midden van zo'n wienbaan te bloemen. Zodat je het langste de wien hebt. En ja, wat inrennen op je voorganger. Het is ik vaak dat voor de wien het veld ik weer wat in koskoot. De wien komt van achter. En dan, ja, als er wat meer wien komt, dan heb je als achterste natuurlijk wat jerder de wien. Als de voorste. En ja, daardoor schoot het veld dan vaak ik wel wat meer in elkaar. Nou, het is juist nou ook wel dat de trein warm dat eigenlijk die positioneert hemzelf vrij goed, zit in het hart van het veld. Hij net echt lijst van overskip op de koers hoe ze nou varen. Alleen nog de Utentuus die kennen allemaal een iets scherpere koers, dus zeg maar iets meer wat een rommewindse koers in plaats van Vaderwien. Kan die er wat naar tak roepen? Ja, want als je wat meer rommewien hebt, dan heb je wat meer gang, hè? Ja, dat is een rommewiense koers is in potentie, een beetje een koers tussen rommewien en helewien is in potentie een koers waar het skip het huts rinnen kan. Dus wat dat betreft, die hoek die de Utentuus nou naar de boei varen moet, die is wat verdediger als de Treidwarpen. Alleen nog ja, de Treidwarpen die zit wel als ze naar de rug de boei wollen op goede plak. Dus ik denk dat de Utentuus haast de orenboei kiezen zal. Ja, we hebben natuurlijk gekregen omdat we vrij snel teruggaan naar de B-klasse. We hebben het net benoemd, maar we varen hier een gate onderin. En dat betekent dat straks de skippen, wanneer ze onderin binnen, zowel een linker of een rechterboei kunnen kiezen. En dan, ja, dan gaan ze die slag in. En dan is het dan bij Sjen best uitkomen. Ja, dus mooi dat de organisatie dat ze volhoudt met die baan. Want dat is ja, eigenlijk toch wel de mooiste baan om te zielen en ook op te Sjen. Ja, ik denk dat je daar toch wel de meeste wisseling krijgt inderdaad. Als je alle keer achter elkaar aan zielen om dezelfde tonnen heen, dan lukt het veld op een gegeven moment ik wil wat meer uit elkaar. Dat je ze alle keer voor de wien op een ton houden komen, want dan moet je alle keer op elkaar wachten. Ja, en dan zien we de westenwind helemaal rechts in beeld. Die met meer waarom gaat de stuurboord. En die liep je de fok aardig vol te hebben en ik vrij vier naar voren te varen. Dus dat soepeltje, dat zijn een strookje wien die ik voor hun daar weer een beetje van links in komt. Maar als de skip om hun heen is, dan is dat wat een privéstrookje. Misschien is het goed om even een liedje waaromblik te maken op het klasse of de uitslag van de C-klasse, want daar ben we bij de treden wat oudjekken. Ja, je hebt het even in beeld. Nou, dan zoals wij zien op de beelden, dan wie de Engelsman als eerste hoe de streep met Arne Heerskop. Tweede weer de Litse Lies met Jochem Tadema en op plak 3 de Ebenhezer met Willem Kramer. Maar het spektakel zit eigenlijk nog wat erachter, hè Bart? Het spektakel zit erachter inderdaad, want wij zeggen op dat moment zeggen wij de Breibek samen met de Lonnek en het Zwarte Wierve op de finish zou komen. Maar we zeggen dat de Breibek 8 is worden.
Dus die we zagen het al een beetje gebeuren toen wij ontdekt toen te zijn. En toen waarschijnlijk is het de krek wat te dicht onderdraait. En zij moesten nog een extra keer finishen van de umpire. Zij moesten nog een rondje maken. Ja, dus het zou samen kennen dat er nog protesten op volgen. Dus dit is wat een voorlopige uitslag. Ik ken nog van alles, maar... Je ziet het ruggenrijtje. En was het al zo is, dit is een voorlopige uitslag. We zien hier namelijk ik net een skip tussenuit vallen wezen wat een valse start maken het. Wat wel aanjoeg weer op het startskip. Ja, even goed om te zeggen dat dit eigenlijk onze eigen uitslag is. Dus zo hebben wij het geconcludeerd, maar dit komt net van... Nee, dit komt net van de IFK van zelf. de officiële kanaal. Van de wedstrijdleiding. Deze uitslag komt wel van de wedstrijdleiding, maar hij is wel voorlopig. Dus we houden even een slag om de jerk. Nou, Wiels weer rond binnen bij de B-klasse. Ja, en we toch... Sure, dat de westenwind nog steeds een stuurboord vaart. Dat witte skipje daar helemaal voor tussen alles in. En die leidt... misschien kunnen we even naar de droombeelden. Want dan kunnen we mooi even zien hoe dat bij die onderboei daar... de westenwind heeft toch een boord-aan-boord positie veroverd ten opzichte van de draaide warpen. Dus zij kan vrij naar de rug de boeit daar. Ja, dan noteerden we krijg dat de westenwind als nummer 3 om het tonnengang. Maar die heeft dus dan een plakje pakt. Die hebben echt even een privéstrookje hand en dat ik goed benut. Want de kerst die wie wil krijgen, maar dan moest direct krijg nog even de juiste dingen met hoor. Je ziet inderdaad, ze kiezen beide voor Noordertonnen. En dan liet je zich haast op hetzelfde moment om de tonnen heen te gaan. Ja, en dan zullen u thuis er net heel vier achter zitten. Maar we hebben weer een mooie split. Dus er gaat weer wat gebeuren. Sluiten u thuis al on achter de treidwarpen. Die kiezen voor de slag de Marin. En net richting de stad. Ja, en dat is vanuit de positie van de treidwarpenmachine. Die zitten eigenlijk wat in de lastigste positie nou. Want aan de ene kant willen ze de westenwind net loslaten. Dus als dat even dieren was, dan was het eigenlijk mooi de orenkant uit. Maar als dat dus, dan ligt de uit thuis wel los. Ja, ze zijn nou waarschijnlijk ik net de keuze nou eerst maatje, want het hele field komt er natuurlijk ook nog aan voor de win. Ja, zeker. Dus ze zullen toch wel wat op ziek wijzen naar vrij wien. En inderdaad, die skippen die voor de wien omkomen, daar heeft gewoon last van. Dus dat zal eerst even futnutten en dan... Nou hebben we natuurlijk, krijg de start hebben we weer omsjoen. Toen zeggen we dat de Utentuus de stuurboord klap helemaal aanmaken had. Dus misschien is ik wel gewoon de goede kant op, want hij start uit de tweede lijn, maar hij kwam wel als treden boven. Ja, dat is nog wel eens leuk en interessant om dat letter eens even een keer weer rond te zien op het track and trace. Dat hele eerste cruiserak. Hoe dat precies ging. Hoe zij zich toch weer naar voren skarreld heen en in een kwartskof geteerd. Ik denk dat dat even is iets om dat tussen zijn weer rond te zien. Ja, dat gaan we eens even een keer rustig op een gemakje op een bank uitpluizen. Hier hebben we de verwisseling. Dan zien we dat het skip erachter krek weer wat heger uitkomt. De hoop op zegen, maar Mark de Koe. Ja, dus kijk of van Jelle Los die kan daar weer wat heger uit te komen. Vaak moet je dan ietsje meer rond de Jan, dus als je achterst binnen dan heb ik iets meer rondom de tonnen wat beter aan te snijden. Ja, zeker. Dus daar terug kan je vaak wat heger uitkomen. Nou, dan zien we wel dat er weer iets minder moeilijker te staan dan krijgt. Zakt weer een beetje in inderdaad. En dat betekent, want als we daar de westenwind in de achterkant zitten, die lijkt toch wel onder een hoek. Dus dat betekent dat de drukverschillen, de windsterktes, behoorlijk verschillen in het veld. En dan kan er best wel eens even wat wisselingen ontstaan, Hazen. Dus we hebben de track and trace en dus we inderdaad... Dus de Utentuus en de treidwarpen die... een beetje een bochtje maken. Ja, de wind die ligt er
wat naar rust te draaien. Dus dan hebben ze hem nou even min. Het zit wel dat ze weer hoe start gaan, dat ze hem weer heel oppakken. Maar ja, echt is het zo dat, wat krijg ik al zo, de Utentuus, of de Strijdwapen, die zal toch wachten op de Utentuus. Die zal nooit jaren draaien en dan de Utentuus gaan litten. Nee, want dan liet je eigenlijk je concurrent verlenen. En dat, als je dan wel een slechte keuze maken hebt, dat doe je net. Je zal er altijd en alle tijden boven blijven. Dus weer zorgen dat de lege wadden om het tonnen draait. En daarachter de jonge Jan. Die kiest toch voor dezelfde tonnen. Noodgedwongen ik. Hij kan net meer voor de oren skippen del. Er komt er nog een, die zult er wel achter Delg in. De Eelkje die zit je net lekker voor de tonronding, want die zit er wat in een sandwich. Ja, die heeft nou de keuze maken om de bakbotonnen te pakken, maar ja, dan zit je onder de gaasmer. Ja, dus daar zil zo even wachten. Op de dageraad, moet ik zeggen. Dus weer Gerrit de Vries hier. Ja, en dan volgt er al Remy de Boer. En dan zitten we haast alweer weer in het kruisrak. Ja, hier zien we ze mooi in beeld. Ja, dus zie je dat de westenwind die pakken hem heel op daar. En even die skippen die daar onderin varen, hoe dezelfde koers, varen zij een gunstigere hoek naar de Winta. Dan liet je zij toch een mooie haal tot waan. Ik ben heel benieuwd hoe dat azen uitkomt, maar de noemenzien en treien van de benedenboei. Ik heb hier net helemaal in beeld staan. Nee, die liggen nog een stukje verder, dus ze binnen heel aan op hoor. De man van de Eelkje die liggen dan toch maar hun kop boven de gasten. Dus ze hebben, ondanks dat het even minder lieken hoe ze om die boei heen komen, hebben ze inderdaad langer nog wachten maar insturen. En dat toch een goede ronding hand. En dat hebben ze knap hersteld dan. Ja, dat hebben ze zeker knap ding, want normaal gesproken dan zou dus het redelijk fut wezen. Ja, en dan komt ze eronder en dan heeft Saffele lijst van die skippen die boven die liggen. Dan is het eigenlijk zien dat ze zo gauw mogelijk wel komt. Maar ze hebben dit knap. Dit weer een knappe ronding. We hebben het net zien, maar onder het gevolg van de actie kunnen we zien dat het een goede actie is geweest. De Vries die krijgt wat de volle lijst van die jonge Jan. Hier krijgen we de westenwind in beeld. Die zit nou in zijn lange stuurboord klap. Ja, en dan is het straks zien hoe die inderdaad uit gaat komen, maar de trein de warpen maar de Utentuus. Nou, het is wel even. Ik ben wel even benijd hoe het er liekt werd, die Utentuus en die en de trein waar we zitten. Hoe volle wien had ze daar en wat de koers is, want dat is wel even bepalend nou voor wat er gaat gebeuren met de westenwind. Hier is weer de Tour van Hilpen op de achtergrond. Seren krijg ik al mooi wat publiek op de dik zitten. Ja, het wordt lekker druk. En dat is Seren, ze pas ik even bij de skippen die finish binnen, maar ze al hier even een rondje bij het publiek langs. Ontvangt iedereen even een verdiend applaus. En ze zullen natuurlijk ook de nodige fans op de kant zitten. Hè? Zeker. Familie. We zien je toch dat de westenwind, wat een kruisende koers zult wezen met de strijdwapen. Ze liggen nog wat te vieren op elkaar om onder recht van te zitten wie te verdelen gaat, maar dat is wel even spannend straks. Om dat te zien. Als je dat drie gebroeders en de Galamadam nog wat verder zielt binnen. En ik die lees al hoe stuurboord. Hier hebben we zien het rijden. Nummers 1 en 3 bij de laatste tonronding.
Dus als je hoe dit straks uitkomt. Zullen Als je het publiek al even. hoe letter had het Wutterbedouw steeds droger worden. We reden hier van Mondenstad in. Toen zeg ik al dat er markt weer. Dus hier is van alles te beleven. Hier hebben we de trein het warpen. Ja, en daarachter zullen u thuis zitten en dan... Die... Weet ik net of die via de tros hield binnen of dat ze hem gewoon wat heger oppakken telkens. Verder hebben we hier boven in de markt om een slikje bol weer een beetje met wien te krijgen. En natuurlijk ook wel de golfkers die kapot slaan op de kop. Die wat de tektrolieken dat het er een beetje meer stiert, maar er is ik wel echt wel wat meer. De achtergrond de verwisseling nog, die, dus ze binnen net bij het einde van de wedstrijd weer te west, want de verwisseling vaart nog via de trog. Maar het lijkt het inderdaad toch dat die verwisseling die er helemaal onderin zit, dat er toch structureel minder wien stiert als aan deze kant van het schild. Dus wat dat betreft hebben de mannen van de westenwind... waarschijnlijk een goede keuze maken. Ja, ze gaan toch nog wel achter de Utentuus in de Trijdwarpendel. Zullen ze straks rustig in beeld komen. Je ziet toch al best wel een verschil in de Utentuus en de Trijdwarpen. Er zit wel een beetje hecht verschil in, Sjoerd. Het lijkt alsof elk vlaagje dat de Utentuus even een paar metertjes omheen goed maken ten opzichte van de Trijdwarpen. Baan in beeld. Dit is de zogeheten op- en delbaan. Dat een beetje in het midden zien we de start. Daar gaan we heen. Dan gaan we richting de eerste tonnen. Die moet je bakboord ronden. Dan pak je de spreader. En dan ga je naar beneden richting de stad. En dan deel is het wat ton boei treien en fjouwer. Eigenlijk zo'n je boei treien met de sissen. En dan moet je derde keuze maken, ga je linksom of ga je rechtsom. En dan, ja, dat is dan gewoon wat de beste koers is. Ja, ze staan hier op een tekening vrij 4 uur bekoor, hè, die treien of jou, maar die... Ja, die lezen we wel een stukje dichter bij elkaar, inderdaad. Waarom bij de strijd om de koppositie. Ja, de trend liep het hem wat voor te zetten. Dat, Ja, je ziet inderdaad de trein het warpen en daarachter de westenwind ik al, dus die had het net oprijden. Nee, en dan denk ik dat we hier naar de spreader zitten te zien. Ja, de eerste tonnen zijn nog wat heger liggen. Tenminste, dat hoop ik wel, dat ze voor de wedstrijd leuk wijzen. Want had de trein het warpen nou echt met kniepen om die bovenboei te hellen, dan... Kan de Utentuus wat meer gang rennen? Maar we weten net zeker of we hier nou naar de spreader zitten te zien of de echte bovenboei. Ik denk inderdaad dat we naar de spreader zitten te zien. Liek het mij, ons horen ze wel heel heeg aan. Precies. En dat is ook wel mooi dat op dit moment aan boord bij de trein warpen zullen de adviseur, maar de skipper hoe is van kerst op zijn haar, kennen we de boeisa berinnen of moeten we nog even een klapkamertje, wat denk je ervan? Ah, en dan naarmate als het dichterbij zijn tonnen komt, dan worden de skippers vaak wat grimietig en een beetje onrustig. Maar het is nou zaak voor de trein om zo lang mogelijk het schip op gang te houden. Dus vooral net de heeg te sturen eerst. Ekkel is dat wel een natuurlijke reactie, want er was naar die tonnen te sturen. Ja, het is inderdaad belangrijk om zo lang mogelijk de gang erin te houden. En ja, mooi het net helje, ja, dan is het alsnog even een klapkamertje en dan verlies je er maar in. En dat je nou te volle gang ik nog verliezen, dan kan de nummer 3 ik nog heel dichtbij komen, dat je daar mooi in de knoei komen. Schuppen ze. Ja, dat wordt nog wel... Nou, laten we ze even complimenteren met het feit dat ze
zeer scherp op een leenlijn ben eruit. Zij ben zeer scherp draait. Dat, inderdaad. Ja, dan liep het mij, als zij genoeg gang houden, dat ze er wel omheen kunnen druwen straks. Ja, want dat is ook het voordeel onder scootjes, hè, omdat het zulke zwieren skippen binnen behoudt het zijn snelheid langer. Dus de kerst vrij lang trop gliedje op die oude snelheid zonder dat het nieuwe snelheid maken door nieuwe wind natuurlijk. Nou, we zitten hier wel mooi om te zien. Hij vaart redelijk op de ton ouw en dan zat er straks op het laatst even een opschittermaatje. Ja, denk ik. Dus het vakje al naar binnen te komen. En dan is het even zaak dat ze de tonnen maar geen enkel deel van het skip rijtje. Dat liep het ja, dit is hartstikke net zo knap te gaan. Dus die zit er nou wel, die zat er nou wat overheen erin. Die helpt de wien wat uit de zeil bij. Ze moeten nou om de spreader. De wien die komt je wat heel van voren. Met toch de utentuus nou hoe de treidwarpen heen zou rennen. En dan is het zaak voor de treidwarpen of ze bloeden dezelfde koers, maar ik denk dat ze de fut gelijk grijpen zullen. En eigenlijk hadden we een beetje kritisch, voor mij af en toe ook best wel een beetje kritisch wijzen. Wat we aan de Heerskop in die eerste race eigenlijk perfect zeggen van, is dat hij soms de leelijn wat oefzielden, maar zijn achtervolgers die volgden hem toch wel. En de treidwarpen is nou jeder draait, wol scherp op de leelijn, maar daardoor hebben ze wel de dus het kansje doen om krijg dat via de trot te zielen. En eigenlijk als ze zelf 20 meter langer geen trot zielt te stuurboord, hier dit net gebeurd. Nee, daar heeft een heel goed punt, Sjoerd. Dus het is op zich hartstikke logisch en goed dat ze strak op een leelijn draaien. Maar nevens die achterbluwers hier ze beter even dat slagje stuurboord langer moet je kennen, dan de tonnen maar wat te zielen. Maar dan haast in ieder geval die concurrenten of collega's onder controle. Nou, dat we dan hier even sjuggen naar de westenwind die ik om de tonnen is gang. Dan zien we eigenlijk geen verplaatsingen in de top 3. En zoals we hier de 3 gebroeders aan zeggen komen met de verwisseling, dan eigenlijk helemaal niet in de top 5. Die shubben ze. Het zal. Nee, wacht even. Dit is de Fria Fresena. Dit is de. Er is wel wat gebeurd. Ja. We hier links in beeld nog even de orenskippen staan. Hier hebben we de verwisseling. Die W5 en die bloedvief. En dan het de Fria Fresena het hem de tussenvaart. Die heeft goede zaken diert. Ja, dan hebben ze volgen door de 3 gebroeders van de Gediek. Dan die een paar platjes verlenen, want die luiden een krek bij de bovenste tonnen luiden niet op nummer 4. Hier zien we mooi in beeld op de track en trace dat de treidwarp met uit en thuis boord aan boord naar beneden gaan. Dus dat is straks wel even mooi om te zien hoe mooi dat ze naast elkaar lezen. Ja, we zien hier hoe stuurboord de Eelkje 12 komen. Ja, die heeft toch echt wel weer wat goed maken. Moet je er even rond de Jan aan de bakboord skippen. Want die seren we ze pas nog maar de gast maar in gevecht. En daar liep je nou al toch wel een eindje voor te zitten. Dus ondanks de middenstart varen die man ook weer een paar plakjes naar voren. Ja, dat is natuurlijk gewoon een mooi skip. Zeker. Ik een kampioen. Ja, dat is op zich ook wel de oud-skipper, de oud-kampioenskipper van de Eelkje 12. Die zit sinds dit hier aan boord bij de jonge Jan. Die we nou, dat is het bruine skip wat je haast om de tonnen heen komt. Dus, Jeroen de Vos, hè? Ja, Jeroen de Vos. Hij met knokkertjes in oude liefde. Nou, we gaan hem tot nu nog goed houden. Ja, laatst ik even in een interview ergens gehad. Hij zei, ja, ik heb 20 hier op dat skip zield, of misschien wel langer, maar
ik wil wel winnen. Dus Ja, dat is... de man bent altijd wel competitief natuurlijk. Dus, ja, bloedfanatiek. ze willen altijd winnen. Dat zie je toch altijd voor ieder plakje wat je pakken kennen, dat daar is strijd om. Als je weer dat uit en thuis toch een beetje meer gang hebt. Ja, liep je wat meer naar rug staat te vlenen, hè? Zeker de westenwind. Die is just bewust een legere koers van houden. Misschien dat het daar in de wimbaan zit. Hier die Gallemedam en daarachter de Eelkie 2. En krijg daarvoor nog de Frunskip, het Blauwhuis. Hier hebben we de Galemmedam. Ja, want we zien hier de Eelkie 2 en we zien daar rugs in beeld de groene kopje van de dageraad. Hij had dit al wel En ze hadden wat meters goed maken. aardig wat meters goed maken inderdaad. Hier komt de lege Walden nog aan. Ja, dan zien we krijg dat de dageraad ik al een rondje maatje moest, omdat er hem net berinnen koe. Hij liet het nou wel weer vrij scherp op de tonhout komen. Ja, zeker. Het is nou wel het voordeel dat ze de light nog hierboven, dus ze hebben een beetje minder fouten in, maar het houdt weer net door. Het houdt net door. Hier zien we de man de fakkeloert al naar voren te brengen. Dus ze zadel dat de fakker op stuur wordt in kan, dus zij zal net grijpen. En dat heeft de rest van het veld ik net ding. Behalve de westenwind daar, Ja, de westenwind die daar links in het midden. Die heeft blijkbaar wat zoen daar op links. Liet het meer wienwijzen of een gunstige hoek, maar die kiezen bewust voor de linkerkant van het Vaderwiense rak. Gerrit de Vries. Ja, en dan ben ik toch benieuwd hoe het nou komt met de dageraad. Daarachteraan komt inderdaad nog de eenvoud en daaronder in beeld met straks de dageraad nog in beeld komen. Daar zien we een green kopje. Daar komen ze. Ja, dan moet ze weer. En ze mooien net draaien. Want de eenvoud komt eraan op bakboord. Nou, dit is een aanjeg. Dit wordt weer heel moeilijk. Nee, dan ben ik bang dat ze hier op de tonnen duwen. Ja, dan liet je ze er hier wat aan te zitten. We kennen net helemaal zien, maar het heeft er alles schijn van. Ja, dit is wel vrij duidelijk. Dit, ja, de pijler is al druk bezig om hem achter het zwart te schoppen, zodat er net jekje in bloedt. Want anders hebben we straks geen bopperste tonnen meer. Ja, hij bloedt wel jekje. Dus wij sowieso wat een kruisraak azen. Vaart al een boordje in de taart, die zal hem straks even weer omslepen, maar ja, dat betekent wel dat zij op naar de tonnen ronden moeten. Ik was nou al op zoek. Ja, dat is net helemaal weer. Of hebben zij je natuurlijk ook dat ze een rondje draaien maar. Ja, dan moet je gewoon in de eerst mogelijke gelegenheid moest een strafrondje maken. Maar er hoeft net per se de ton op naar te ronden. En dat is 360 graden, hè? Ja, dus dat betekent ik dat er moest een overstartmaatje en een gijp. Dus dan moet je net denken van ik vaar naar uw bakboord, ik ga nu start en ik vaar uw stuurboord weer verder voor de wien. Dan moest echt die 360 graden voltooien. Dus dat net, dan krijg je er nog hier. Nou, die is juist... Ja, die is
zoals we weer zeggen dat het veld zich weer aardig verspreidt. Ja. Dus je wil de verwisseling grijpen. Draai het warp en thuis die zal daar onder het tuur van de eeuwtje lezen. Als je de fok al. Die blauwe toch dicht bij elkaar wie als de westenwind echt wel wat afstand neemt. Binnen ook weer omgeven naar bakboord daar. Ja, en wat we krijg ik al zeiden, die liet je wat meer heel wind te varen daar. Ja. Zo is er wat te 4 achter om er echt bij in de buurt te komen. Ja, dit gat is toch wel vrij groot. Maar zij horen elkaar wel aardig beetje. Ja, dus dit zal wel weer net zo leuk zijn als de thuis nou wel voor de oorkant kiest. En ik denk ook wel dat ze dat wangen. Ja, durven ze dat net dan moet zij Ja, straks al beginnen te remmen. Omdat ze er zo dicht op zitten, krijgen ze de volle lijst van... Hier hebben we de ton al in beeld. Het zit de linkerton of de rechterton wezen, excuus. En dan zou zij waarschijnlijk voor de stuurbotonnen kiezen. En dan krijgen we een mooie strijd, denk ik. Ja, zeker. En het is... de Utus die hebben we wel even neemt, maar... Toch zeggen, hij is toen in de C-klasse vrij gemakkelijk kampioen. Wok me nog wel heugen. Peri waarom. En ja, eigenlijk in de B woe het net echt. Ze ziet er telkens wel bij, maar echt voor het kampioenschap hebben ze volgens mij nog net echt mooi dient. Nou, je ziet het nog even weer om. En ja, hier is toch wel duidelijk te zien dat de dageraad op de tonnen zit. Ja, correct bieden ze eigenlijk al iets te betier draait, zodat ze hem helemaal niet helden. Ja, dat... ja, sneu. Dus even de Treidwarp, die kiest voor de linkerboei. Die is weer al in beeld inderdaad. Ja, de Utentus voor de andere kant. Als je de tonnen nou ik achter het skip waar ik kom. Dus dan, ja, dan kiezen beide noorden koers. Ik heb het ik mooi zien. Ze varen nou mooi bij elkaar waai. En Hekkelan behoorlijk gat richting de rest eigenlijk. Zij, ja, de westenwind is het een hele hoge koers van je in. Maar ja, het lijkt er net op dat die volle beter is geweest. Nee, dat het net volle oplevert. Misschien ben de man die erachter zit er wel een beetje dichterbij kwam. Ja, daar lijkt het al op, ja. Thuis is alweer weer onderuit. Dan kies ik toch voor een slag Trotfield hennen. Moet hij toch misschien toch leven de oren tonnen hè, maar dat ziet er net in omdat ze Saboord aan boord leiden. Ja, want dat lijkt er nou ook net echt op dat er heel heden zo stuur wordt. Hier zien we de westenwind aankomen. Die loopt nog redelijk in het midden van de gate. Dus hier zien we een guide maatje. Dus hij kies ik voor de bakbordstonnen. En dan noteren we die weer op nummer 3. Ja, want dat is het hek, hè. Het kampioenschap is nog lang. En als je maar zielen willen om een prijzen, dan kun je gewoon net hege uitslagen broeken. Maar dan is een derde plak op zich prima, hè. Ondanks natuurlijk, je wil elke dag winnen. Maar had je even zeggen naar het gruttere plaatsje en je zielen, natuurlijk wil je altijd kampioen worden, maar het is toch vaak zo dat, nou ja, die inderdaad, wat we zo pas ik al zijn, die promotie... is toch ook wel heel belangrijk. En als dan 12 of 3 wordt, je kampioen is natuurlijk het mooist, maar... Had jou... Zeker voor die man van de westenwind, hè, dat je uit de A komt, hè, dan wil je daar gewoon zo gauw mogelijk bewijzen. Ja, want vaak hoe langer het duurt, hoe moeilijker het wordt. Want nou ja, we krijgen natuurlijk ook naar de C-klasse jongen. En ja, dan hebben we toch ook wel een paar sterke skippen jongen. En als die volgend jaar ook erbij komt in de B, dan wordt dat ook weer een drege competitie.
links in beeld zien we de verwisseling en de 3 gebroeders. Ik ben daar om de tonnen gaan. En de Freya Frezenij is het de stuurboottonnen pakt. Ja, die hele overkant komen. Nou, die krek in het vorige cruise raak ik een mooie inhaalslag maken. Dus toen hebben we net helemaal zien welke tonnen ze toen pakt hebben. Maar ja. Skekel en de jonge Jan, die kies ik bijna een koers. En dan is het toch ik die jonge Jan die staren gewoon zien foutje bij de bovenste boei wat om het herstellen is. Als je erachter zien we weer treien skippen naast elkaar aankomen en dan ja, het eelkje weer de binnenste positie. Ja, die krijg ik al. Er zit er toch wel wat opsluiting tussen de Gallemedam en Blauwhuis. Hier stelt dan mutsen dan jij er een keuzemaatje voor wat ze willen. Ja, in dit geval, het is vrij lastig, hè, want dan moest heel betiert al eigenlijk zeggen van we gooien de remmer even op. Maar ja, dat is wat een onnatuurlijke houding. En op zich is het nou logisch dat Blauwhuis naar de orenboei gaat. Dus als de eelkje nou weer hetzelfde doet als ze pas, dan is het feitelijk net zo volle loos. Nee, we zeggen natuurlijk dat ze achter de dageraad zitten en dat ze er toen wel aardig nog knap bovenuit kwam. Ja, maar ze hebben dit knap dien, hè, want ze drukken nou de Gallemedam saboteert mogelijk naar de boeita. Dan heeft zij een minder ronding. Als je zelf gijpen zijn, gaan ze alsnog naar de orenboei. En naar de orenboeita heeft zij nou ook een gunstigere omloop als Blauwhuis. Dus dan zou ze daar wat bovenuit komen. Nou is de ronding van Blauwhuis ik net slecht, hè. Dit is, ze lezen nou al een mooie onderwijze koers. Scootvoering goed en op tiert. De eelkje die komt er nou omheen. Nu liet je krek een heel beetje hegen te komen, maar dat scheelt net alles. Hier de laatste die er nog aankomen, de eenvoud. Ja, we hebben de dageraad nog, hè. De dageraad hebben we nog net in beeld. Die zien straf het nog maar de bovenboei. Nou ja, dat kost gewoon nou ja, een overstag en een gijp, een minuut best samen kwijt. Ja, je schubbers in beeld komen. Ja. De ton is inmiddels los. Via Fresena, die zullen we daar boven de man van de Gastmer Delvaren op een onderwijze koers weg. Dat is ook wat jammer, want die ben net zichtbaar op de track and trace. De man vanuit en thuis. Ja, en ze varen bijna nog een stuurwoord. Dan wil ik het dat ze... Dit het wel goed uitpakt. Dat zij fut naar die boei, een lietstukje tros hield en daarna en ze fut het stuurwoord tik maken. Zo liep het wel. We zeggen ze krijgen even in beeld de treien dwarpen. Die luiden echt een stuk leger, maar waarschijnlijk hebben ze wel een hele hoop goed maken. Maar ik is een man, die is hier helemaal bovenin just. Die kan er nog meer profiteren van die wien die oprent. En volgens mij is dat de Via Fresena. Dus track and trace verhaalt Zuid wat oors, maar ik weet net helemaal of dat klopt. Dan liet je hem daar heel heeg te krijgen. Verwisseling door de wing gaan. Krijg op plak 5. In de achtergrond je wel een paar liet ze A skippen varen.
Ja, want dat is de volgende klasse, hè Bart? Ja, dat is de volgende klasse. Die krijgen we hier naai. Dat zijn de iets lietsere skippen. Daar kun je maar tot een bepaalde lengte. Zandje en een hele meter, meen ik. Of centimeter cheeren, maar dat wordt ook hè. Dat zullen we straks even nice, ja. Ja, we zullen hier de skippen mooi cruisen sjuggen. Hoe de hele breedte, net hoe de hele breedte van de hele maar, want de IJsselmaar is natuurlijk hartstikke groot. Maar hoe de hele breedte van de wedstrijd wetter. Ah, prachtig beeld is dit vanuit de drone. De juiste wienbaan, Jerik, hoe de maar heen erin. Hè? Ja, want deze man die weer midden in het beeld sjuggen, zeg maar, hoe stuurboord die op je zou komen, die zit er perfect even in het strookje. Dan is het haast de vraag hoe die uit en thuis in de strijdwapen daar weer bij komen. Sjuggen je dat de strijdwapen het draait, maar dat uit en thuis die draait hem ervoor. Ja, dus die hebben even de binnenbocht naam, die man. Die sjuggen ze. Dus het lijkt erop dat die de strijdwapen voorbij binnen. Het is hier wat vertekend, we zitten net heel goed, de strijdwapen leidt wat hoger, maar de uit en thuis leidt er wat meer voor. Ja, en nee. Zo hadden we dat eigenlijk de hele tijd. Als je telkens in elke vlaar snijden ze het skip mooi omheen. En pakken ze toch telkens weer per hectometers. Jeetje, wat beter in beeld vanuit de rib. We kunnen natuurlijk heel moeilijk inschatten hoe ze zitten ten opzichte van de boei. Maar... Het lijkt mij dat zij... dat ze hem helling gaan. Dat ze hem helling gaan. Dus lijkt het mij dat ze net draait werden. Of ze zeggen dat het strijdwarp ik nog een keer draaien moest. Ah, we shit je mooi hè. Als die vlaagjes komen en die jongens van de thuis die kan telkens even een meter omheen pakken. Ja, dan, maar dat zij omheen ging, krijgt de strijdwarp steeds meer last van hun vuile wien. Ja, dat ding zien het vorige cruise raak ik al hè. Ja, dus het is ondanks dat ze nou er wel wat onder liggen ze wel in een gunstigere positie. Ja, en dat is echt het, wat wij altijd voor waken moeten aan boord van de strijdwarp op dit moment, is dat die skipper die zit natuurlijk onder de lijkkant te sturen, dus aan de benedenkant, dus die shut de hele tijd naar die kont van die Utentus. En hij moet nou net zijn eigen sturen en geen onpasje op de Utentus. Hij moet gewoon zijn skip op de manier laten rennen hoe hij denkt dat er het huts rent. Maar het gevaar is altijd, omdat je in de buurt bent van oren, dat je je sturing en onpassen op je concurrenten. Omdat je denkt van, ik moet wel zijn hechten houden. Maar dat je dat durft, lever je jezelf er snel niet in. Dus het is heel belangrijk om vooral focus te bloeien op die eigen skip. En volgens mij zien we hier bij de Utentus al een knikkende schoort. Ja, we zagen een krek in dat vorige beeld natuurlijk ik al even de westenwind. Die is bij ons een stikje harder draait. En die ging hem daar heel heeg. Dus ja, ik denk dat ze jetzt in een wienskifting aanvaart binnen. En dat ze daar toch nou allemaal een mooie knik op de schoort richting de tonnen gaan. Ja, dat hier ze zelf ook net toch, denk ik, uit die stad waar dat ze nou samen misschien wel naar het eerste plaktas zielen. We moeten nog even afwachten hoe het komt met skip, wat we ze pas boven in het field to stuurboord varen zeren, hoe die uitkomt, maar daar hebben we nog even geen zicht op. Ze maken ook wat meer afstand tot het rijdenwarpen. Ja, dan wordt de score wat lastig gegooid en dan krijg je al wel een bult meer gang dat je een iets legere koers kan varen. Ja, en ik maar dat hele hege onderwijs door die golven, dan die golven die remmen met skip gewoon s'avonds verschrikkelijk gauw. En dat je krijgt wat leger sturen kennen, ja, dan rint dat skip gewoon vol en offelijke door die golven heen en dan haast die snelheid ook volle hegen.
als dit zo just, dan slaan ze Futtek al een mooi gatje naar de Drijdwarm. Ja. Ja, hier hebben we de ton in beeld. En, ze rennen inderdaad mooi op de ton aan. Die skippen die erachter, die ben alweer wat jaren door de wingang als dissen. Die had die winschrifting bij die Oorman schoen en die konden, ja, die hebben kwattere route. Kwattere huis staan, maar ja, hier zit al wel een bult mee gang in. Dan hebben we toch een nieuwe koploper. Een nieuwe koploper bij deze boei. Dan hebben we de uit en thuis, maar Luc Elzinga. De Utentus, uit Jensum. Dan hebben we hier de nummer 2. Als je koppositie verlen. We zitten er nog steeds goed bij. Nou ja, en ondanks dat je die koppositie verliezen, hè, deze man denk ik heus wel aan het gruttere plaatje. En uiteindelijk natuurlijk je wil altijd eerste worden, maar in het klassement scheelt het maar 1 puntje. En 6 keer 2 is ik er nog vaak. Om te promoveren. Precies. Of om kampioen te worden. 4 keer 2 wie net genoeg. Nee, het hangt er dan natuurlijk wel een beetje af wat de concurrentie doet, maar... En sowieso voor de man van de trein, waar ik bedoel, uit UTC wil je komen en je varen voor dadelijk samen, dan mag je sowieso tevreden wezen. Ja, als je de westenwind op trein en dan de vrije Versena op Fjouwer. Ja, wils we hier nog net de skipmaasje gekomen die op stuurboot aankomen. Nee, want dat kan best nog eens even interessant worden. Daar komen we nog een peer aan. We noteren in ieder geval de westenwind op nummer 3. En daar loopt er eigenlijk de hele wedstrijd al. En die is hier dik om de tonnen. Dus die blue op treien. En dan mag zij ja, daar ik content mee wezen, denk ik. Zeker. Zullen we de eerste stewardskip omkomen? Ja, daar hebben we de verwisseling. Daarachter, dit is de jonge Jan, denk ik. Inderdaad. Die zal achter de hoop op zee Delmutten. Draait de verwisseling, draait hem erin. Ja, en nou is het alleen nog voor de jonge Jan. Die zal, denk ik, wachten met op de 3 gebroeders. Die just hem hier, die komt er achterom. Maar de jonge Jan die moet pas draaien op het moment dat er niemand hindert. En stel hij het nou draait, dan hindert de 3 gebroeders. Dus daar zal er op wachten moeten. Ja, want dan draait er hem als het ware in zijn aanvaringsgebied. Ja. En ik lees het altijd zo uit, dan moest het krek zijn als achteruit inparkeren met de auto. Op het moment dat je achteruit begint te rijden, dan verliest je al die rechten op voorrang. Want dan ben je maar een speciale, bijzondere verrichting bezig. En op het moment dat je een skip door de wien gooit, dan dus even afstand van al die rechten. Wils de vrije Frezema op het 4e plakje om het ondergang. De weer samen met de Galemedam. Hier hebben we dan de nummer 4, de verwisseling. Ik constant. De hele wedstrijd op nummer 4.
Eerst even zien waar nou de 3 gebroeders blijven is. Die gaan krek van 4 naar 6. Nou lijkt het dat Mark de Koedrik tussen is kwam. Ja, die jonge Jan die luidt nog wat heren. Die kennen maar ze wat vallen laten. Dus die man die zit er nog net helemaal lekker in het ritme. Nee, zijn zakje een beetje trot veel in. Hier hebben ze plankje nummer 7. En noteren we op 8. Noteren we de jonge Jan. Ja, want waar is de skekelbleun van Jelle Los? Ja, die ziet daar krek op dat 8e plak. Die zit hierachter denk ik in, dat is het eerste green skip hier in het rijtje. Dus ja. Daar heb ik aardig terrein inleveren met. Hier hebben we de Gale Madame. En daarachter zal de eeltjes zitten. Hier zien we de orenskippen. De Gijp die invult bij de spreader. Die kiest een orenkoers. Dat is denk ik de hoop op zegen geweest, of die jonge Jan. Hier hebben we Jelle Los met de skekel. Hier is dan de skekel inderdaad. En dan ben ik een paar plakjes verlaan. Ja. Achter hebben we de man van Blauwhuis. Ja, Dennis Landman. Net met te herkennen een opvallende klein. Nee, daar hebben ze Auskiet vandaan. Vind ik net erg, moet ik eerlijk zeggen. Ik snap het wel, een beetje. Dit hier investeert in nieuwe tugage. En een nieuwe grutsel, een nieuwe fok van een niet nader te noemen firma uit Grauw. Ja, die man die zou hier eigenlijk voor mij zetten, maar die let het ik En al die weer. verstek let. Dan ging de Gerrit de Vries om de tonnen heen. En dan komt de lege wadden nog aan. En daarvoor zal de eenvoud waarschijnlijk nog, die zal er nog wel Die zal vertellen. ergens nog wel in beeld verschijnen. De ridder al. Komen. Maar ken die de voordeel? En kan zij vrij draaien zonder de lege wadden te hinderen? Eens even nou watje. Hij zet de draai in. Nog heel even weer omkennen naar dat vorige beeld. Ik kan dus even zien of dit ken of net. Je ze wel vrij laten te draaien. En hij, ja, ik ken die jip wat moeilijk zien. Ken ik wat vertekenen natuurlijk. Het hangt er kijk wat van hoe vier dat ze van de boeihouw zitten. Regeltechnisch, maar het is net of de umpire die luidt er wel achter, maar het is net of er geprotesteerd wordt. Ja, daar zien we een reden vlagen volgens mij. Bij de man van de lege woorden. Nou, Steven, eens keren wat doet de umpire? Ik zie op bij de umpire een reden vlagen heen gaan. Denk ik die omheen. Dus dan denk ik dat Remy de Boer te let het draait. En die straf, even zeker weten of het echt zo west is, maar dus zullen we dan maar een reden vlagen rennen. Ja. Dan is het even de vraag wat het de umpire beslist of wie echt al een reden vlagen het u deelt on Remy de Boer.
we zullen hem hier al een rondje maken. Nou, als die vlak krijgt, dan moest in de eerste mogelijkheid die het heeft, moest die straf ik nemen. Dat moest net te lang uitstellen. Hij scoort nog zo veel los dat er de spreader net meer heel goed, dus hij liet het je voet Ja, dat heeft helemaal gelijk, ja. het rondje te maken. Ja, dan komt er helemaal achteraan de dageraad nog. Nou ja, als het een beetje treft, dan krijgen ze Remy de Boer cadeau. Maar de eenvoud. Ja, hij er natuurlijk ook voor kunnen kiezen om achterdel te gaan. Dat is altijd de afweging, hè. En het is heel makkelijk om te denken van dat kan wel, maar... En dat zijn altijd dingen die beide mensen op oren skippen op een andere manier beleven. Ja, ja, dat is toch op het wetter soms wat oors als op de beelden. Ja. Hier zeggen we de utentures die ben correct gijpt en die kiezen we voor de bakboord stonden. En dan is de vraag de treidwapen erachter gewoon, ja, die liet je voor dezelfde moeite gaan. Ja, dan gaan we eigenlijk een beetje achter elkaar aan zitten. Ja, en ik denk dat we hazen ik wil een beetje richting een finish gaan. Ja, als we even naar de tiert sjuggen, dan lijkt het mij dat we straks gaan finishen bij de boventonnen. Ja, ik ben nog een uur en een kwartier aan het zielen. Dus dan rennen we daar wel een beetje naar taat, denk ik. Niet de trein warp momenteel heen. Die liep je al wat heger uit te komen uit om die boei. Ja, dan is het even wachten op de orenskip. Dus dan is er wel een vrij groot gat. Dus ze zouden beziekje kennen om misschien nog een aanvaltje erin te zetten. Want Nou ja, het een beetje had we de tendens een beetje, als we verwacht kennen dat de tendens die we krijgen zich voortzet, dat de Utrecht eigenlijk wel onder wie een beetje meer macht heeft, ja, dan moest dan kerst er eigenlijk alleen maar de onval is zetten er een oren koers te kiezen en net door achter ons ziel te bloeien, want ja, dan... Nee, dan hier zie je misschien beter de orentonnen ken ik kiezen. Zo krijgt. Misschien hebben ze wat tune, hè, wat wij van Ojer en de Chen kennen. Dat kan samen dat ze ergens een drukveldje lezen, een goed voordelig windveldje, dat ze teken van daar we eerst even heen varen op deze koers en dan geven we de roebak in. Dat is zeker weer. En wie als wij terugkrijgen dat de finish direct in light. Is het, ja, dan gaan ze op voor het laatste kruisrakje. Ja, maar dan heeft deze mannen toch echt wel een behoorlijk gat slaan naar de nummer 3. Want we zullen hiervoor gewoon helemaal de westenwind varen. Nou ja, die ben nog net helemaal bij de gate. Ja, dat is het helemaal witte skip, hè? Ja. Witte turen en een witte kleur. Dus je nou het pas gewoon met een verwisseling gijpen. Dus deze man in een likje wel naar de rugterboeit in. Nou, Steven Shen, kent je net helemaal Shen hoe die de nest lezen, maar de... Een verwisseling giet ik naar de orenboei. Die zetten de gijp in. De westenwind. De westenwind, pardon. Ja, dan varen ze toch alle keer achter elkaar aan. Ja, dus voor de westenwind zit er echt net zo volle meer in. Die eerste 2 die ben echt voorbij. Ja. Daar komen ze toch net meer bij. En deze 2 jongens, de Aage Bandstra, maar de Vria Fresena en Bas Krom, die hebben drogen nog aan elkaar. Dus ik denk dat de westenwind gewoon tevreden wezen met treden plakken en zonder al te veel rare slagen naar de finish te varen. De verwisseling je toch nog... Die probeert er toch nog binnen te komen, hè? Probeert er toch nog binnen te komen.
Tje, wat betrekken trace nou ook? Hij... Ja, waarschijnlijk hebben ze even overleg al van welke tonnen neemt Sto, welke tonnen neem ik. En dan, dan gaat de verwisseling gewoon erachteraan. Dan ben dit de eerste 2 man die voor de rode tonnen kiezen. Ja, die toch richting de slag richting de wal moet je willen. Dan ben de nummers 4 en 5. En dat is eigenlijk voor Arenbandstra alleen maar prettig dat de verwisseling achter hem opvaart. Want dat is voor hem de makkelijkste manier om te verdedigen. En eigenlijk omdat de westenwind de orenkant uit is gong, kan hij nou aanvallen en verdedigen tegelijk. Ja, dat is dan toch wel een lekkere positie. We hebben Mark de Koe, die kiest voor de bakbordstonnen, die volgt de man net. Daarachter komt de jonge Jan. Ja, die leidt wel, zat ik het sasje boord aan boord maar de 3 gebroeders. Dus die zullen ze rond de Jan met om eventueel de linkerboei te pakken. Maar we zullen de jonge Jan nou ook al grijpen. Dus die kiezen mooi voor de rechterboei. En daar mooi de 3 gebroeders voor de horenboei. Daarachteraan komen de Gale Madame en de Ilkje. En dan ben ik wel wat benijd hoe dat bij uw koprenners giet. Of de man van de trein het wapen nog wat uithelen kan in dit onderwijze rak. Want ze kennen natuurlijk wel tevreden wezen met wat de plaak, maar ze jou niks cadeau. En dan ben ik nog wel even benijd of de dageraad, de man van de Gasmer, de eenvoud nog voorbij kan binnen in dat stukje bij de eenvoud zien strafrondzet maken. We zien hier even de track en trace en dan zien we dat de trein het dwarp als eerste hoe stag ging en dat de uit en thuis eigenlijk gelijk volgt. Die passen goed op. Die passen goed op hem. Die zal hem ik net meer loslaten, want nou ja, zoals we krijgen al zeiden, laat de finish erin. Dus die zag gewoon binnen de tonnen en het schip bloeien. Ja, en we zien nou inderdaad dat de dageraad wel op een kont zit bij de eenvoud, maar binnen nog net voorbij. Hier hebben ze weer even in beeld. Hier komt de verwisseling komt in beeld. Hierboven of hieronder in beeld. Hier is alweer een stuurboord dat draait. Ja, en dat is eigenlijk wat we telkens wel zeggen, dat die strook wien die daar loopt, dat ze varen een aantal keer hebben we al gezien dat te hichten bij de Eelkje nou vaart, rugs in beeld, dat de man daar hoe start ging. En als dit zoals de hoek van de verwisseling nevens de wien en het schip wat er onderin loopt, ik denk dat dat jelle los is, dan is die hier toch wat gunstiger. Wat meer richting het midden van het veld. Dus die krijgt een paar graden beter. De boeironding van Gerrit de Vries is dit, denk ik. Ja, dat lijkt het mij ook. Ja, hier zien we de eenvoud en daar, die luidt op bakboord. En dan komt er een ander winstschip, krijg achter de stuurboord. Ja, dat is de Fria Fresena, denk ik. Die lijkt het ik wel wat hoger te lezen dan de rest van het veld. Hij houdt nou weer een beetje del. Moest misschien ik wel even wat opsturen om erachter del te kennen.
Dan gaan we aan zien hoe de westenwind die liep, die slag ik helemaal automatisch hetzelfde als, of nog verder als de Utentuus in de Trijdenwarpen. Deze man, Bas Kroom en Agen Bans, die toch die strook wat midden pakken, hoe dat als nu pakt. Hier linksonder in beeld zit een beetje tot de stand heen als je de... Dus denk ik de Trijdenwarpen, denk ja, ik. dat zal de Trijdenwarpen zijn en dan zal de Utentuus Utentuus ietsje heger liggen. Ja, dus je daar voorzichtig verschijnen. Krijg links in beeld. Ja, dan liet je die gewoon iedere keer erboven te bluwen. En als eerste straks door de finish te komen. Ja, dit is denk ik wel spelen, dat speelt tussen die twee. Alleen er, nou ja, de derde plak is nog net helemaal wist, denk ik. Nee, die Westerwind die is om de linkertonnegang. En die was saai, dus die maakt de slag helemaal lauw. Ja, en ik denk eigenlijk dat de Fria Fresena en de Gallemedam omdraait binnen hier in de track and trace gegevens. Ik denk dat die... Dat liep het mij ik inderdaad. Dat we corrigeren dat die Fria Fresena boven de verwisseling lag, dan kunnen we er voorzichtig voor wat vanuit gaan dat in dit geval de Gallemedam is. Nou, de Westerwind die zal nou helemaal terugvaren tot ze op de leelijn liggen. Want zoals we zeggen, de Utentuus en de Trijdenwarpen die helemaal nog lang net. Ja. Nou, en ik vind dat de jonge Jan die het dat op zich wel goed in, door Safje te varen. En als die koersen van de Trijdenwarpen en de Utentuusjes, nou, het is net een hoek van 90 graden tussen de Trijdenwarpen en de jonge Jan. Nee. Dus dat zo betekent dat de jonge Jan en Maas nog een beetje beter krijgt hoe stuur wordt. Dus daar kan die hem ook nog wel eens even mengen in, nou ja, sowieso plak 4 of 6, misschien 4. Ja, is nou wat chin draait en dat die man bij de Trijdenwarpen ook in de gaten. Ja, dan hebben we daar straks nog de spanning op de finish. Ja, nou ja, de Utentuus doet wat er de hele titel doet, dan zal er een beetje verder trof varen en of op lijn of kijk wat erboven draaien om de controle te houden. Zie je denk je eens al? Ja, en dan draaien ze weer mooi erboven. Ja, en eigenlijk als het echt controle houden is, dan moest ze draaien dat de Trijdenwarpen net zo volle lijst van die het. Want als ze het volle lijst van die krijgen, dan is ze zelf ook weer draaien en dan is ze werken. Dus eigenlijk was ze zaal opsluiten op een manier dat ze zelf denken van nou, we kunnen wel overleven. Ja, dan Jerk even de tactiekers, hè? Ja, het is saai, heel makkelijk, hè, als een assistisch gent. Dat is zeker weer. Ja, dan zou nou de Utentuus tot aan de leelijn varen en dan... Ja, maar misschien kennen we nog even, we hebben waarom nu track and trace gegevens. Kunnen we eens even zien hoe dat nou, hoe die street hem daar wat ontwikkelt tussen de Westenwind, de verwisseling, de jonge Jan. Weer bij de Utentuus. Die er toch wel mooi terug in, hè? Ja, die zal ik haast wel op de startlijn wijzen, of op de finishlijn wijzen. Scoort het nou een keer aanlutsen. Ja, dan zou dit voor hun een hele mooie eerste dag worden. Ja, zeker. Zeker hoe het al je broen in die stad. Deze man echt het maximale eruit hellen. En ook op een keurige manier hebben ze de Trijdenwarpen inhellen. Nou, net, ze hebben net heel erg gokt of zo op een vlaag of die wolf net misschien komen zo. Ze hebben gewoon hun kans gauwasje en die hebben ze grepen. Tot binnen bocht je er voorbij. We zien heel even de finishlijn in beeld.
Kijk, het is wat, daar heeft het zelf natuurlijk ook wat meemaken, Matt. Dat je de eerste dag van zijn kampioenschap Fut en Doi winning pakken. Wat doet dat met zijn ploeg? Ja, dat is natuurlijk een bevestiging van je eigen gevoel dan. Vaak heb je dan wel het gevoel dat het goed rent, maar altijd het dan gelijk goed komt zo'n eerste dag. Ja, dat jouwt extra motivatie voor de rest van het kampioenschap. Dan ga je er toch lekker in. En eindig je een beetje in de tweede helft van het veld. Ja, dan ga je toch twijfelen en dan ga je denken van wat is dat nou? Waarom wil het net? Waarom toen nou net? Ja, dan ga je aan jezelf twijfelen en dan ga je dingen ziekje en dan ga je misschien ook wat dingen verloren die je net met de verloren. Soms heb je gewoon eens een beetje pech. Maar deze man had het totaal net en die echt gewoon een hele mooie wedstrijd zielt en heel goed vooruit. Ja, daar hebben we vrij weinig op rond te merken. De start, dat is dan het enige puntje van kritiek. De start is het puntje van kritiek. Dan zullen ze toch even hebben hoe dat nou precies Sakam is, maar daarna heeft ze weinig meer fout in. Deze man begint ik al te klappen op het schip. Ja, dit is wel een hele lekkere oefening. Daar is het schot. En ze zijn bliedje, hè? Ja, ze zijn heel blied. Sjug eens even. Even een oerkreet eruit. Nou, dan is het even wachten op de nummer 2. Dat zal de trein dwarpen worden. En dan is het erna nog even spanning voor de nummers 4, 4 en 6. Ja, daar hebben we helaas net meer helemaal een Shen. Want we zitten straks ook alweer met de Lietse A-klasse. Die startprocedure kan ik ieder moment beginnen. Dus we gaan eerst even naar de commercials. IFKS TV wordt mij mogelijk maken terug. IFKS TV wordt mij mogelijk maken edelstaal hoofdsponsor. IFKS TV wordt mij mogelijk maken terug hoofdsponsor Dauma Staal en Fischer Edelstaal. En terug Talsma Shipyards, Stienstra en Van der Wal, Idema Kozijnen, Campernet, Multiship Holland en Hego Buiten. Slimme water- en funderingswerken. Daar ligt de kracht van Stienstra en Van der Wal. Met vakmanschap en toewijding bouwen we op en rond het water, van steigers en damwanden, bruggen en tijdelijke voorzieningen. Wij houden van een uitdaging en denken in oplossingen. Dit heeft geleid tot onze eigen innovaties, onder andere op het gebied van ankers, trillingsvrij aanbrengen van damwanden, funderingen en onderwaterverankering. Specialist in water- en funderingswerken. Vandaag en morgen. Jouw bedrijf. Af van al het papierwerk, dubbele handelingen. Wij hebben de oplossing. Directe en snelle toegang tot je data. Minder han, meer voordeel krijgen. Studio AI T. At Da Vinci, we believe a yacht should bring peace of mind. That's why we pay the closest attention to the details that matter the most to you. Like the details you can see, the smart design features, and the choice of fabrics, materials, and colors you have made. But more importantly, we pay close attention to the details you can only feel. The way she handles both at high and low speeds, and the way she makes you feel when you're out on the water, having the time of your life. Da Vinci.
peace of mind. Multiship Holland in Harlingen is dé werf met de meest moderne voorzieningen in het noorden. Coating, stralen en refits. We hebben dé passende oplossing voor alles op het gebied van scheepsbouw, onderhoud en reparatie. Tot 100 ton zet onze kolomzwijnkraan het keer binnen enkele minuten op de wal. En daarna rijdt onze transportwagen met een handomdraai de juiste hal binnen. Kijk voor alle mogelijkheden op www.multishipholland.nl. Het Makkemerskoetsje snijdt door het water. KB Aluvrees snijdt net zo strak door aluminium. Wij maken bouwpakketten voor jachten en schepen. Puur vakmanschap tot op de millimeter nauwkeurig. Gemaakt in Makkum, gevreesd in Friesland. KB Aluvrees. Snij- en vreestechniek uit het noorden. Persoonlijk contact staat bij ons voorop. Vrijblijvende offerten laten maken of zelf inspiratie opdoen in onze showroom. Alles op het gebied van kunststof onder één dak. Alles wordt vakkundig geplaatst door echte vakmensen. Dakkapellen, kantoorramen, boeidelen, ramen en kozijnen, doorpols, prachtige deuren en goed deurbeslag. Vensterbanken, schuifpuien, kortom, deze toppers leveren duurzame kunststof voor jou. IDEMA, duurzaamheid uit Troonrijp. www.idema.nl. Welkom bij Campernet in Drachten. We zijn dealer van Hymer, LMC, Carrado en Eriba. Altijd meer als 80 campers op Varrieën, zowel nij als jongbroekt. Campernet is echt specialist in onderhoud, reparaties en het inbouwen van accessoires. Team Campernet wiskt alle IFKS-deelnemers een soort succes en willen. Alles Sjen? Kom naar Drachten. Een superjacht dat de wereld rondvaart begint niet op zee, maar hier in het hart van Friesland bij Talsma Shipyards bouwen we de basis met staal, toewijding en vakmanschap. Van luxe op de Middellandse Zee tot werkschepen die waken over ons water. Achter ieder schip staan mensen met Friese nuchterheid en een hart voor het vak. Talsma Shipyards. We are shipbuilders. Plannen om buiten in te richten? Kom naar Hego Buiten, de buiteninrichters. De mooiste materialen, het beste advies en de juiste vakman. Hego Buiten, de buiteninrichters in Hommerts. Wij maken buiten mooi. IFKS TV wordt mij mogelijk maken door hoofdsponsor Dauma Staal en Fischer Edelstaal en door Talsma Shipyards, Stienstra en Van der Wal, IDEMA Kozijnen, Campernet, Multiship Holland en Hego Buiten. Scootje uit en thuis, mijn skipper Luc Elzinga wint hier de B-klasse op Hielpen. Commentator Mart Huisman, een verrassende winnaar?
Nou, als het juist naar de prestaties van hem, dan is het net een verrassende winnaar. Alleen nog als juist hoe er uit de start kwam, dan had het heel knap ding. Want hij lag eigenlijk wat in de tweede lijn. En hij is er heel knap oer voorbij skarreld. En nou in eerste plak, dik vertjennen. Ja, terug de winnaar. Dank ik voor die commentaar van de twee klassen die we niet krijgt gewoon hebben, de C en de B. Want we gaan nu oer naar de Lietse A en het commentaar komt van Gerben But en Johan van der Meulen. Volgens mij gaan we beginnen, Johan. Oké, dankjewel. Goedemiddag allemaal. De kleine A gaat straks van start. En wij gaan proberen om het zo goed mogelijk voor jullie te duiden wat er allemaal gaat gebeuren. En dat gaat deels in het Nederlands en Johan gaat het in het Fries doen. Ja, dat klopt. We hebben nog even tijd, Gerben, want de uitstelvlag hing erin, de rattenstaart. En, dat betekent dat de uitstel voor onbepaalde tijd is. Misschien had dat te krijgen met dat de B-klasse krijgt finest is. Misschien dat de wien wat draait, de wien wat naar het westen dan, meen ik. Dus je ziet we de Lietse A-schepen al in Westzeel in het startgebied. Gouden Mascoetje die guidet voort, Lietse in de woord, zielt daar. Maar goed, de start uitstel, dus we hebben nog even tijd. Ja, nou misschien is het dan goed om wat leuke weetjes op te noemen van de verschillende schippers of de verschillende schepen. En ik begrijp dat jij daar eigenlijk heel goed in thuis bent. Nou, ik heb wel wat ervaring in de Lietse A-klasse. Ik heb altijd zield met de Engeline Smeltkop. En de Engeline Smeltkop hiet in het Lietse Famke. Vorig jaar tweede in de uitslag. En ik heb er wel hoge verwachtingen van dit dier. Nou, we gaan het zien. Nou zijn het allemaal de kleine schepen, hè, want daarom is het ook de kleine A. Dat betekent dat ze een aantal meters korter zijn dan de schepen die we net hebben zien varen. Ja. En ook iets lichter. Maar heel veel scheelt dat niet eens. Nee, dat is, ik denk dat het Roegwij 2 meter scheelt. De grote schepen, je wil een lang schip, een lange wetterlijn githutter. Dus als je de maximale lengte hebt, dan heb je ook kans om een snel schip te creëren. Aangeveldboom die betocht in 94 van nou, dat trommetten slaan van die skippen, dat vind ik maar niks. Ik wil een eerlijke strijd hebben tussen de Lietse skipjes. Dus die had samen met Elke Boers met de Lietse A-klasse oprichten. Of oprichten bij die IFK's om elkaar van nou, wij willen een klasse hebben voor Lietse skippen. Ja, en dit is het 30ste hier al. En het is voor skippen tot centimeter te zien. Ja, dus het behoud van het erfgoed. Hè, eigenlijk wel, ja, klopt ja. Ik zeg, krijg al een Scot op het startskip. Nee, ik zeg het verkeerd, die Scot op het finishskip. Zit je nou wat naar de finish van de B-klasse te zien, zo is het. Dus die uitstel zit er nog steeds in. Ja. Als we even naar de deelnemers joggen van de Lietse A-klasse. Vorig jaar, Jelle Talsma kampioen, maar de Zwanneblom. De Zwanneblom is van Age Veldboom West, wat ik net zei. Die had de jaren maar vingen. Heel lang lien daarvoor, ik alles kampioen was in 2004 en 20 jaar later Jelle Talsma had het skip opknapt en zielt, huppakee, naar de eerste plak daar. Prachtig toch? Fantastisch, hè? Ja, prachtig. Ja. En het Lietse Famke, werd ik dan zelf vroeger een soort op zielt had, die vleet niet twadden. En ik schat ze dit hier wel weer heen ging. Wat ik dan wel bijzonder vind, we hebben natuurlijk een heel soort voorwedstrijd in de IFKS. Dat begint met alleen maar Ahoy, Langwar. En de slag om Heegtsintwurg, daar ben ik 6 zo'n wedstrijd. Dus eigenlijk het in aantal gelijk als in de IFKS weken. En de grote favoriet Jelle Talsma, we gaan hem net zien. Helemaal niet, hè? Nee, hij is echt een beetje door de mand gevallen eigenlijk. Nou, maar ik denk, ik jou nog steeds een grote kans. Zeker. Dit is natuurlijk fantastisch hoe die mensen met het skip zielen. Maar dan zie je dus dat het eigenlijk het veld wat in elkaar klinkt. Omdat mensen inderdaad in staat zijn om zaken aan het schip aan te passen, beter op elkaar ingespeeld te raken. En zo inderdaad,
meer concurrentie te laten Nou, zien. inderdaad, ja. Ja. Dus we zullen het zien dat mei, sinds mei zeg je mei alles doen, maar als dat tastien is, volgens de regels van de snelheid, et cetera, dat je zonder trainen kampioen worden. Ja. Begint zien. Maar goed, misschien toch eens nooit kwart, want ik denk wel dat die mensen een heel soort zielen. Dus Dat denk ik daar ook. maken we net de kijk maar haar. Ja, een heel soort ondervinding met z'n allen. We zien dat de wind wat is toegenomen vergeleken met vanochtend. En hij is een klein beetje gedraaid ten opzichte van de eerste wedstrijden. Maar de baan ligt er nog hetzelfde in, naar mijn weten. Ja, maar het is nummer 1 hangt erin. Een rode vlag erbij, dus nummer 1 een op- en delbaan. Ja. Een gate onderin en bakbasronde. Dat leidt er voorlopig nog in. Ja. Maar goed, het uitstel is net van niks, dus Misschien gaan ze wat verslepen. Hè? Ja. precies, ja, of een orenbaan. Maar het is wel een op- en delbaan, als de ruimte hast. Het is voor de Dat is het street mooiste, hè? fantastisch, hè? Ja, zeker. Ja. Want als je een gewone draaihoekbaan hast, of een Olympische baan, en je komt met z'n allen bij de beneden met z'n boei aan, dan is het toch wel vaak achter elkaar onzien. Want uiteindelijk kunnen er maar één terug op de boei. Zo En is mijn het. gate, 200 wisse boeien, daar heet wakker ze volle boeien. Dan heb je twee kansen inderdaad Dus het, om te kijken. Het wakker is heel leuk, minstens. Ja, zeker. Ja. zeker. Het is de eerste wedstrijd van het seizoen natuurlijk. Ja, de eerste wedstrijd van de IFKS Riegen inderdaad, want het seizoen heeft al een heel soort zield, hè? Ja, oké. ja. Ja. En dat begint dan Langwaard, Scootcecilie Langwaard, dat wie dit hier wat letter. Meestal is dat in april. Dat is ook wel echt een wedstrijd om de winterkleren nog aan te gaan. Dit hier weer dat prachtig waar. Hemelvaart is Lemmerhooi, altijd 3 dagen. Keer 12 wedstrijden, is ook al 6 wedstrijden. Hè. Dat zijn een mooie aantal. Maar dat komt in de buurt van een IFKS-week. Zo'n wedstrijden hebben we deze week te zien. En de Slag om Heeg is ik sinds enkele jaren, ik meer al haast 10 jaar. Ja. Op een Heeg maar. En dat weet ze ik in één week toch 6 wedstrijden te versieren. Dus dat is heel knap. Mooi hoor. Ja. En dat is natuurlijk fantastisch voor deze mensen. Want die, je trainen met je bemanning, op je boothandeling, et cetera. En dan gaan we nog even rond naar Maaike straks. Want er is een uitstel bij de Lietsavond, we zijn. Dus dan gaan we even naar Maaike. Kijk wel wat zitten. En we binnen waarom hier op Isomar bij Hielpen voor wat commentaar nog van Mart Huisman. Hij had correct het commentaar van de C en de B-klasse. Ik nog even Lokweenske mooi tweede plak van Ljouwert, want toen zielst mooi op het Ljouwert de scoot zien de SKS. Ja, dankjewel. Ja, Dankjewel. nog even van genieten en Zeker. nou alweer hier. Of even sjuggen naar de B-klasse van correct. Wat voor wedstrijd wie dat? Wie het een spannende wedstrijd? Nou, ik denk dat de spanning vooral in het achterveld ziet. We zagen op een gegeven moment we zagen wat een mindere start van de Ut en Thuis. Die kwam wel mooi doorheen. Die kwam als tweede boven. Eerste kwam de Treij Dwarpen kwam boven. Die hebben helaas hun plakje verspielen. Treij de westenwind. En eigenlijk heeft die Treij de hele tijd wat om elkaar heen draait. Wat betreft de podiumplakken. Ja. Maar een terechte winnaar. Ja, verrassend ek? Of wie het ik wil een beetje in de lijn der verwachting? Nee, ik wil een beetje in de lijn van de verwachting. Want ze hebben natuurlijk een degradant uit de A-klasse. En dat is wel, dan moet je altijd zo snel mogelijk bij waarom naar die A. En ik denk dat ze daar alles op zetten hebben. En dat is eruit kwam je het. Ja, minder ik scootjes die hij wat afvoel. Net echt afvoelen, dat net. Alleen nog, er is wel een paar keer dat ze je dan naar die bovenste tonnet gaan. Dat ik denk van, dan heb je de ronde ervoor de fout maken en dan draai je weer kwad naar die lijn uit. Pak nou even die extra meters.
En ja, dat valt dan wat ouw. Ja. Ja. Zou dat ik wat over het niveau wat we in de B-klasse hebben? Nee, dat zeker net. Want deze man die trainde ik al hartstikke hut voor. Dus dat is zeker net dat het een minder niveau is. Nee, dat net. Nee. Dan van de morgen betiert al de C-klasse allereerst. De Engelsman die ging daar als eerste door de finishlijn. Hier is dat verwacht? Nou, ik denk dat iedereen dat wel een beetje verwachten hier. Het hele voorseizoen zielen die man natuurlijk al voorop. En ja, dat hebben ze hun favoriet er al echt wel weer maken. Want ja, ze laten er wel een mooi eindje uit. Ja. Is het al, hoe lang is het lien dat de C-klasse extra interessant wie als dat dit hier is eigenlijk? Nou, ik denk dat dat wel een skofkelien is. We zullen dit hier 12 debutanten. En ik denk wel een stuk of 8 jongenskippen die ooit wel in de A-klasse zield hebben. Waarvan ik wel een paar kampioenskippen. Dus ja, nee, dat is een hele mooie spannende klasse. Dus mij ik vregen om commentaar te doen, toen zei ik doe graag de C. Ja, want een soort debutanten, een soort kampioenscoaches. Welke scootjes hebben we het dan, Big Leagues? Nou, dan hebben we het over de Lietse Lies en over de Engelsman. Nou, en dan, als we dan debutanten zeggen, dan nou, Willem Kramer heb ik nog wel wat vertrouwen in. Dus dat ben wel een paar man waarvan ik denk die strijden voor de podiumplak. Ja. Nou, wie aan de heerschap maar de Engelsman dan wel een beetje verwachting dat hij eerste willen zoeken. Maar is zo het goede skip en ik. Is het al duidelijk wat er maar de winst vertrok is? We zijn nog maar op de eerste dag, hè? Maar van de C-klasse of wordt het nog wel spannend? Nou, ik denk dat het nog wel spannend wordt, want nou ja, als ik dan even naar uzelf zeg, wij varen zelf een tweede plakje op grauw. En onze voorzitter die zei dan altijd van, nou ja, het tweede hartstikke mooi, maar dit is de eerste aftrekker, want er is nog van alles in het spel. Ja. Wordt er nog oorzield hier op Dieselmar als dat we dadelijk nooit binnenwetter gaan? Ja, dan moest je natuurlijk wel wat meer rekening houden met de golven die wel een beetje aan de kant drukken. Nou valt het nou nog wat mooi, maar dat windje. De verwachting is dat er vanmiddag een beetje meer aanhelpt. En dan moest hij wel wat meer rekening houden dan op de binnenwet. Dus dan is die golfslag toch wat minder. En dan kan je toch iets scherper naar die tonneta, wat sommigen joet al dingen. Ja. Nou, volgens de C-klasse dus voor u zeggen op de voet hier bij IFK STV. Hoort de orenklasse ik nog wat in de gaten? Ik hoor ze zeker al in de gaten. Want nou ja, het is natuurlijk ik een hoop mensen die ik wel ken die in alle verschillende klassen zielen. En dat maakt het extra leuk natuurlijk. Om alles wat in de gaten te houden. Ja, straks ik de A nog even. Daar zie ik een paar goede vrienden in. Dus ja, daar geven we nog wel even voor. Ja, en waar ben je dat dan? Nou, dan zie ik even naar Herre Hooghiemster. En dat is ik wel een scootje waarvan ik denk van ja, het voorseizoen weer nog net helemaal top. Maar ik hoop dat het er straks uitkomt bij de man. Ja. Nou, dus het commentaar van de C. Waar is de favoriet? Ja, dan toch wel de Engelsman. Ja. We wachten het al. Dankjewel Mart Huisman voor het commentaar en die verslag hier bij IFK STV. Want we beginnen dadelijk terug naar de Lietse A. Die zal dadelijk van start. Weer een beetje uitstel van die start. Maar we komen nu weer om bij de Lietse A en het verslag komt van Gerben But en Johan van der Meulen. IFK STV wordt mij mogelijk maken door hoofdsponsor Dauma Staal en Fischer Edelstaal. En door Talsma Shipyards, Stienstra en Van der Wal, Idema Kozijnen, Campernet, Multiship Holland en Hego Buiten. Nou, daar zijn we weer op het wedstrijdwetter in Hielpen. We zullen al orenvlaggen in het stadsschip hangen. Dat betekent dat we de 4 minuten nog aan hebben. Dus we gaan richting de start. Richting het startschot. Als straks de I-vlag, de gele vlag met de zwarte stip erin naar beneden gaat, dan is het nog 1 minuut van de start. En die gele vlaggen, de I-vlaggen, dat betekent dat je als je vals starten, dan maak je boeten om. Om de starttonnen heen en weer naar starten. In de SKS meiden dan wel eens dipt worden, staat het niet. Nou,
de IFK's had dat net. Je had de buitenomregel. Dus ik wil wat van de zees natuurlijk, want dat je mij wat meer wien. Denken van, oh jee, ik ben vals. Aanvallig roemen wien, even door de lijn dippen en dan komen al je skippen on. Dan, dan kan dat wel eens chaos veroorzaken. Nou, we zullen hier al een keer wat naar de lijn gaan. Zodat in de vierde het scootje de naaie dij, die vaart de bakboord richting de pin. Dan liet ze Famke. De Friesland, er zit een hoop skippen bij het startschip bovenin. Ja. Ik Toch ben wel uit de hoe dat bovenste gaat. boeien. Nou ja, zo, het nadeel daarvan is dat als je me kon opkeren, daar, zo nou mooi van boven nou. Even zien, er zit het kanonsje zit daar vlak bij het startschip. En daarvoor zit ik nog een peer, dus het kanonsje de noordvermaakt die kinderen omheen drukt. Dus hij gaat al omheen. Dit wordt voor Jochem van der Vaart. Jochem van der Vaart wordt dit een minder goede start. Lietse Famke leidt mooi bij de lijn. Lietse aan de was draait daar krek onder nevens mij. Dus zie je al je het plakje op. En je ziet eigenlijk twee lijnen ontstaan. Hè? Dus de eerste die proberen inderdaad hem af te wachten inderdaad tot het startmoment daar is. En liggen bijna op de lijn. Ja. En er ligt een tweede rij achter eigenlijk die op snelheid proberen om het juiste moment te zoeken. Ja, en toch die skippen die daar wat onder liggen bij bijvoorbeeld de broekophouder daar. In dat richtje met die skippen daar. Het is nog de vraag dat die onderwien de pin uithalen, de starttonnen. Dus die liggen toch wat op de tweede rij. Ja. Ja, en we hebben woorden van Roelof Bouwmeester goed in de ene knoop. Als je een minder start had, wat je al je inhalen. Dus je moet erbij wezen. De tijd zult leren. Ik ga naar je skippen dit hier, dus zullen we dat ik wat 4 van de lijn al lezen. Ja, zo zit bij Novot. De Zwallebom, die had een mooie wien in de zaal. De avontuur. Jouw sterftijd leidt daar krek wat onder. Ik mooi op gong. We zullen de naaie dij weer omgaan. Dat is wel bijzonder. Zou die dan toch vals wist? Hè? Ik had het net helemaal meegekregen, maar... Ja, dat was een beetje moeilijk te zien nu inderdaad. Ja. Maar hij leek al voor de start rond te gaan. Ja, precies. Dan is dat toch een valse start van de naaie dij. Ja. De naaie dij had een naaie skipper dit hier. Harm van der Weijden. Nee, dat is net weer. Dat is verkeerd. Die weer vorig jaar sexte. Dat is geen naaie skipper. Die scheelt al een periode. Je ziet nu al het veld wat uit elkaar trekken. Er zullen we inderdaad de individuele valse startvlaggen erin hingen. Ja. Dat zullen dan inderdaad voor de naaie dij west gaan. Ja. Hij gaat nu weer naar beneden inderdaad. Goed, we zien twee schepen eigenlijk die wat lager liggen, maar wel ver voor het veld uitzitten. En het is de vraag inderdaad van hoe gaan ze de tonnenronding straks aansnijden. De meesten zullen nu eerst doorvaren over bakboord en dan over stuurboord richting de ton gaan. En dan over bakboord weer onder. Ja, de Zwarmbom blijft wat hoger. En die zielt in mijn optiek een beetje hoger onderwien dan de avontuur. De avontuur leidt eronder. De avontuur is heeg. We zijn beide goed voort. Ik maak gong. En dan zullen we hier wat dichterbij is. Een fjouwertal witte skippen. Die mooi op bakboord zielen. Wat hoger. Maar ze zijn wel echt een stuk achter. Ja. Dus dat is toch net de beste startwest. En de eerste Gerlo Stag. Zo daar de... Je ziet het veld nou echt uit elkaar gaan vallen. Ja. Vooral in de achterhoede zie je dat ze een andere slag gaan maken. Want ja, je ziet dat je slecht gestart bent. Dus je moet een nieuwe strategie gaan bedenken. Ja. Dus dan is het vaak verstandiger inderdaad om uit die vuile wind te gaan. Hè? Want al die schepen die voor jou varen, die zorgen ervoor dat je niet de vrije wind hebt en niet lekker zeilt. Overstag gaan is dan vaak toch de beste keuze om te kijken of je via de andere slag meer op. Om toch weer in de buurt te komen. Ja, zeker. En dan zullen we daar het Lietse Famke, die leidt er ik wat in een vuile wien. Dus had ik net een hele goede slag op de track and trace show, wat ik goed.
Ze komen, het Lietse Famke toch wel, net volgens mij wel een van de favorieten. Die komt net goed op gang, net lekker op gang. Nou goed, de eerste haat was door Craig Seist, gaan we de Tietz, het leren, de opstekker en de welvaart. Die hadden stuurbeslag bij zijn ingang. Ja. Doeke van Martena is ik hoe stakkel. Het is natuurlijk de vraag hoe het uitkomt. Maar wij zagen krijg bij de orenklasse dat de slapen maar toch net zo gek weer. Dus nou ja, ze zielen nog een stuurboot voort en dan komen ze straks de oren skippen hoe bakbot zien. Dus dat is nou wel interessant om te zien hoe het zich dat ontwikkelt. Nou ja, daar gaat de strijd weer echt plaatsvinden. Hè. Het is Ja. nu je eigen koers zoeken. Ja. Kijken inderdaad wat voor jou de beste koers lijkt en hoe je het snelst inderdaad bij die ton komt. Maar straks gaan we het weer zien bij de ronding. Dan zal de strijd weer er zijn op het moment dat schepen vrij dicht bij elkaar zijn. Nou, en voorin zien we nog dat de Zwanneblom die is hoe stagno, die is de stuurbootslag in gang en de avontuur van Joost Terpstra de Zieltro. Die kiest er toch voor om die slag meer richting de dikke automatisch in. Ja. En om zo hoog uit te komen richting de boei soms. Ja, inderdaad. Wat ruimer richting de boei kunt gaan. Ja. En Gerben, toen komt je hier uit de buurt, toen komt je uit Warkum. Ja. Ik ben een woordpiek. Dan kom ik hier aan een woord. Het zielt je wel oors op het Iselmaar, hè? Het is, we hebben net ook al even gezegd in de nabeschouwing van de zee. De IJsselmeer heeft natuurlijk een typerende golfslag. Maar sowieso het verschil tussen binnenwater en het IJsselmeer is groot, omdat je wat hogere golven hebt. Die het schip snel remmen op het moment dat je eigenlijk geen gang meer maakt. Hè. Dus op het moment dat je overstag gaat, door de wind draait, dan rem je sowieso wat af. En die golven zorgen voor die extra remming. Dus je moet echt zorgen dat je snelheid hebt, want anders verlies je en snelheid en heel veel hoogte. Dus je moet eigenlijk wat verder doorvaren, wil je nog steeds bij de boei uitkomen. Ja, precies. Dus hij is eigenlijk net de bot kniepen, jou het skip naar wat gong. Snelheid houden. Ja, snelheid houden. En houden, ook überhaupt om overstag te gaan, heb je wat meer ruimte. Hè? Wat je op het binnenwater wel ziet, nog even een opstekertje maken om die bovenste ton te halen. Dat is op de IJsselmeer echt wel een gewaagde slag. Dat zag je net ook in de wedstrijd. Er ging er een dwars over de boei, omdat hij gewoon de snelheid helemaal kwijtraakt. Nee, inderdaad. Ja, dus dat is van nevens mij de Friesland ek oestagje. Die gaat nou ook in de stuurbootslag in. Oké, je ziet er nog steeds de Abbegeerste scootje. Dus hier varon van deze draaien. Dan gaan we Litsie aan de Woud. Litsie aan de Woud gaat oestag. Litsie aan de Woud. Skipper Gele Posma. En daarachter het witte skip is de Lutger Dina Smeltekop. Die gaat voort mij. Dat vind ik wel een beetje een risico. Want als je zo kwart achter de liedje aan de wand draaien, dan zit je toch wat in de smarge wien. Smarge wien, dat houdt in dat de wien toch wat verstoord is. Bernd de Kneut draait er toch nog wel boven, dus het valt mij. Maar je maakt toch zo volle mogelijk vrije wien op zitje om zo hut mogelijk te zien. En daarboven zit nog de Abbegaarse scootje. Ja, Abbegeer is nooit meedraad met deze twee. Abbegeerste scootje, skipper Henk Frankena. Ja, wat mooi overzicht van het hele veld. Ja, prachtig om te zien dat ze de verschillende keuzes hebben gemaakt. Hè. Je ziet nog die al heel lang hebben doorgezeild inderdaad over het bakboord en nu de stuurboordslag aan het maken zijn. Er zijn er die het al veel eerder hebben gedaan. Die zie je hoog in het beeld, maar dat is laag in het veld. Ja, dan maakt ze dus echt de keuze om Jipper de Mar in te gaan. Dat is wel, ik ben heel benieuwd waar het straks als eerste. En dat ga je dus nu ook straks zien, hè? Want die gaan nu weer overstag. Hè? Bovenin het beeld zie je het al. Die gaan nu weer overstag om richting de boei te komen. Terwijl hier onderin het beeld, wat hoog in het veld ligt, zie je ze nog steeds over stuurboord gaan, maar al heel dicht bij de boei zijn. Ja, nou en we zien je dus links in beeld, zien we 2 ton en de linker tonnen, dat is de bovenwiense boei. Daar met de skip een bakbord omheen, die met ze dus aan hun linkerkant houden. Daar krijg je iets rugs van. Met dat lietse boordje nou leidt, dat is de spreader. En daar met ze omheen en vanuit daar kiezen ze naar beneden, naar de gate. En de gate is 2 benedenwinse ton. En die spreader, dat is wel even goed om te vermelden, die leidt er net van niks. Want als je voort bij de bovenwindse tonnen, hup, vader wind, loert er 3 naar beneden, geen soers, dan komt al die motorwindse skippen in. En dat gaat wel wat te wild, denk ik. Dus die spreader die had echt een functie. Hier zien we mooi de strijd in beeld. Ja, de 2 famkes op bakbord, Abbegeerste scootje op stuurboord, die kunnen nog mooi verdel. Dan komt de avontuur aan, Joost Terpstra, die gaat er echt verdel. Ja, zo nog een keer de 2 famkes die makkelijk
die gaat ik wel stag. Twee famkes, Pieter Jansma. Pieter Jansma is een beetje de nestor van de vloot. Want hij doet al sinds, nee dat is ik weet, 2001 is hij skipper op de twee famkes. Heel mooi origineel skipke. Nou, het is nou wel duidelijk maar als eerste bij de bovenwindse boei komt. De Zwanneblom, Jelle Talsma. Maar goed, daar komen nog een peer aan. Die kan dus, en als die hier op de track and trace de avontuur, Abegeerste Scootje. Lees je aan de woord, het lijkt dat hij wat leger zullen. Dat zou betekenen dat ze wat oesield hebben. Ja, of bewust voor gekozen hebben om wat ruimer de boei aan te snijden. Om met snelheid richting de boei te komen. Ja. Ja, omdat je niet zeker bent dat je de hoogte kunt houden, dan vaai je iets verder door, zodat je wat ruimer richting de boei gaat. Maar goed, Zwanneblom, ja, dat Talsma had natuurlijk heel comfortabel varop en de bakbordslag nog hoor. Dus die komt er mooi om. Maar het veld ligt, op de track and trace kun je het goed zien, het veld ligt heel dicht bij elkaar vanaf de tweede plek, zeg maar. Ja. De eerste plek lijkt wel duidelijk. Hij gaat nu ook de slag weer maken om de bovenbindse boei te kunnen ronden. En daar komen ze aan inderdaad. Ja, de Zwanneblom Moestag. Nou, die gaat Roem Mooi als Roem. eerste op de tonnen. Mooi schuim voor de kop, dus ze hebben lekker snelheid. En de golfslag is niet zo hoog dat het voor heel veel remming gaat zorgen. Nee, dit is nog heel goed te doen inderdaad, ja. We zorgen daar ook verrassend de Friesland. Ja, die zit toch... ik krijg van de rest, die kan van de skipbieter achterom komen, kiezen waarschijnlijk nog hoe stag en ze hebben de bakpotslag nog goed. Dus ik ben benieuwd wat hun dat opleveren zal. In Friesland, het Snits. Wie vroeger het scootje verloren, het meter van Huzum. En Gerrit de Vries uit Snits had het skip ooit inkwart om ook in de Lietse A-klasse zielen te geven. En hier hartstikke mooi Litsie aan de Woord. Litsie aan de Woord had geen les van de vriendschap. De vriendschap zielt daar links van, het witte skip. Sander Meter. Sander Meter, de Sander Meter, die dus de reserveskipper van Huzum weer. En die zielt hier nou in de Lietse A-klasse op de vriendschap. Hij draait nou, dus hij had voorrang op Litsie aan de Woord. Maar eigenlijk is dat helemaal niet meer belangrijk. Mee, hè? Ja. Nee, dat gaat prachtig. Litsie aan de Woord. Een naaie meester hier. Wie skipper Gele past me heel wijs mee, dat wil er heel graag. En het is hem slagen. Want ja, dat is toch altijd weer een heel bedrag op bij elkaar tussen elkaar. Zeker. Die gaan als tweede ton. En het wordt nou wat drukker bij de ton ook. We zien dat de schepen elkaar gaan tegenkomen. Dus de voorrangsregels gaan zeker gelden hier. Ja, de avontuur gaat achter de vriendschapdel en daaronder zit Lutger in de smeltenkop. Maar daar komt, even zien, daar komt de Famkes om, denk ik. Ja, daar is een kerkvadel. Nou, dat is wel heel krap. Dat is krap hoor. Of het Lietse Famke. Het Lietse Famke. Ja, zo. Het lijkt die wel dat moet hij heel wijken. wat aanvallen moest, het Lietse Famke. Dat scoort helemaal los. Ja. Dat lijkt net dat het goed gaat. Want zo nu komt het Lietse Famke in een probleem bij de tonnen. Nou, ik ben benieuwd wat. Zo, de umpire erbij. En ik ben benieuwd de umpire, dat is de skiesrechter. Die kan een straf uitdelen, want die ziet dat er iets verkeerd gaat. Dan moet hij maar kijken op de plakwijze vanzelf. En ze moeten nou weer... Ja, het Lietse Famke moet nou echt een opzetter meidje. Ja. En dat, om er nog weer omheen te dat is komen. eigenlijk wel te danken aan de manoeuvre van de Lutger in de smeltkop, Bernd de Kneut. Nou, ze gaan in wol. Dat is hartstikke mooi. En daarvoor zeggen we de avontuur, jouw sterfstation op een tonnen gaan. Als vierde, vijfde Lietse Famke en zesde de Lutger in de smeltkop. Ik zou nog even geen protestvlaggen bij het Lietse Famke, dus ik weet net wat ze daarmee doen, maar goed. Oké, dan komen de volgende skippen hoor. Zoals dit hierboven heel mooi goed ik verleier. Dus als je de grutskort wat te strak gaat, of je en in combinatie met die golven net al te volle gong. Dus je nou stuurt de Friesland wat naar beneden dan. Maar we zagen hem gewoon hoe dwars gaan. Ja, je wil zakken naar die tonnen halen. Nou ja, dat is maar op iemand niet mogelijk en dat is wat je gong gaat. De Friesland is ook om een tonnen heen.
Friesland op een keurig 8e plakje. En dan je de iets wat leren. Dus iets wat leren van de studentenvereniging Oriones uit Amsterdam. En die had er hier een nieuwe skipper, Daniel de Bruyne. En ABG komt er nu aan. ja, ABG. Dat ik al heel lang mee. En daarachter, een beetje daartussen, hebben we de Jester Mothers, de broekophouder. Wieber van der Wal, het is die tweede hier. En we zullen hier op alle skippen haast in op de uitkijk op de opstekker staan. Want het is natuurlijk ongelooflijk belangrijk om goed uit te zien. Overzicht houden. Ja, goed. Het is zo druk. Ja. Je wil en zorgen dat je ruimte bij de ton hebt. Dat je niet te krap eromheen gaat, maar ook kijken wat andere schepen doen. En als schipper achteraan het helm houdt, dan is het soms moeilijk om het overzicht te hebben op dat moment. Nou zeker. Het grote zeil hangt ervoor. Ja, absoluut. Qua famkes, Pieter Jansma gaat erom, die gaat toch var het scootje van Gautum eromheen. Het scootje van Gautum, ja, die is toch stiekem ik wel, wat mij betreft, in een favoriete rol. Het skip kent het wel. Je skip in het hier, Diana Visser. Ik zeg net dat ze het net kent, maar ik begin wat meer verwachten van haar. Maar misschien komt het nog. Dan hebben we de naaie dij. En toch al je toch wat een liedsknieperke naar de tonneta en dat is wat stilvallen. Hè, dat Je ziet hem, hè? Ja, het is toch. Deze skippen ben gewoon wat liedser dan die andere skippen haal ik wat minder massa. De liedsen wat gauwer stil. Dus zeker die liedse A-klasse die maakt goed zich bewust van wijzen van het feit dat ze hier op Galweg wetter zullen. Zeker. Daar hebben we een prachtige piepsterskoetsje liedse band. Bouke van der Vaart. Ja, hij stond met een mooi artikel in de krant. Ja, klopt ja. Ja, heel indrukwekkend. Misschien indrukwekkend over met welke achtergrond eigenlijk ze dit scootje zijn. Ja. Nou, en ze gaan wel heel dicht bij de Tonnadel. Ze gaan heel, ja. Kraalinen erin, krijg de kiek vrij varen. Hij lijkt vrij. Ja. Het skip komt van Hielpen trouwens, uit van de familie Amsterdam-West. De familie hier uit Hielpen. En nou zielt Bouke van der Vaart mij. Een mooi piepsterscootje, daarmee ben er 2 piepsterscootjes in de Lietse A-klasse. Daar hebben we de Welvaart, Tjibbe van der Veer. En de Noordvolmaat, ja. maar het kanon niet zijn, die zal nog een slag maatje watten. Maar die zit echt een heel eind beneden de tonnen. Ja. De opstekker met de dobbelstinters in het zeil. Ik heb een skip in het hier. Jelte Hoen. En hij maakt nog even een opstekertje Die op. hij maakt een opstekker. Ja, dat is heel goed. Om toch de boei te kunnen ronden. Ja. Ja, dit is wel inderdaad Jochem van der Vaart hoe sta ik in. Maar we zien ook dat de Zwanenblom al een behoorlijk afstand wat nemen. Ja, dat gaat heel goed inderdaad, ja. En maar dat is toch het voordeel van voorop lezen. Je hebt vrije wien. Ja. En die orenskippen die erachter lezen, Lietse en de Waalster, Avontuur, Vriendschap en Lietse Famke, die zijn echt heel goed om elkaar wegen. Dus die houden elkaar goed in de gaten. En dat kan natuurlijk in dit geval een voordeel zijn van Jelle Talsma. Zeker, want op het moment dat je met elkaar aan het strijden bent, dat kost toch ook snelheid. Ja, let het maar lekker uitzien. Ik lees op kop en ik zie mijn baantje wel lekker. Zeker. Ja. Het is nou weer de vraag of de Avontuur inderdaad zegt van, maar die lijkt wat ruimte te nemen, maar daar ook meer afstand te moeten zeilen. Dus we gaan zien waar dat uitkomt. Ja. Nou, je ziet dus al die mooi vader in, de loert erin. En dan is het ziekje om een wienbaan. Zeker dat je daar tussen zit. Als je daar bijvoorbeeld de Friesland die liet het. De fok liet het wat naar binnen te vallen. Gautum zit er natuurlijk toch wel heel lang achter, maar van het wieten komen ze dichterbij. En we zullen het bij Gautum en de Nijdij Big Links. Dat rent hut op elkaar in. Lietse Famke is ik om bezieken om vrije wind te vinden. Ja. Maar ja, dan moet je nog een keer gijpen straks, want ja, daar zit je, wat je zou heugzielen op het bakboord, dan zit je toch een heel eind op de gate. Op het hekje, hè, daar met z'n terug in. Ja.
Lietse Famke grijpt al. Ik ken dat heel soepel en heel snel, maar het is toch weer een manoeuvre die het Kost kost. tijd. Het kost tijd. En gong en snelheid, ja. Kijk, met een klein open bootje, als je grijpt, dan kun je juist snelheid maken. Maar dat gaat met een scootje niet lukken, want je kunt de romp niet bewegen. Nee, dat is een belangrijk verschil inderdaad. Ja, klopt, absoluut. Maar goed, het veld ligt mooi bij elkaar. En ze wordt echt gestreden. En je zal ook zien dat ze strategisch proberen inderdaad op het juiste moment hun grootsel over te brengen om wat te zorgen dat het schip voor hen wat de wind uit de zeilen wordt genomen. Ja, nou inderdaad. Want vroeger zijn die oude scootieskippers wel van de Wien even rustig hoor, maar dat is natuurlijk net zo van de Wien. Het is een hele belangrijke slag. Ja, absoluut. Je moet echt alle Wien pakken. Ja. En we zeggen ook heel goed dat in Friesland, en ik weet toevallig dat de adviseur Jorik Muller, die is daar echt heel goed in om die weerbaantjes te zien. Dus hij kent er tallen bij wij. Hij bloedt net achter de rest. Dus we zeggen hem echt vrije winst zieken. Continu die vrije winst zieken. Ja. Heel belangrijk. En dan is de keuze van vallen we on of verdedigen we. En, ja, dat is een hoe dicht als je bij je voorganger of bij je achterlezer lezen. Of vind je het wel goed om even dit pakje te houden en te zeggen van nou, wij gaan de tonnen prachtig onder hel in en wij vechten het in het cruiserak wel uit. Dat is natuurlijk de keuze die je maakt. Ja. Maar beziek je in ieder geval aansluiting te houden bij de rest. Dat is heel belangrijk. Het is inderdaad die zoektocht hè, van ga ik heel erg reageren op mijn medestrijders of ga ik juist mijn eigen koers, mijn eigen strategie houden. Maar ja, je moet je soms aanpassen. Je moet soms je strategie die je van tevoren bedacht hebt van dit gaan we doen, aanpassen aan het moment. Zeker. En ja, dat heeft heel erg te maken met ja, wat gaat de ander doen inderdaad en zit hij mij, zorgt hij voor vuile wind, houdt hij mij de wind uit de zeilen. Of is de wind wat aan het draaien? Is er een andere golfslag dan ik verwacht had? Zeilerij is nooit saai. Het is zeker voor de mensen aan boord constant gefocust blijven om te zorgen dat je snelheid in dat schip houdt. Ja, hier zien we het achtereind van de Lietse A. De loerte gaat erin bij de opstekker. En hier zie je ook hoe gespreid eigenlijk het veld ligt. Hè? Dus ze zoeken allemaal hun eigen plekje om te zorgen dat je zoveel mogelijk wind pakt. Ja. Nou ja, en bijvoorbeeld, ik dacht toch de voorlezer de wien oppakken. Zo, hier zien we Janne Talsma, de Zwanneblom. Inmiddels de loerte eruit. En die is al wat onder wien ontzielen. Maar dat is het mooiste, hè, als je de beneden mensen boei. Hij kiest voor de linkerton in ieder geval. Ja. Daar had ik alle ruimte, maar dat je onder wien langs die tonnen gaat. Zo is het mooi dat hij het veld in gaat. Maar als je van de wien bij die tonnen komt en dan nog eens onder wien, dan lees je San een onder die tonnen. Verlies je heel veel. Ja. Ja, dat gaat heel mooi. Zwanneblom. Prachtige boetenverlaatster. Zwanneblom neemt echt veel afstand nu. Ja. En de boetenverlaatster, dat wil zeggen dat hij bouwd is bij de werf Boetenverlaat in Drachten. En daar ben er meer van, in de Lietse A-klas, in Lietse Famke onder oren. Ik de doeken van Martena. En dat is wel leuk om te vertellen. De werf Boetensverlaat, hij bestaat nog. Het is natuurlijk een jachtwerf. Heiko van der Werf, een van de nazaten van de bouwer van destijds, die had de werf. En, dus de enige scootiewerf in Drachten die ik nog daadwerkelijk besteedt. Alle oren werven zoals de Piep. Ja. En die ben er net meer. Die ben al die wekenmatten van Hoezenbouw. Het plan is om daar ook een soort opleidingscentrum voor scheepsbouw te gaan maken. Ja, klopt. Die plan ben er inderdaad. En dan was het van Drachten de scootje haatstand. Ja. En eigenlijk is dat misschien wel heel leuk. Want ze houden dat plak hoor je toch in ere van deze functie. En, ja, Hoezenbouw ken dat niet nog. We hebben er wel verleid van, maar dat is een andere discussie. Daar gaan wij net over. Zo, hier zien we nou de draaien achtervolgers. Bij hun kiel zag het Lietse Famke, die komen nou met z'n allen op de beneden mensen boeien. Zo, en nou zien we toch Lietse aan de was dat die leidt als boetenstuk ten opzichte van de linkertonnen. Dus ja, dat is wel te verwachten natuurlijk dat hij dan van de rechtertonnen kiest. Maar wonen zich echt die tonnen aan, dat kunnen we natuurlijk naar ouder pas vregen. Maar het lijkt er een beetje op dat dat net de bedoeling weer. Nee. En de avontuur. Strategie aangepast, ja. Ja, inderdaad. Want ja, je kan wel onder die oren skippenlisten gaan, maar ja, dan
Dan is hij toch echt heel ongelukkig in het kruisrek. Dus dan toch maar de oren tonnen. En dan zien we heel mooi het voordeel van de gate. Er gaan meerdere skippen tegelijk om de tonnen. Dus ze gaan vrij vlot achter elkaar met het kruisrek in. Dat ga je dus net bij een draaihoeksbaan of een Olympische baan. Nee. En De avontuur en de Lizzie en de Wat gaan eigenlijk tegelijk om de tonnen. Dus het is natuurlijk nou wel heel nieuwsgierig om te zien hoe die straks hoe ze uitkomen. Ja. En dan kunnen we natuurlijk conclusies loeken. Hè, van wat is de beste slag? Waar leidt de beste win? Ja. En dan afhankelijk van de wind inderdaad hoe die blijft, of dat die toch wat gaat afnemen of toenemen of draaien, kan het zijn dat de volgende slag dus weer een andere keuze gaan maken. Precies. Nou, de tijdens het leren die had ik alle vrije ruimte om de bakpadstonnen te kiezen. Lietse Famke keert nagenoeg op hetzelfde moment om een stil te tonen. Die had ik alle ruimte. Maar op een gegeven moment kom je in de zone van 3 scheepslengtes. En die hield ik bij beide ton. En in die zone had je dan, op het moment dat degene die het van jou in de zone gaat, had je daar boord te boord mee is, oftewel met enig deel van de romp ga je een oerlap met de skip. En je bent binnen de skip. Aan de kant van de tonnen dan ga je werktekenruimte. Dat betekent net voor het voorrang hast, maar het orenskip had je ruimte jaar om de tonnen te ronden zonder te rijden. Ja. Nou, we kunnen dat hier achter wel hier is het zeker aan de hand, hè? Nou, zo, want eigenlijk, Abekeer, die leidt eronder, van de linkerton. Ja. En die is al vrij petit onder windstiel gegaan. Dus de Friesland, die had wel een werktekenruimte bij Abekeer. Dan is die wel naar achter, maar die had al heel lang overlap. En dat hield ik van de Lutgardina. En de skip niet eronder liggen. Dan komt de Friesland er net aan toe, maar als hij straks een vlaagje krijgt, dat is natuurlijk de interessante situatie bij het scootsstation. Als hij straks een vlaagje krijgt, dan zou hij rug op roem te gaan. Maar goed, Abekeer had de gong onder wien. Ze gaan mooi keurig achter elkaar om het tonnen. Dus het is net nodig om daar ruimte te vreden voor deze skippen. Nee. En je ziet dat de meerderheid toch voor de bakboord ton kiest. Ja. En ik denk ongeveer een vierde van het veld misschien de stuurboord. Dus ik ben heel benieuwd hoe dat gaat uitpakken bij de bovenwindspoei straks. Ja, nou inderdaad. Nou, hier zien we het even in beeld. We hebben nou 4 schepen die de stuurboordboei hebben gerond. En daar komen er nog denk ik 2 bij. De rest pakt allemaal de bakboordsboei. Gaat dus meer het meer op. Meer het open water op. Maar waarschijnlijk, als je kijkt wat meer wind is, als je kijkt naar het beeld straks, dan zul je zien dat er verschillende vlekken in het meer zijn. Waarin je aan kunt afleiden of er meer of minder wind staat. Maar het is interessant om te zien. En zij aan zij gaan ze richting de gate. Ja, zullen ze nou dezelfde tonnen pakken? Ja, dat is dan even de vraag. Hè? Ja, van wat gaat er nou gebeuren? Gaan ze nou, als je hun eigen weg? De opstekker leidt zat dicht op de doeken. De doeken van Martena. Het wordt heel lastig om een prachtig mooi te onderhouden. Dus ze werden eigenlijk hiermee wel dwongen om de oren tonnen te nemen. Ja. Als je kijkt naar de Litie en de Walster, die is dus de eerste zeg maar die de stuurboordboei ronde. Ja. En die ligt nou echt bij de punt van Hielpen. Helemaal bovenaan al. Die kan straks de slag gaan maken richting de bovenwindstoel. En dan is het even interessant om te zien wat de Zwanenblom dan doet. Ja. Houdt hij zijn voorsprong of gaat hij hem hier verspelen? Ja, je zult de les nog wat tonnen gaan en in het onderwingse rak, rechts in beeld zagen we de vriendschapkrak. Friesland en de 2 famkes zitten in de stuurboordslag. Ze gaan toch achter elkaar aan. En dat kan natuurlijk ook wel, want je de opstekker en boven de doeken van Martena naar prikken kan, dan kom je beter in het onderwingse rak uit. Maar dat slaat je net helemaal. Nee. En
die snelheid eruit gaat. Hè, bij Ja, en het nadeel hiervan is toch wel dat het opstekken nou echt in een smarige wind leidt van de Twafamkes, van de Doeken van Matana. Ja, en daar kom je eigenlijk net uit. Dus ja, dan moet je misschien toch overwegen om hoe start te gaan. Zodat je in ieder geval vrije wind hebt. Ja. Want in die uitschietende windtrossielen, dat levert je weinig op. Ja, dan kom je eigenlijk op hetzelfde manier weer uit. Dat is, ik heb beter de keuze maken je dan hoe start te gaan en de ongeval te zieken. Een eigen strategie gaan kiezen en niet blijven achter de ander blijven aanvaren. Want dat, en ondertussen is de wind een beetje minder wordt, had ik het idee. Het lijkt zo, want, ja. Ja. En dat is zeker voor die lietse skipjes is dat eigenlijk wel een beetje jammer. Want de golven de broer nog even steen. Dus je hebt wel druk in je zeil nodig om die golven ja, maar die golven zijn niet meteen weg. Hè. Als de wind afneemt, blijft de golfslag nog heel lang doorgaan. Dus de hoogte verandert daarmee ook niet echt. Dus het remmend effect van die golven wordt eigenlijk alleen maar groter op het moment dat de wind wegvalt. Ja, en dan zou je ook nog goed wegen kunnen om dat iets in de trim op te vangen. Dus je onderlik wat losser, dat je iets meer druk in je zeil doggen. Ja. Dat er meer druk op komt. Het onderlik, dat is de onderste flap die langs de giek rent. En als je daar wat meer bolling in brengt, dan kun je misschien wat minder heug aan de wind. Maar je hebt iets meer druk in je zeil. En je kan wat beter door de golven in. Dus die keuzes moet je dan maar iets kennen. Ja, want heel hoog aan de wind varen, dus zo dicht mogelijk naar die wind toe draaien. Dat is soms interessant inderdaad om een boei te kunnen halen. Maar dat zorgt niet voor meer snelheid. Het is juist wat langzamer dan als je gewoon aan de wind vaart. Hè. Ja, en dat is natuurlijk op je eigen schip heel min te zien. Maar als je daar toch ook nog verleieren, oftewel oxide voort drum willen, ja, dan wordt het nog langer voordat je bij de bovenwindse boei bent. Zeker. Ja, daar willen we heen, hè? Daar gaat het om. Daar willen we naartoe, ja. Alle. En we zien hier het hele veld weer. En de bovenwindse boei zien we hier nu onder in beeld. We zien daar de Zwanenblom aankomen en de Lietse Enemals is ook overstag gegaan. Hè? Dus die komt straks over het stuurboord aan. Ja, het lijkt er toch nog wel heel aan achter, maar nou, die Enemals die kan wel blij wezen met haar naar je meest. Maar goed, de Zwanenblom moet ook nog een slag maken, want die haalt het zo ook niet. Dat klopt, ja. Maar goed, de Zwanenblom kan nou verdedigen. Hè? Dus die slag door de midden van de Zwanenblom, dat is toch, ondanks jouw voorsprong, is het om een beetje ontsluiting te houden met de rest. Ja. Stel dat ze nou stag is zo'n, dan kan Lietse in de water nooit meer tussenkomen. De controle, hoe de nummer 2 eigenlijk, daar komt het op deel. Ja, dus je gaat pas overstag eigenlijk als je de nummer 2 dat ook ziet doen. Of als hij dichterbij komt en je denkt van hé, ik moet nu een slag gaan maken. Ja. Dus je gaat anticiperen op wat het veld achter jou doet. Ja, het is een open deur, maar tussen de boei en jouw tegenstander bluwen. Dat is de opdracht. Zeker. Dus komen ze nu heel laag aan hè, bij de bovenwindse boei. Ja. Dus ze hebben er niet voor gekozen om langer door te varen, maar om al eerder overslag te gaan. Nou, hier zien we nog een keer de uitleg van de baan. De op en neer. Ja, start in het midden en dan een boei in, boei 12 spreader. Om het veld even een beetje op elkaar te houden. Dat je net onderwindse skippen met 10,1 of vaderwindse rak. En boei 3 en boei 4. De keuze, de gate. Gaan we linksom of gaan we rechtsom? Ja. Hier nog een keer het veld. We zien hier nog een keer weer een live beeld in zicht. We zien hier het Abelgaasdiscussie. Ja. En de tiens het leren met de treien Kruiskes van Amsterdam. Zeker. Ja.
Amsterdammers, zie ik keurig. Goeie zielers, ja. Maar hoe kan dat nou? Want we hebben de Open Friese Kampioenschappen en je hebt het over de Amsterdammers. Dat zijn toch geen Friesen? Nee, klopt. Het ben de Iepen Friese kampioenschappen, dus Amsterdammers mij gewoon Nijlaan. En Omdat het schip wel Fries het schip is bouwd in Friesland. Ja. Ja. Maar ik zal het nog sterker vertellen. De eerste winnaar in 1981 van de IFKS. Het schip zielt in de Lietse A-klasse. Lutgerine Smeltekop. Wie André Hoek, of Nico Hoek, die had ik altijd teruggekomen, maar dat weer een Hollander. Die had de eerste IFKS won. Ja, dat kwam alleen rond in Friesland. Nou, de Zwanneblom is mooi draait. Die had zich niks onlutsen van de nummer 12 politie en de wordt dus mooi dicht bij de tonnen draait. Zodat je zo efficiënt mogelijk zielen kunnen. Lietje en de Woord lijkt toch op nummer 12, maar wel een heel lijn achter de nummer 1. Dus, nou, ik zit zo nummer 12, maar dan komt denk ik de avontuur. Ja, de avontuur die had ze wel. Ja, die gaat... Dan in die oren tonnen, die linker tonnen is toch verdediger geweest misschien. Dat denk ik wel dat er hem heel erg gezield had. Maar dat maakt het niks uit, want we kennen wel alvast de verrukking dat hij eerst 12 aan tonnen komt. En dan wordt het inderdaad spannend tussen de Tietsalveren en het Abelgaarskoetje en de Lietse Innewalser en het Lietse Famke, want die gaan elkaar tegenkomen straks richting het laatste rak richting Bovenwindse Boei. Precies, ja. Dus ze komen over bakboord aan en de andere over stuurboord en gaan enig moment elkaar tegenkomen. Zo, Jelle Talsma komt nou op stuurboord op de tonnen aan. Nou ja, had je ook op kop lezen, hindert dat natuurlijk helemaal niks. Had je ook royaal op kop lezen. Maar daar had je gelijk hoor. Dat is ook belangrijk straks om daar een goede keuze in te maken. Wat de voorrang betreft. Nou, de Zwanneblom woensdag. Ik heb de tonnen mooi aan. En had je op kop lezen en het zou mooie dicht bij de tonnen komen, dan is eigenlijk de... Kijk, de fok wat bak houden, zodat een beetje mooi doordraait. Ja, precies. Dat je geen snelheid gaat verliezen door te veel druk op je roer. Ja. Zodat je mooi in één vloeiende beweging de boei kunt ronden. En de gang in het schip houdt. Ja, stuurmodel. Zet Volker Talsma zit voorop, had ik me net vergis. Ja, de Talsma had de Zwanneblom, nadat hij hem van Agen Veldboom kocht had, helemaal restaureerd. Helemaal origineel maken. De roef naar achteren, daarbij was het achterdek ik wat lietser. Ja. Die hier er super op lijst had wat speed van, want dan zit je er lekker met z'n allen op het achterdek. Maar dat staat weer het vroeger wel. Zeker. Heel origineel schip, de Zwanneblom. Want ja, het achterdek was voor de schipper en het gezin. En het goud werd verdiend met wat ervoor zat. Precies, het ruim. precies. Ja. Dus die roef moest zoveel mogelijk naar achteren inderdaad, want ja, daar woon je dan wel, maar daar werd niet het geld verdiend. Ja, ja, dat is zoals nou bij sommige skippers een vrij grote achterdekken. En daar is ook een marge voor. De IFKS had de zogenaamde omschrijving scheepsuitrusting, dus dit precies in werd het schip al voldaan had. En er zit bijvoorbeeld nou, hier zien we de avonturen die de ronding gaan doen. Dus ja, prachtig. Mooi, als keurig, tweede snelheid. heeft een mooie slag gemaakt. Ja. En daar komt het Abelgaarse scootje ook al aan. Ja, de Tietz het leren daarachter, die lijkt een beetje leger. Maar had hij mooi gong horen, dan is er niks aan de hand bij de tonnen, dan had hij die prachtig. Je moet nou net denken van, oh jee, een beetje kniepen, want dan, dat is de valkuil. Hè. Dan hoe de was wordt, dan ga je mooi terugzielen. Dan zullen we het iets meer van de rug van voren van de skipper, dan zullen we dat de Tietz het leren prima de tonnen hebben. Mooi op snelheid gerond. Er kwam vrij ruim aan. Ja, helemaal goed. Ja.
is het de bewijszielen. De God slaan, dat is dan ongevallen. Ja, dat heel veel deze skip ik gewoon. Dan wordt ik wel voorlezen, maar de wedstrijd is nog lang. Zeker. En dan is soms de keuze maken, hè, van ga ik hem zo scherp mogelijk aansnijden, zo min mogelijk meters maken, of kies ik voor iets meer ruimte en hou ik snelheid. Nou ja, het IJsselmeer is de keuze denk ik snel gemaakt, want je wil snelheid hebben om zeker die bovenwindse boei goed te kunnen ronden. Ja. Nou, dan komt het Lietse Famke on, die leidt onder Lietse en de Waard. Nou, ze kennen beide wel helje, maar die kinderen zo wat dubbel. Ik ga hem heen straks. Fokkeloet naar voren. Maar er is juist nou dus het verschil in snelheid even. Het Lietse en de Waard krijgt toch wat meer gong, omdat hij wat roemer zielt. Ja. En nou, ik vind dat Lietse en de Waard eigenlijk wel heel beleefd is in het Lietse Famke. Want ondanks het feit dat ze wel roemte aan hadden, je kan er best wel wat Ze op geven vallen. heel veel ruimte. Ja. Ja, je kan wel wat vuile wien aan, denk ik dan. Maar. Ja. Nou gooien ze het gaatje een beetje dicht. Ja. Maar genoeg ruimte inderdaad om allebei veilig te kunnen ronden. En nou is het kijken of je dan het bovenwindse schip of die de wind wat uit de zeilen kan nemen. Dat lijkt hier te gebeuren, hè? Ja. Hij gaat er op snelheid overheen. Ja, hij had natuurlijk ook hij hier natuurlijk een grotere basissnelheid naar de tonnentag. Dus ja. dan zet dat wat meer terug. Ik heb de broekophouder, de Jester Madders, om het tonen daarachter de vriendschap. Sander Meter. Vorige week ik al in de actie geweest hè, bij Huzum. Sander Meter vorig in twar in het klassement en die zit nou daar wat in de middenmoot, of eigenlijk wat in de achtereind. Ja. We zien dat het veld eigenlijk toch nog in twee groepen weliswaar, maar wel dicht bij elkaar zit. Ja. Je hebt vooraan, daar zit er wat meer ruimte en dan het middenstuk zit allemaal vrij dicht bij elkaar. Het is mooi om te zien, er wordt echt gestreden. Ja, en hier zien we de Lutgerdiner Smeltenkop en daarboven de Nijendij. Welvaart daarachter en de Friesland. De Friesland leidt er volgens mij krijgt toch echt wat beter bij, dus die gaan wat plakjes van in. De vorige tonronding denk volgens mij iets van een 9e plak. Ja, 8e, 9e laagste ja, inderdaad. dat hebben ze nou net. Ze hebben wat verloren. Ik word krap van bij de tonnen liep het zo. De gong er wat uit. Ja. Ja, ze zijn wat aan het knijpen. Hè. Probeer hem te hoog. Ja. Probeer hem kost wat kost nog te halen. Toch een opschietertje misschien. Ja, misschien wat te betekent met opzitterke dan. Want weet je, ze echt hoe dwars in. Gaat nu los, hè? Nu gaat hij echt dus. Nu is het echt. Ja. Nu komt hij echt. Okay. Maar dit wordt wel krap. Ja. Kijk, ze moeten echt helemaal in de wind sturen om de ton nog te halen. En je moet bij elk deel van de romp wat je vrij bloeien. Bij de SK's mag je de geek, bij de geek mag je de tonnen vertrouwen, maar bij de IFK's mag je dat net. En de simpele reden daarvoor is dat de IFK's de regels hanteert zoals de rest van de wereld dat ook doet. Ja. En dat betekent dat je bij geen enkel deel van het schip zelfs de schoot de tonnenrijtje mag. Ja. Maar ze zijn eromheen. Ja. Maar de snelheid is wel weg. De hoop op zegen, het klavertje. Ruud Vlieger, gaat er met gong omheen. Zo, en dan zien we het doeken van Marten, die doekt in dat God. Die betekent dat hij straks bij de spreader dat hij een keuze had. Dat hij binnenste skip is. Nou, dan, dat is net onvoordelig, denk ik. Daarachter komt de opstekker aan. Die heb ik aardig gezield. Met gong om het tonen. Maar hier zien we weer het veld, hoe het ervoor ligt. We zien dat eigenlijk iedereen dezelfde lijn houdt.
Met 1 uitzondering. Nooit volmaakt kiest... Ja, die lijkt toch wel een heel lijn achter. Die mag nog op betonnen. Die moet nog, ja. Die mag nog op betonnen, ja. Zo, de Lietse band maken ik een opzetten, maar die worden door Gautam hoe stag dwongen, omdat Gautam met zeilen bakboord voorrang hier. Ja, dan ben je of hoe stag, of je gaat er achter del. Nou, in dit geval hier achter del misschien net zo'n rare keuze was, want ze zitten betonnen. Ze nemen een week naar mij. Ja, en wat is hier het gevolg van? Je bent om een tonnengang, dus je moet net nog een keer om een tonnen, maar je moet een rondje draaien. En, ja, want ze zijn aan de bovenkant wel... Precies. Ze hebben een goede kant gerond, alleen helaas geraakt. Ja. Dus ze moeten een 360 maken. Ja, klopt. Een 360 graden draaien. En dat is eigenlijk een van de weinige uitzonderingen op het internationale zielreglement. Ja. Maar dat je in de Lidse boordjes zielen en je maatjes zijn fouten, dan wat je Nog een keer om de ton. 360 graden draaien. Maar ja, de scooters is weer wat log. Die FK's hebben betocht, 1 is genoeg. Maar 360 graden, dan moet je een keer oestag en een keer gijpen. Dus net dat je in de bakboordslag zit, gijpen en dan stil wordt weer voetzielen. Dat moet wel afgemaakt worden. worden. Dat is net genoeg, hij moet afmaken worden. Ja. Maar waar je dat doet, maakt niet uit. Als het maar in het rak is, waarin het... dus na de ronding van de boeien. Ja, zo snel mogelijk vrijvaren stiert er dan en dan die straf nemen. De sanctie nemen. Ja. En het zo doen dat eventuele andere schepen er geen last van hebben. Ja, je gaat in die manoeuvre helemaal geen voorrang. En kan zien laat je zeil op bakboord, je met echte oorskippen al je vrijvaren. En zo'n straf is op zich wel pittig, maar dat kost toch een hoop tijd. Dat kost heel veel tijd. Ja, zeker dat je dicht bij me kon lezen, nou dan heb je er echt goed nadeel van. Ja. Maar ja, misschien ik voordeel van gewoon terug te betieren toen start ik in. Dus dat heft me kort er weer op, laten we maar zeggen. Ja. Nou, hier zien we weer een breed gespreid veld richting de benedenwindse toe. Richting de gate. De vraag is, gaan we nu nog steeds schepen zien die weer stuurboord afdraaien en richting hinderlopen varen? Ik vraag het me af. Ja, ik vind dat er terug als dat zeist. Want we konden wel concluderen dat het Lietse en de Wald, die gangen maar rechter tonnen. Wie dat tegelijk met de avontuur en volgens mij die om de linker tonnen gang. En hij zit over wat plakjes verspillen. Ja. Ja, je ziet de afgelopen keer inderdaad dat iedereen die bakboord omging, daar voordeel mee had ten opzichte van iedereen die stuurboord omging. Ja. Zo'n aanbekeer die beziekert zo voordelig mogelijk de tonnen te onderhouden. Je hebt hier alle ruimte, kistkippen in de buurt. En het mooiste is dus echt onder de wienlijst en dan bij de tonnendel. Zodat het vol gas en vol op hechten het cruiserak inziet. Ja, prachtig om te zien dat het teamwerk aan boord van de schepen. Iedereen heeft zo zijn eigen taak. We hebben natuurlijk mensen op het achterschip zitten. Natuurlijk de schipper aan het helmhout. Mensen aan de grootschoot. Dat zijn er 3. Ja, meestal wel 3, 4 soms. Ja. Ja. We hebben natuurlijk mensen bij het zwaard zitten. Mensen die de fok overhalen en de loot erin zetten. En natuurlijk de adviseur die alles in de gaten houdt. Zullen de tijd leren die... Dit is net een hele mooie onderhelling. Die, ruim, hè? Ja, ze komen echt heel naar beneden de tonnen uit. Nou lijkt er net een schip heel goed in de buurt, dus dat zal net voor een bedreiging wezen van hun plakje. Maar je wil het juist toch echt onderwien bij die tonnendel. Zodat je zo weinig mogelijk meters hoeft te zielen met een poppeta. Maar goed, dat betekent ook dat je redelijk wat ruimte moet laten eigenlijk ten opzichte van de ton. Hè? Dus op het moment dat je hem strakker aanhoudt, dan lukt dat niet. Hè? Dus dan moet je eigenlijk te veel doorgaan om die aan de windse slag te kunnen maken. Ja, dus je moet al vroegtijdig de keuze maken. Hè, klopt. En dat is bij scootjesielen wel interessant, want als je dat onderheljen heel overdreven doet, wat de zieltechnisch natuurlijk geweldig is, daarmee ga je eigenlijk boeten de zone van try-skippen al dwarslisten. Ja. En dan, dat zorgt ervoor
dat er soms een heel soort ruimte ontstaat. Dus ja, je moet het goed afwegen wat je daarmee doet. Het is hartstikke 10:12. Ik zou zeggen, we zijn een uur onderwijs, maar dat is natuurlijk net zo. We beginnen een uitstel. Ja. Ik schat in dat we zo'n 3 kwartier onderwijs binnen. En we zien het veld zich uittekenen, uitschriften eigenlijk al. Hè? Ja. We hebben een duidelijke kopgroep. Waarin de afstand al best wel redelijk groot is. Ten opzichte van elkaar. En we zien een heel dicht middenveld eigenlijk. Dus daar zal zeker nog echt strijd zijn. Ja. Als de voorste 4 zeg maar geen grote fouten maken, dan verwacht ik dat die hun plekje niet meer aan het afgeven zijn. Nee, de wind is toch wel vrij stabiel. Dus de omstandigheden ben ik wel zodanig dat je goed verdedigen kan. Ja. De keuze van welke toon je neemt is ik eigenlijk natuurlijk. Dus de eerste fjouwer was strijd dat zo wel eens blauw kennen. Nou, we kunnen ondertussen ook even zien naar de voorlopige uitslag van de B. Op nummer 1 de Utten Thuis, Luc Elzinga, met Jessem, 3 Dwarpen, Igna Brege en de Vries. Nummer 2, 3 de Westenwind, Daan van der Meer. Silde Vleet die nog in de A-klasse. 4e plakje, Jonge Jan. Echt een skip met potentie, dus die zien we nog volle meer zien van de week. En 5e Vrije Fresena, Age Banstra. 6 Bas Krom, verwisseling. Zoon, Hilke 2, Gerrit Zienstra. 8e plakje Mark de Koe, met de hoop op zee. En dan hebben we nummer 9 de 3 gebroeders, oud skip van Langmar, Neger van der Hoef. Nummer 10 de Skekel, Jelle Los. Olwe Kallemerdammen, Simon van der Lingen. Op nummer 12 Gerrit de Vries bij de Gerrit de Vries. Met Snits, komen die man. Nummer 13 de Frunskip, het Blauw Husterskoetsje, Dennis Landman. Nummer 14 de Gaast Madderskoetsje, de Dageraad, skipper Rijn Wiebeleenstra. Nummer 15 de Eenvoud uit Haas, Remy de Boer. En nummer 16 Walter van der Vecht bij de Lege Woorden. Het grote skoetsje de Lege Woorden op de laatste plak. Dan zijn we weer terug bij de kleine A. Waar we het veld, het achterveld richting de Benedenwindse Ton zien gaan, richting de gate. En we zien dat de eerste schepen die de gate hebben gepasseerd alweer de volgende slag aan het maken zijn. We zien de Zwannenbloem, de Avontuur en het Abacaasterskoetsje en de Tietsaltleren zijn alweer de slag richting de Bovenwindse Ton aan het maken. En ze liggen eigenlijk redelijk op één lijn, alleen ja, de Zwannenblom is natuurlijk wat verder doorgevaren en ligt heel hoog, dus die kan deze slag eigenlijk gewoon mooi afmaken. Bij de Tietsaltleren zal het nog spannend worden, denk ik, als ik hem zo inschat, om die Bovenwindse Ton in één slag te kunnen halen. Want de golven zullen ze toch een beetje ook opzij zetten. Maar het is een keuze die ze gemaakt hebben, dus ze zullen er goed over nagedacht hebben. En de adviseur zal gezegd hebben, nou het moet kunnen. Dus we gaan het zien. Ja, dat is natuurlijk de adviseur had daar denk ik wel een leidende rol in. Want de skipper had het drukker nog, maar het skip onder wien houden. Die moet zich daarop concentreren. Tenminste, dat zou ik doen. Dan hebben ze volle mogelijk snelheid in het skip en dan houden ze volle mogelijk onder wien. En de adviseur die zult wel opminnen met oren skippen of met vlagen lezen. Ja. En dan, dat werkt het beste. Dat is een goede taakverdeling. Hè? Ja, dus, en dat je daar een gouden team in hebt. We hebben natuurlijk al aan de dagen, vooral zien bij Jervingen, met het hele team van adviseurs. Nou, het is natuurlijk geweldig om te zien. Fantastisch om te zien. Ja. Ja. Nee, maar dat is wel goed om te vermelden. Hè? Dus, het team wat het schip vaart wordt ondersteund door de adviseur die eigenlijk de wedstrijd in de gaten houdt en de strategie. Absoluut. Natuurlijk gezamenlijk, maar wel de strategie ook uitzet. Ja. En zegt van dit is het beste moment om de volgende slag te gaan maken. Ja, absoluut. Ja. En dat zijn twee hele verschillende taken. Ja, klopt.
zo de Friesland en de welvaart daar wat boven. Die lijkt wat dichter naar je staan, wat dichter naar de Hegetonneta. En het Gautemerskoetsje. En als we dat zo zeggen, dan lijkt het Gautemerskoetsje, die lijkt toch een beetje onder de Friesland. Nou lijkt het wel als de twee famkes toch wat de oorval is het op politie aan de wand. Ja. En de twee famkes is toch een beetje een subtopper, maar ja, ik weet uit ervaring. Pieter Jansma moet je nooit onderschatten. Dat is natuurlijk een grote fout dat je mij te kennen, want met die jongens met scholen, die doen echt goed mee met het Lietse skipje. Nou, weer een prachtig overzicht van het veld. Ja, hoeveel die indruk van mij in de Lietse A-klasse. Nou, we zullen je natuurlijk meer skippen, want ik denk dat de grote A-klasse ik al wat onder het ICION is. Maar nieuwtje deelnemers hè, dit hier. Dat is Ja, heel veel, hè? record. Ja. Nieuwtje, ja, een hele hoop skippen. Maar dat gaat prima zo. We hebben eigenlijk geen noemenswaardige incidenten, jongen. Nee. Dus het gaat hartstikke mooi met de aantal van nieuwtje scootjes in de Lietse A-klasse. En ik was benieuwd of dit nou het maximum aantal is, of dat er eventueel nog schepen bij zouden kunnen komen. En ik heb me laten informeren dat dat op zich zou kunnen. Op het moment dat er een schip is wat voldoet aan het reglement, kan er nog iemand deelnemen? Ja, kijk, er had natuurlijk twee dingen. Als je een scootje vindt ergens en die bouwst op nevens de regels van de IFKS, dan kun je het ook inschrijven. Ja. Prima. Maar goed, het orenpunt is dat de IFKS bij zo'n 60 scootjes in totaal de grens van de groei wat bereikt had. Het is groot, hè? Had ik het nice een beetje volgje erop. Ja. Dus ja, daar met ze goed aan uitdenken in ieder geval. Ja. Ja. Maar als je inderdaad een scootje vindt en dat is onlangs gebeurd natuurlijk. Ja, in de grote A-klasse zielt de vrouw Jantje, de raket, wat ik wel neemt. Splinternice skip, dus die heeft in het voorseizoen ik wil wat zien laten. Dus daar zijn we van ik misschien wel wat van zien. En het is uiteindelijk, ik zei dat in deze klasse, de Lietse A-klasse, het Lietse baan is een nice scootje om het even tussen aanhalingstekens te nemen. Het scootje heeft nog neer jij er in de IFKS vat. Zielde altijd wol, met een grote roef erop. En dat is een soort recreatiescootje. Die zielt nou toch mee in de IFKS, dus eigenlijk een nice scootje. Ja. Goed, we zien hier de ronding. Van boven. Ja, zo, ja, de Talsma die er al. Die gaat om op tonnen en die gaat naar onder het liet stukje nog naar de spreader. Ja. De loerten wordt naar voren hellen. Hij lijkt zijn voorsprong goed vast te houden. Ja, en de avontuur steady op een tweede plakje. Zeker. Ja. En dan derde inderdaad het Abbegaarse scootje. Ja, Abbegaarse scootje die had net altijd in de Lietse A-klasse zield. Die weer vroeger een beetje langer. Ik denk zo'n hele meter of zo. Dus dat is natuurlijk een hele ongelukkige lengte in de grote klasse. Dus hij heeft een stukje tussenuit hellen en sindsdien varen ze in de Lietse A-klasse. En dat was het heel aardig mee. Maar het is dan heel skoffelien, want ze zien al jaren mee in de Lietse A-klasse. Echt een vaste waarde hier. En maar zoals ik mooi derde plakje. En daar hebben ze wel vaker, jongen. Ja. Nee, want 17,5 meter inderdaad in de grote A, dat is natuurlijk, ben je heel klein, dus je hebt gewoon zo minder basissnelheid. Ja, exact. Ja, klopt. Ja, hoe langer je schip is in principe, hoe meer basissnelheid je zou kunnen genereren. Ja, dus het idee van Aangevelboom om net meer het schip ermee te flexen is net helemaal slagen, maar ze hebben er een stukje tussenuit hellen in plaats van verlengen. En dat is met meer skippen gebeurd. De Friesland hetzelfde verhaal. Het schip weer volle langer. Ingekort. Ja, het ik in alle klassen van de IFKS wel zield als het scootje van Vergeer. Wie vroeger ik nog een SKS-skip. Lorik Meter weet altijd van. En Johannes de Vries, de heid van Gerrit de Vries, die we kregen nemen in de B-klasse. Hij leeft net meer, maar die had in 2018 het schip kocht. En in Kwadden en zelf ik nog een IS-zield in de Lietse A-klasse, bij de Friesland. Apenga om de ton.
snelheid om die bovenwindse ton heen. Ja, die keer neemde ik de Friesland even. De Friesland. En die is gebouwd in Briltil. En dat is eigenlijk net tastig, want een van de eigenschappen die een scootje had, om maar die even mee te doen, is dat die bouwd werd in Friesland. En dat is bij de Friesland net zo. En dat is ook bij de Noordvoormaak net zo. De beide scootjes zijn gebouwd in Briltil. Maar die toch al zo lang mee dat op een bepaald moment, dat is ook al hier in Lien, het IFKS zei, nou, die zonder weer uit. Die binnen in de statuten met name neemt dat ze gewoon meid waarmee bij de IFKS, ondanks dat ze net in Friesland bouwt binnen. En dan ben er meer. Daar is het oude skip van Kees Hermsen, de Ulbe Zwaga, die maai ik dan met de IFKS. Maar die kans is net zo heel groot meer, want die laat Sint-Wurg als museumskip bij het Scootiemuseum in Jennewaard. Die vaart niet zo ver. Nee, in een ringveer, in een heel iets stukje van een ringveer, dus die komt net zo ver meer inderdaad. Maar die ben met name neemt in de statuten van de IFKS dat ze wel meid van maaien. Maar dat betekent dus dat ze al meezeilden in de wedstrijd voordat het reglement die aanpassing deed? Ja, dus skippen zullen echt al heel lang mee inderdaad. Ja, klopt. Ja. Nou, hier zien we de Amsterdammers. Die is wat leren, ja. Die is ook gewoon in Friesland bouwt. Een smelskip. Een heegtuig. En daar komt over bakboord het Lietse Famke aan varen, is dat? Ja, ja, Lietse Famke komt daar achteraan. Ja. Hoog aan de wind om de bovenwindse boei te halen. Ja, ze doen het heel mooi, heel keurig. Opschietertje. Prachtig. Ja, lijkt het haast wel inderdaad, ja. Ja. Prachtige beelden van het mooie skip, mooie boeteverlaatster. Die had in de jaren van 2001 tot 2015 weer het eigenlijk in de smelterkop. En die had toch wel een aantal kampioenstitels binnenhalen. Dus we willen natuurlijk geen druk op de schouders van Herke Bosma lezen, maar het werd wel een steed, Herke. Nou, ze doen zeker hun best. Ja, absoluut. Er wordt niks van zeggen, hè. Ze doen het fantastisch. Ja. En dan hebben we de broek ophalen weer. Die zijn plekje ook mooi vasthoudt. Ja, absoluut. Maar dat is juist wat een adviseur doet. Want ik weet even net waar de adviseur is. Maar die hebben ze net altijd mee. En in het vastseizoen dan wisselt dat wel eens wat. Dan hebben ze wat een oren samenstelling. Qua adviseur had ik me net vergis. En nu zit ze steady erbij. Bovenin. Ja, het is toch, ondanks het feit dat ze bot uit elkaar is naar een krappe oerenziel, is het, ja, je begint op hetzelfde moment en ben een heel aantal skippen goed om elkaar wegen. Dus je moet echt het verschil maken. En je kun je geen fouten veroorloven. Ja. Dus je moet alles zien en alles opvangen. En elk vlaagje pakken en zien. Dat kun je net al innig. Dus daar heeft de adviseur ook een hele belangrijke rol in. Maar goed, de adviseur geeft de schipper de informatie door. En de schipper doet daarmee uiteindelijk natuurlijk wat hem ook het beste doet. Ja, dat is ik zo. En toch, de vraag is in hoe lang wil je daarover uitdenken. Want je moet in je focus blijven, dat skip te zien. Dus je ken ik, dit zit natuurlijk een bepaalde marge in. Je vertrouwt je adviseur zodanig dat je denkt, nou, als hij zei, we gaan nog starten, dan doe ik. Ja. Of neem je zelf de beslissing. Dat is natuurlijk, elk team doet het weer oors. Maar in mijn optiek, in mijn beleving, maar de skipper gewoon echt, die kent dat skip het allerbeste en die voelt het aan. Steekt er al die energie en die focus in, dan is dat stuk is goed oude kaart. En dan ben er oren die het om hen in joggen van daar hebben we wijs of daar net. Ja. En ik zou er dan van kiezen om echt er goed op te vertrouwen. Zeker. En, ja, want ik heb het net zien en de adviseur wil dus waar ben ik om daar niet te gaan. Ja.
Tenzij het echt met veiligheid en dingen dat je het zorgt van nou dit komt net goed. Dat je skip gewoon zelf heel goed kennen. Maar in het algemeen zoek daar wel bottom vertrouwen. Hier zien we weer ruimte bij de boei. Ja, keurig. Liet je aan de water mooi tussen. 12 hampjes erboven. Ze lossen dat heel mooi op met z'n beiden. Ja. Prachtig. De welvaart hebben we boven. Ze is een mooie afvallen. En dan met name zijn skippers de welvaart, die toch echt een hele bulte tuur gaat. Meer tuur dan zo'n skipkast de 12 hampjes. Ja, die kennen wel eens hoe hinnen broezen met gong straks. En de smeltkop die... Ja, Lutgerdina. Mooi. Die hebben ze verlengd ooit. Dat zandje met dat zien je. Die weer 15 meter nog wat. Heel lang in Lietse A. En hebben ze verkozen om te verlengen. Maar wel zodanig dat hij nog steeds in Lietse A zit. Ja. Nou ja, goed, maar je wil het uiterste uit je schip halen natuurlijk om zo goed mogelijk mee te komen in het veld. Ja, want we kennen wel een mooi verhaal naar hoe origineel en nostalgisch dit al is. En dat is ik zo. Maar dat gaat wel om het eerste plak. We willen winnen. Zeker. En, dus binnen de grenzen die er zijn, probeer je dat zo goed mogelijk te doen. Exact. En hij is verlengd destijds bij Heiko van der Werven in Drachten. We hebben het krijgen hier. Dus op dezelfde werf als werd er bouwd is. Lutgerdina smeltkop is sterk gebouwd. Eerder verlengd. Ik dacht hier is 4 vliegen, maar misschien is het wel meer, dat weet ik even net. Zo, de verschillende hoeken, hoe ze nou omkomen, de doeken van Martena en het Gautam Mascucci hebben beide echt knap de tonnen omzield en toch de Friesland werkt krap, hè? Dat krijg ik al zo. Maar ze beginnen nou om een opzitter. Ik vind het krap genoeg en dat wordt wel lastig, want als ze nou een start kennen en het zil haast wel matten, dan komen ze natuurlijk wel een beetje in een probleem met de opstekker. Want die komt er gewoon om met gong, hoe bak wordt. Ja. Dus ja, wat wordt het? En hoe meer dichter dat je bij de tonnen bent, hoe krapper het wordt. Ze Dus zitten dit nu al wordt echt wel, onder de ton, hè? Ja, ze laten de vak vol vallen. Ja, dat is de enige keuze die je gaat, hè? Ze moeten echt snelheid maken. Ze proberen... Ja, dit wordt Nee, heel ze gaan overstag. Ja, maar dat wordt wel Nou wordt het krap heel spannend. met de opstekker, want ja, dat... En varen op dit En dan? moment over stuurboord. Ja, dit kent net, ja. En dan gaan ze nu weer terug. Ja. Maar dan liggen ze stil eigenlijk, hè? Ja. Nou, in Inewien heb je Noordvoorrang, dus ze hinderen nou wel de opstekker. Dus dit is toch wel een fout, weet je meidje. Je ziet ook... En ze zit ik op de tonnen, tenminste, dat is ik wat voorbarig, nog maar... niet, maar ja, nu wel. Ja, zo. Nou, dit is duidelijk. Ja. Nou ja, goed, dan kun je eens opstekker in tinkerlip, maar... daar zit het er wel omheen. Maar goed, echt netjes is het net. Nee, dit is toch wat een inschattingsfout. Om zo onder de tonnen uit te komen. Ja, en dat terwijl ze ook de vorige aansnijing van de bovenwindse boei eigenlijk op dezelfde manier hebben gedaan. En toen al, nou ja, met heel weinig gang inderdaad net omheen konden. Ja, dus je had eigenlijk verwacht dat ze daarvan geleerd zouden hebben en zouden zeggen van, goh, we steken nog een stukje dat verder de door. opstekker had wel de protestvlaggen erin. Ja. Nou, dat zult zien de Frieslandwijze, dat kennen dus. Ja, die bent toch hinderen bij de boei. Zeker. Ja, en hoe zou dat nou zitten? Ze moeten een rondje draaien vanwege dat ze de tonnen rekken gaan. En als ze willen dat die vlag uitgaat, maar ze misschien ook nog een rondje maatje. Dus nou, dan lees je wel een heel aan achter in één keer. Ja, want 1 rondje is alleen maar het raken van de boei. Ja. Nog niet het protest inderdaad van je opponent. Nee. Die gehinderd is door jou, hè? Want dat is wat er aan de hand Ja, is. precies. Zo, je ziet wel heel mooi onderin Gautam en de doeken van Martena beide het grutsel aan de andere kant. Ja. Heel mooi beeld. Maar goed, er zit natuurlijk ook weer een voorrangsaspect in. Gautam heeft het zeilbakboord. Dus die heeft voorrang op de doeken van Martena. En zo die de doeken van Martena omhoog dwingen, oftewel naar stuurboord in dit geval, dan moet de doeken grijpen. Moet hij grijpen, ja. Nou, dan kunnen de mensen bij Gautam maar protlessen gaan. Maar dan ontstaat er natuurlijk een nieuwe voorrangssituatie. Zeker. Dan Loef wijkt voor Lei. Ja. En dan wordt nog steeds de Dan doeken moet ze van nog steeds Martena wijken. aan de kant. Dus Ja. het is een interessante situatie. Maar voorlopig is ik gewoon rechtdoor. En er niks aan de hand. En wat je bij de kleinere schepen wel ziet gebeuren op dat moment is dat ze
een slingerbeweging gaan maken. Zodat ze een klein beetje afremmen, zodat ze wat achter het schip komen wat jou dwingt in een bepaalde positie. Zodat je wind uit de zeilen gaat nemen. Nou, dat hoef je met een scootje niet te gaan proberen. Want dat, Nee, maar dit weegt 16 ton, dus dat vergeet het maar. Ja. Maar waar ze wel voor kunnen kiezen is om nu al te gaan grijpen. Het grootste naar de andere kant brengen. Zodat je toch wat vuile wind creëert inderdaad bij je opponent. Nou ja, ze liggen wat achter, hè? Klopt, en je kunt inderdaad er heel angstvallig naast plakken, maar Gijp had nog een voordeel. Dan kun je er een omhoog zitten. Ja. Eigen de eigen koers finishschoten te varen. zijn geweest. Ja. Dus we hebben Dat de betekent- winnaar. Nee, dat betekent dat de finish erin leidt. Ik denk dat Jelle Talsma nou op naar de finish gaat. En wat krijg ik zeggen bij de orenklassen, Oh ja. is dat bij de bovenwinste ton, dat daar finished wordt. Dus We korten het parcours wat in. eigenlijk is dat inderdaad het inkwartje van de wedstrijd, heet dat officieel. Maar wij nemen dat gewoon de finish, want wat er als eerste door Hennig die wint. Ja. Dus het betekent dat straks de Zwanenblom en de Avontuur de laatste slag gaan maken richting de bovenwindse boei. Ja, er zullen er nog wat in zitten. De Zwanenblom zo op een trace die Git no stag. Kijk, de Zwanenblom gaat nu inderdaad. En hij leidt een stuk hoger. En voor de avontuur. En we kennen op trace die afstand lastig in te scotten. Maar als de Zwanenblom hier hoe stag gaat, dan kunnen we er wel van uitgaan dat zij echt vrij voor is. Zoals dan door je als kopper in dit net. Ja. Dus daar ben ik gewoon heel zeker van zijn zaak. En kind hoe stag. En wellicht is er dan nog een stilbeslagmaatje maar naar de finish daar straks. Johan, je hebt best wel ervaring met het varen op dit soort schepen. En ook wel met de wedstrijden. Als je nou weet van, ja, dus de finish komt eraan, ik lig midden in het veld. Wat gaat er dan door je heen? Wat ga je dan doen? Ja, je gaat toch onbewust, je is toch onbewust zien van wat ken ik nog dwaan? Waar laat er van me? Waar laat er achter me? Is mijn plak bepaald of ken ik nog wat dwaan? En met name bij tonrondingen, dat vind ik wel belangrijk om daar een slag te slaan. We zullen er trouwens een blauwe boei lezen, als ik me net vergis. En dat betekent dat de benedense boei dat die verplaatst is. We hebben dat, ik krijg even net helemaal goed meekregen. Maar het is, soms draait de wind wat inderdaad en dan is de spanning wat uit de wedstrijd. En dan had de IFK's die kinderen een blauwe ton inlezen. En die hebben ze wat verplaatst. Zodat het kruisrak toch wat echt weer een kruisrak is. Het laatste stukje van de wedstrijd verdedigen we aanvallen. Soms dan lees je Sabaroet, dan is het alles of niets. En de alles of niets slag, Harry Amsterdam, bekende zielder, die neemt dat de wil op de kipslag. Prachtig, neem het zat je wollen. Maar soms heb je niks meer te verliezen, dus de dood op de gladiolen. Maar dat hield dus net van de Zwanenblom, maar die zielt onbedreigd naar de eerste plakje daar. Jelle Talsma relaxed aan het helm houdt. Prachtig, mooi. Concentratie, hè? Ja, heel mooi. Keurig. Wat een mooi beeld is het toch als je zo het aanwindse rak met een mooi windje, niet te hard. Ja, en we zitten je net alleen nog van het wedstrijd. Ik van de mooiste scootjes. Ik vind dit toch een van de mooiste scootjes. Zwanenblom. Ja. Dat maken we volgens mij best wel even zezen. Eigenlijk prachtig gerestaureerd. En zo gerestaureerd dat het ook nog steeds een snel schip is. Ja, dat is fantastisch. Ja. En ja. Mooi vol tuig. Gaan ze op de finishlijn af. En hier zien we nog wat bijzonders. Ik zie de gaffel van het schip naar beneden, die nu weer omhoog gaat. Ja, maar ik denk dat de grote A-klasse in de vierde zich kleren op mij is van de wedstrijd. Daar gaat het alles kijken van. Ja, maar dat kind gewoon trots. Zeker. De show must go on, dus de grote A-klasse die is al druk aan het inzielen. Aan het dringen al, wij willen graag. Ja, nou dat is logisch. Hè. Je wil even weten hoe
hoe het wedstrijd werd erbij leidt. Dus mooi op het wetter op. Wij dienen altijd een uur van tevoren beginnen we aan ijsziel. Ja. Nou, de ton komt in beeld. Dus we kijken nog een keer omhoog. Er staat het grootste er mooi op. Valt die mooi vol. Geen rimpeltjes erin. Nee. Nou, daar gaan ze. Jelle Talsma, Zwanneblom. De winnaar van Hielpen. Zie je? Daar is hij. Nou, prachtig. En ze zijn er blij bij. Prachtig. De schoot gaat los en ze vallen af inderdaad om... Ja, dit is fantastisch dat je begint met een overwinning. Heel mooi, hè? Ja, prachtig. Helemaal goed. Ja, prachtige wedstrijd. Ja, en nou, de nummer 12 is nog een heel eind voort. Dat is de avontuur. Dus dat wordt het nog wel even. Ondertussen geven we even naar Maaike. Die gaat even met Romke de Jong praten. Scootje De Zwanneblom komt als eerste oer de finish in de Lietse A-klasse. Mooi Jelle Tolsma als skipper en vanzelfs zijn bemanning hierop hielpen. Wat de wedstrijd helemaal volgen had is Romke de Jong, initiatiefnemer van IFKS TV. Wie het een overduidelijke winnaar hier in de Lietse A-klasse? Ja, zeker, absoluut. Jelle looy vanaf het eerste moment startte vrij onderin bij de pin. Hebben we hier volgens mij het laatste scootje onder op de lijn. En een beetje heger als van mij weer dat de Lietse en de water. En ja, hij ziet er mooi uit. Hij wie direct aan is alles. Eerst wel het Jelle wel direct voor ons zit en eigenlijk eerst om het onder kwam. Ja, oppermachtig dus Joet en terjocht de winnaar. De Lietse en de Water hier staat door als tweede ongeveer om de Boppenwiense tonnen. Ja. Maar die zullen nou dadelijk, er zit sowieso een heel groot gat tussen de nummer 1 en 2. Maar die zullen nou ook net meer als tweede. Wat is er mooiste gebeurd? Nou, ik denk dat ze een verkeerd slagje maken. Dat heb ik net goed in de gaten houden. Maar dus eerst op een gegeven moment de Lietse en de Water die wie het waren. Maar ik zie bijvoorbeeld het allereerste scootje, dat zie je bij de eerste 18 jaar zien volgens mij. En die is helemaal naar voren gegaan. Dus ik denk dat ze in Kruisrak dat ze het wat verspillen. Hè. Ja, wie er nog meer opvallende situaties in deze wedstrijd? Ja, wat me opvalt dat we de eerste twaalf boeierronding maar de Lietse Famkes, die hier een bakboord situatie maar de Lutgedien Smeltenkop. En die ging de Valence en dat koelde lang niet. Hij moest zijn natuurlijk inleiden om onvaren te voorkomen. Hij had juist er goed luisteren naar Jaap Jelle. De ZZZ voerde hij even uit. En dat doen we keurig. Alleen hij kon daarna weer er haast op uit, want hij kreeg de tonnen aan. Maar een opzitter moest er boven in zijn tonnen halen. Dat vond ik wel een hele mooie actie. Ja, schitterend. En dan is Nies Krek als tweede oer de finishgang. Zullen we hier achter ons het scootje? Ja, dat is het scootje van Heeg. Ik zou het correct nog, maar even zien. De avontuur, ja. Ja, klopt. Ja. Oh, het scootje van Gerrit en... We hebben nog nooit zo'n Grutte Lietse A-klasse hoorn. Het is echt een prachtig gezicht. Jochentje scootjes. Ja, officieel meer als dat er in klasse kennen bij de IFKS. Maar omdat ze wat kwarter binnen. Nou, ze zijn 3 meter ongeveer kwarter als de Grutte A-klasse. En de technische commissie, maar de wedstrijdcommissie online, dat het prima weer om een jontje in deze klasse te hebben. Dus prima. Ja. Maar deze klasse die is inderdaad, ik krijg hem in mijn boekje, we hebben nog een plakje hoor. Of we met het boekje aanpassen op de startlijn. Ja, precies. Want die startlijn, die lengte, die wordt bepaald onder het aantal scheepslengte van Marco Shield. Ja, en dan gaan ze wel uit van de grote schepen. Dus ze zijn van, nou ja, op basis van de lengte van deze scootje, dan kan het prima. Ja. Saskia had er wel goedkeuring van, heb ik begrepen. Saskia Westerhof hebben het dan over de wedstrijdleider van de IFKS. Doet alle wedstrijden bij hem. Wim hartstikke wies, maar denk ik. Absoluut. Ja, dan is te redden, zullen wij hier nou over de finish
is het Abbegeerste scootje. Ja. Je hebt een mooie wedstrijd zield. Aanbegeerd scootje, de regels krijgen mij hartstikke een favoriet. Nou ja, dit is een van mijn favorieten. Als je dat het krijgt, Henk is mijn accountant, dus je moet wat de vriend houden. Ah, ja, dan zit je bij elkaar inderdaad. Heeft nog meer favorieten? Ja, absoluut. Die zou in je worden. Hè? Dat is een man die is erg betrokken bij de IFK. Dat is wel een favoriet van mij. Ja, dat was mij. Ja. Ja. Dadelijk dan geven we de Grutte aan. Jazeker. Dat is wel een beetje de klasse in de IFK's. Maar we net de oren onder de waan natuurlijk. Maar absoluut iedereen die wil in die Grutte A-zielen, die wil kampioen worden in de Grutte A-klasse. Waar ben jij de favorieten? Nou, er zijn natuurlijk meerdere favorieten voor het kampioenschap. Maar als vregels van mijn favorieten ben ik ook mijn eigen band. Dat is Arjen de Jong plus zijn broer en zus, een mooie bemanning. Ja. Dat is mijn favoriet. Nou, ik heb speciale tatoeages zetten op mijn kuit. Inderdaad, ik zeg hem al steer, want toen neemt het al wel naam. Maar dan hebben we toen het Koude Scootje. Koude Scootje, ja. De Grietje Obus. Ja. Hoe lang zielt je hem of die band zielen daar al op? Nou, sinds dat ik hem ophouden ben in 14, dat was mijn laatste seizoen. Vanaf 15 zielde Arjen mooi in die IFK's. Ja, en hoe gaat dat ontnota? Ja, dat gaat ik op en ouw, maar ze hebben al een keer vaker in de A-klasse gezield. En vorig jaar worden ze treden in de B, dus nu ben ze weer officieel promoveerd. Ja. Maar ik ben natuurlijk een heel soort promoveerd, dat hier te krijgen mooi. Hè? Dat de IFK's natuurlijk het meest gestopt je, dan wordt de A-klasse weer omgevuld uit de B en de B wordt weer omgevuld uit de C. Dus zo werkt het systeem, maar ja, ze winnen vorig jaar treden en nou, ze doen het leuk, dat ze mij benijden. Ja, want er zijn een heel soort scootjes troskoot dit hier. Ook omdat er een heel soort naaien vanzelfs in de C-klasse beginnen moesten. Maar ook een heel soort in de Grutte A. Wat voor wedstrijdkist verwacht je? Nou, ik denk dat we een spannende strijd zullen. De wind is nog ietsje meer hel. Dus ik denk dat we familie een mooie strijd zullen, een soort kans hebben. En ja, we staan zien, maar er zijn meerdere favorieten wat dat betreft. Ja. En dan om je te winnen. Ze kunnen alle wel van elkaar winnen, vind ik. Ja, precies. Hè. Er is wel genoeg uitdagingen. Absoluut. Nog net bekend wat er winnen zal. Nee. En ondertussen gaan echt de tiert zullen het leren en Lietse Famke gaan hier over de finish van de Lietse A-klasse. Nou, de Lietse Famke wie het wel vrij constant, maar die wil ook bij de eerste boeierronding toen die situatie ontstond. Maar de Lutger Diene, toen wien ik vijfde ongeveer, dus hij een plekje aardig staan houden. Ondanks de situatie van Oorwet ze toch in de problemen bracht worden kennen. Ja, mooi scootcheck in de vloot. Absoluut. Ja? Ja, zeker. Ja, leuk. Ja, die oude scootje, hè? Ja, ik heb er vroeger ook nog op ziel. Ja. Inderdaad, toen het nog de Engelina Smeltenkop weer dan. Absoluut, maar ja. nou, Lietse Famke dus oer de finish ek. Dan zullen we dadelijk naar de Grutte A-klasse. We hinten er al even over. Die klassen die worden heel tijd voller, ook het zees, want er is een max aantal scootjes die erin zielen kunnen. Dat zei dus correct ik al. Dat wordt nou onderzocht ook bij de IFKS, want er is heel veel animo voor de IFKS. Ja, absoluut. Wat ze bij de SKS willen zeggen, wij hebben te min ongroei, maar jongeren bij de IFKS totaal hebben we er geen les van. We krijgen steeds, de ploegen worden eigenlijk steeds jonger in plaats van ouder. Dus dat betekent maar er is inderdaad genoeg onwas en het is natuurlijk hartstikke mooi dat het zo goed gaat. En dat het dat jouwt hoe populair het eigenlijk is. Ja. Kan het nog meer groeien? Nou, dat gaat best onder ziekje en ik weet in ieder geval wel. Dat we binnen hier een vereniging, dus iedereen moet zich inschrijven kennen. En hoe het dan gaat in de toekomst dat ze competitiewedstrijden houden gaan, dat ze die promoveren moesten mooi te doen, dat is dan niet bekend. Maar in ieder geval iedereen moet de kans krijgen om mooi te doen, want dat is ooit de IFK's ontstaan. Ja, dus er wordt nou onderzocht. Moet er nog een klasse bij misschien? Moeten we nog eerder starten? Ja. Waar maar kon denken? Bijvoorbeeld, dat zijn alle zaken die ze nog uitzieken. Er is een speciale commissie. Ik weet dat zeker onder oren erin zit en er zit nog een paar mensen in. En ja, die gaan het uitzieken van wat het beste is. Ik snap natuurlijk wel dat er wel een heel gebeuren is. Er komen steeds meer mensen eromheen en het jouwt wel druk op de dorpen en steden. We hebben die we onderhouden, maar we zullen zien. Ja, nou, ik wacht het al. Het is super mooi dat het nog heel tijd groeiende is en dat er zoveel liefde is voor die prachtige skippen hier op het wetter en die scootjes dat die nou zo mooi varen kunnen, maar dan in wedstrijdvorm. Ja. Romke de Jong, dankjewel dat je even onderskomen wordt en geniet van die Grutte A-klasse onder de oren van de band, maar ondanks of net sinds die band, waar denk je dat er goed winnen zal? Nou, er kan meerdere winnen, maar ik denk dat de sterke Jerke goed wint. Sterke Jerke.
Nou, helemaal goed. Nou, dan zullen wij nog even naar de finisheren van de Lietse A. En dan gaan we dadelijk terug naar de grote A-klasse van de IFKS. En het commentaar komt dan dadelijk van Sjoerd Hofland en Johan van der Meulen. Maar eerst dus nog even de laatste schepen die er over de finish gaan van de Lietse A-klasse. IFKS TV wordt mij mogelijk maken door hoofdsponsor Dauma Staal en Fischer Edelstaal. En door Talsma Shipyards, Stienstra en Van der Wal, Idema Kozijnen, Campernet, Multiship Holland en Hego Buiten. Slimme water- en funderingswerken. Daar ligt de kracht van Stienstra en Van der Wal. Met vakmanschap en toewijding bouwen we op en rond het water. Van steigers en damwanden, bruggen en tijdelijke voorzieningen. Wij houden van een uitdaging en denken in oplossingen. Dit heeft geleid tot onze eigen innovaties. Onder andere op het gebied van ankers, trillingsvrij aanbrengen van damwanden, funderingen en onderwaterverankering. Specialist in water- en funderingswerken. Vandaag en morgen. Jouw bedrijf. Af van al het papierwerk, dubbele handelingen. Wij hebben de oplossing. Directe en snelle toegang tot je data. Minder han, meer voordeel krijgen. Studio AI T. At Da Vinci, we believe a yacht should bring peace of mind. That's why we pay the closest attention to the details that matter the most to you. Like the details you can see, the smart design features, and the choice of fabrics, materials, and colors you have made. But more importantly, we pay close attention to the details you can only feel. The way she handles both at high and low speeds, and the way she makes you feel.
when you're out on the water, having the time of your life. Da Vinci. Peace of mind. Multiship Holland in Harlingen is dé werf met de meest moderne voorzieningen in het noorden. Coating, stralen en refits. We hebben dé passende oplossing voor alles op het gebied van scheepsbouw, onderhoud en reparatie. Tot 100 ton zet onze kolomzwijnkraan het keer binnen enkele minuten op de wal. En daarna rijdt onze transportwagen met een handomdraai de juiste hal binnen. Kijk voor alle mogelijkheden op www.multishipholland.nl. Het Makkemerskoetsje snijdt door het water. KB Aluvrees snijdt net zo strak door aluminium. Wij maken bouwpakketten voor jachten en schepen. Puur vakmanschap tot op de millimeter nauwkeurig. Gemaakt in Makkum, gevreesd in Friesland. KB Aluvrees. Snij- en vreestechniek uit het noorden. Persoonlijk contact staat bij ons voorop. Vrijblijvende offerten laten maken of zelf inspiratie opdoen in onze showroom. Alles op het gebied van kunststof onder één dak. Alles wordt vakkundig geplaatst door echte vakmensen. Dakkapellen, kantoorramen, boeidelen, ramen en kozijnen, doorpels, prachtige deuren en goed deurbeslag. Vensterbanken, schuifpuien, kortom, deze toppers leveren duurzame kunststof voor jou. Idema, duurzaamheid uit Roerrijp. www.idema.nl. Welkom bij Campernet in Drachten. We zijn dealer van Hymer, LMC, Carrado en Eriba. Altijd meer als 80 campers op Varrieën, zowel nij als jongbroekt. Campernet is echt specialist in onderhoud, reparaties en het inbouwen van accessoires. Team Campernet wist het alle IFKS-deelnemers een soort succes en willen. Alles Sjen? Kom naar Drachten. Een superjacht dat de wereld rondvaart begint niet op zee, maar hier in het hart van Friesland bij Talsma Shipyards bouwen we de basis met staal, toewijding en vakmanschap. Van luxe op de Middellandse Zee tot werkschepen die waken over ons water. Achter ieder schip staan mensen met Friese nuchterheid en een hart voor het vak. Talsma Shipyards. We are shipbuilders. Plannen om buiten in te richten? Kom naar Hego Buiten, de buiteninrichters. De mooiste materialen, het beste advies en de juiste vakman. Hego Buiten, de buiteninrichters in Hommerts. Wij maken buiten mooi. IFKS TV wordt mij mogelijk maken door hoofdsponsor Dauma Staal en Fischer Edelstaal en door Talsma Shipyards, Stienstra en Van der Wal, Idema Kozijnen, Campernet, Multiship Holland en Hego Buiten.
Ja, goeie een beetje Sjoerd Hofland hier samen met Johan van der Meulen. We zitten klaar voor de start van de Grutte A-klasse. We zitten in de procedure. Zo'n minuut als 12 voor de stad wijzen. Dus we gaan zien. De dik zit vol mooi met meesken. Dus het belooft een prachtige mooie street te worden. De Wien begint een beetje te bouwen, golven worden van Grutte. Dus we beginnen naar Sjen, Johan. Absoluut. We hebben er zin in. We hebben Romke krijgt al wat over de diverse favorieten. Nou, ze hebben alle kansen om hem weer te maken. Nou gaat het om een knikkers, dus het hele voorseizoen is mooi. En daar sommige skippen, daar binnen Dwarp Jestemaar, de Striedber, maar zeker ook de vrouwen Jantje, het nieuwe skip van de man uit Staren. Die hebben best wel wat indruk maken bij sommige wedstrijden, maar daar hebben weinig meer aan. Het gaat nou gebeuren. Dus we zien hier nou de eerste skip bovenin bij het stadskip indraaien. Onder andere de Makkeners zitten erbij, de Striedber, de Orad Labora en de Grietje Obers. Redbad, mijn skipper Overt van der Pol, die komt er van boven nou onderzetten bij het skip. Dus we zien hier mooi alles verspreid door de lijn. Het lijkt toch wel dat de meeste, de midden- of de bovenkant van de lijn hebben willen voor de start. Onderin is het een beetje rustiger, dus dan zullen de meeste verwachten dat de Wien op rug gunstiger is. Dus Jestemaar onderin, een van de favorieten denk ik. Maar wie heeft ook in de kop voor de nummer 1 positie, Johan? Nou, ik ben natuurlijk altijd wel een beetje van een sterke jerker. Dat zult je net verbazen. Dus ik ging hier steeds maar vrij dicht bij het stadskip. Toch echt over de midden van de lengte van de lijn. En ze op die erin draait. En ze bezieken hier toch het hele spel voor op te keren. En ze hebben een liets gotje onder hen. Daar leidt Wilbur Zwager onder hen, de waakstom en de vrouw Jantje. Ze kennen net vol gas, ja, maar ze hebben een beetje gotje lutsen. Terwijl de skippen die boven hen liggen, ja, die liggen erboven of erachter, die hebben ze toch een beetje klem wat mij betreft. Nou zullen we de sterke jerk een beetje afvallen. En daar weer het startschot. En dan binnen toch denk ik het Dwarp Jestemaar helemaal onderin. En de Makkeners die hier bovenin de beste start hebben. Maar vooral Jestemaar, daar het lijkt dat er net een valse start is. Dus Jestemaar en Makkem die hebben de beste start. Maar de sterke jerk die komt er aardig goed uit. De Redbad die pietst let, maar ook goede positionering. In ieder geval vrij op een lijn. En dat wil je nou hebben. Vrije positie. Dat is mooi alle vlagen pakken kerst. En dan gaan we zien hoe het zich ontwikkelen gaat. Dus we hebben dit hier in de A-klasse 6 debutant. Er zijn 6 troststromen van UTB, dus dat is best een soort. Maar het ben ik bol debutant die fut weer binnen onder de rest. Dus het niveauverschil is net groot in deze klasse. Ja, we zullen je wel onderin bij het startskip dat Steven Siesling, de Striedber, die gaat voorteloos stag de stuurbeslag in. Nou, dat betekent wel dat je net een goede start had. Jim de Koopmans, hetzelfde verhaal. Ja, dus zullen we hier even aan boord bij de man van de vrouwen Jantje. De man uit Staren, die dit skip helemaal wel bekend zelf opbouwd werd. En ik denk dat het de jonge Jasper is die eronder zit. Ja. En die bevinden zich wat in het midden van het veld. Daarvoor zien we de Emanuel van Hera Hooghiemster, de Grauw. Die laat krijgen wat vrolijker, maar net genoeg om vrij vet te komen. Dus het is... Die mannen die moeten ouwassen tot ze op een gegeven moment de slager naar de middenmootje kennen. Maar voorlopig zitten ze wat in de tang. Zie je dat die jonge Jasper langzaam wat verdwijnt onder de vrouwen Jantje. Die jonge Jasper zit net helemaal lekker hier. We zien een mooi overzichtbeeld dat de Redbad en de Makkeners en volgens mij wie dat de sterke jerken daaronder, dat die krijgt wat een rommere wien binnenkrijgen. Dus hij kiet een beetje meer naar rug staan. Dus die man die maakt je nou een bultmeters goed nou. Ja, dat klopt. En dan zus je onderin de stuurbootse skippen. Het lijkt alsof ze toch een beetje wat leger sturen maar steeds. Dus het is de vraag of dat het niet in de goede slag is. Het is nog steeds het Dwarp Jestemaar wat er heel starig gewoon onder die skippen die boven hem is, starig onder waar is. En op het moment dat zij vrij kennen draaien, zullen ze denk ik de voordeel draaien om net helemaal die hoek in te gaan. Want dat budget automatisch ik dat je hoe stuurboot bij de tonnen omkomen. En om een beetje veiligheid in te bouwen is dat vaak net zo prettig. Nee, en het zit zo dicht bij elkaar, deze skippen, dat je kan ervoor neigen dat die eerste tonronding, hoe stuurboot, nou dat wil je net, want dan kom je natuurlijk alles en iedereen op bakbotje. Ja, zeker. Je wil, of je moet er heel wist van de zaak wezen dat je echt hoe stuurboot hier bij de bovenboei komen, maar
Het vormt al vrij gauw een treintje van bakboordskippen. En daaronder draaien is vaak link. Je hoort al een pekersjoen bij orenklassenek en de umpire die laat er bovenop. Dus daar heeft samen een straf te pakken. Maar het lijkt toch dat dit groepje mij Makkum, de Sterke Jerke en de Redbad voorlopig de beste papieren heeft. Die zitten mooi in het midden van het cruiseraak, dus ze kunnen altijd nog een keer draaien op een shift. Hoe net helemaal trot het onder de leelijn. Ik denk dat is een man en dan is het toch ik die favoriete Sterke Jerke die hier prima zaken doet. Ja, en ondanks dat we dus met z'n allen nog maar een paar minuten in de start komen, lijkt het alsof ze mooi vrije wien hebben. En ja, dat ziet de skip gewoon het mooist. Ja, dat was die vrije wien net. Dat is de begin last heeft van horen skippen. Maar dit, nou Jester Maar die draait er onderin. Dat betekent dat ze vrij voor de grote pier draaien kennen. En nou is het even de vraag, komen ze net voor de Sterke Jerkedel. Dus die man die scoren er nog voor langs. Ja, dat betekent dat hij toch min of meer vanuit de midden toch de beste start had. Ja, maar als je denkt wel dat de Sterke Jerke, het skipper in het hartstikke best, want ze komen steeds meer op lijn van Makkum. Ja, Dus, ze kroepen stiekem wat omhoog inderdaad. En dat was heel knap. En het is toch zo dat de Sterke Jerke in het vastseizoen net heel, net geweldige resultaten het zielt. Maar het is toch, je moet ze nooit, wie al wat praat van, die Sterke Jerke, hij zit wel wat onder praat van hier, maar je stomme weer, er moet altijd rekening mee zo houden, want ze binnen gewoon weer bij. Ja, het is een grut skip, een mooi skip, mooie boeteverlaatster, prototuur, ja dat doe je gewoon mee. Zo werkt dat in de A-klasse. Ja, zeker hier op Golden, hè, dan binnen de grote skip toch een beetje in het voordeel. Als je werkt dat de vrouwen Jantje is, dat denk ik die daar draait, maar dus je zeker de Jester Maar, dus die met ik nog achter Makkumdel, dat juist een hoop meters fut. Ja, ze hebben geen keus, maar en de Emanuel die daar helemaal onderaan draait, maar dan denk ik dat we gewoon de Sterke Jerke hoe stuurboord is eerst bij de tonnen krijgen. Ja, en maakt hij dan de slag helemaal ouder richting de leelijn van de tonnen of zou die al jadro start in? Nee, ik denk dat er hem helemaal ouder maakt, maar ik denk ik dat ze haast onderaan van het wedstrijdwetten zitten. Ja. Als dit zo just, dan kan de Sterke Jerke wel vrij draaien voor de Makkum is del, maar ik denk dat ze het tros zetten tot de leelijn en dan is het haast alleen maar deze keer hoe die man, dus zoals de Streetber en Jim de Koopmans en hoe die derde die orenhoeken wij komen. Ja, dan wist ik, maar zo'n skippers de Sterke Jerke, dat has gewoon macht. Als zij vrij draaien kunnen van de Makkumers, dan vormt Jester Maar, die straks op bakboord op het tonnen, gaat ook helemaal geen bedreiging. Dus dan kun je dat gewoon nog even die slag om uitzien. Ja, wij zullen natuurlijk net wat zij zullen, maar waarschijnlijk hebben ze daar op het achterdek van de Sterke Jerke al hoe lishand van we zielen wat terug, want we hebben haast een keer risico voor bakboord skippen. Dus toen heb ik de Redbad van Olvert van der Poel die een draai gaat maken. Dus dat is het eerste, uit het treintje die mooi draait is. Nou, we willen alleen nog even zien hoe lang de Makkumers en de Sterke Jerke tros zielen. Maar dan denk ik dat we een voorzichtige top draaien hebben hier. Ja, we kunnen het net goed zien. Bij de vrouw Jantje zit misschien toch wat in een vuile wien van de grote pier en de Redbad. Ja, dit is wel een mooi beeld van bij hun aan boord en dan liep het er toch net. Nee, dan is het toch wat heuger inderdaad. Ja. De grote pier laat daar de ronde van Tim Roosgerius. Dit hier voor het eerst op de grote pier in de IFK's. Volgt hier nog maar het Waldwief. Maar het oerstap maken naar die grote pier. En nog, mooi check. Maar alleen maar Ahoy en dergelijke wedstrijden een goede indruk. Ze het skip aardig onder praat en ze doen gewoon mooi. Ja, en het begon met de Roekenpaller race verleden keer over, die had er gewoon won. Ja, zeker. Dat is ook een prestatie die net onbenoemd moet bloeien. Eens even zien. Misschien dat we de track-and-trace beelden even erbij herkennen. Dan kennen we een beetje zien hoe vier had ze nou precies van de boeihout binnen. Ah, dit zit er goed uit. Die man die heeft mooi vrije wien. Heeft van niemand last. En dan ken ze het band wat ze het beste binnen doet. Ze weten wel dat skipper in. Dan kan ze hem vrij erin litten. En als je daarboven in beeld dat de eerste man op bak wordt dan wel weer omkomen.
Maar het lijkt erop dat dit groepje de Wolfverdeel skarrelt. Het is misschien alleen de jonge Jasper die daar nou nog een stuurboot vaart die wat een bedreiging wezen kind. Maar Ja, met name voor de grote pier die toch wat leger en achterlaat. Misschien wel dezelfde hecht als Jester maar toch een stuk achter. ja, zeker. Dan is de vraag van die skippen die er een stuurboot hebben tussen kennen. Er begint ze toch al wel een aardig treintje te vormen daar. En dat hebben jullie ook al een paar keer zien bij de orenklasses. Dat ze toch soms wat gretig binnen bij die eerste boei. En gatsjes ziek je die er eigenlijk net binnen. Maar dat soort momenten die binnen dodelijk. Dat je derde fout in gaat, dan gooi je zomaar je hele dag-uitslag fut. Dus dan kun je beter maar wat minder risico nemen bij de eerste boei. Nou, je ziet de sterke jerken vrij voor. Had de rest volledig in de knip, om het zo maar te sissen. Maar goed, we zijn maar aan het begin van de wedstrijd. Parijs is nog ver, hè, zeggen ze dan. Ja. Maar die man die slaat je een hele beste slag. En ik de makkemers. En ik de vrouwje van de sterke jerken, want we hebben een stuk of 6 vrouwen toch. Dat heeft helemaal gelijk. Ja, zeker. Daaronder mijn zusje, Annette. Ja, dus dat is helemaal net objectief natuurlijk. Nou, daar let ik me net door. Ja. Dat is even zien. Dus jullie helemaal links in beeld. Jester maar. Ik denk dat hij nou de draai in zetten. Dus die zult dan net voor de jonge Jasper Del kennen. Nee. Ja, en dan is daarmee de wingers, ik mak hem en de red dat misschien wel. Dat budget wel van hoe kom je bij de ton uit. Of je kiezen voor de vrije slag en je gaat erachter delen en zeker weten dat is een helft. Nou ja, want dat is het risico inderdaad, maar uit eronder draaien. Precies. Maar dit sterke erger heeft het wel een gat. Ja. En toch bij de start, 10 seconden van de start nog even naar beneden. Gongmeidje, dat is wel goed. Maar was toch ik zei, dus de makkers die qua snelheid en echt de mooiste start vond ik. Ja, de sterke erger hier op zich een prima start. Alleen ze lijnen inderdaad vrij dicht op de lijn. Dus dan moet je op het laatste moment eraf vallen. En je wil eigenlijk op het moment van starten maar snelheid op een onewense koers lezen. En dat hier de makkers krijgt wat beter voor elkaar. Alleen ja, de sterke herken kon dat in het cruiseraak aardig compenseren. Door hichten te pakken ten opzichte van de makkers. En het lijkt erop dat die hier echt wel voordeel gaat. Ja, en zat het nou bij de sterke jerkel, het gaat als een geoliede machine, hè? Het is prachtig. Het gaat als een geoliede machine. Als het bij ze in de buurt zielst, dan je jest, ging erop, ging eraan, er is volledige rust aan boord. Ja, en zo wil je het hebben natuurlijk. Ja. De bemanning is een machine en het schip is een beest. Ja. Dus dan van de sterke jerkel. Nou, maak hem keurig te worden. Nou, Jester maar ik met gong erin, want je maak hem, die moest hem draaien. Dus Jester maar is al, jij hebt gong. Ja, en dan hebben we de jonge Jasper op het 4e plak. En ik denk de vrouw Jantje op het 5e plak. Maar dit zit alweer nog vrij dicht bij elkaar. Het is de sterke jerker wat echt van een gat heeft. Maar... Ja, maar ik ben natuurlijk straks van alles in het vaderwies raakt. Dan gaan er wel wat klappen uitdeeld worden. Ja, zeker. En dat is het mooie dat we weer een gatebaan varen. Dus voor de wiens zit er van alles weer in, gelukkig. Ja, vooral het feit dat ze dus net in je vrienden met tonnen matten, maar echt je hart dicht bij elkaar. Dus de spanning bloedt wat mij betreft tot het einde. Tenminste, alleen het hoopje. En we zien je wel de Emanuel die daar als onderste luid met de witte turen, die een soort lijst heeft van de skipper die boven hem zitten. En die soepbol is in de problemen komen kennen bij de eerste boei. Het volledig houtdek voor alles wat boven hem zit. Ja, en de grote Geert die gaat natuurlijk in dat gat doeken, dus die zit straks echt nog boven de Emanuel. Daar hebben ze inderdaad aan zijn nog lijst van, dus draaien is eigenlijk geen optie meer. Het is de Grutte Pier, maar daarachter de Oor uit Labora. Dan krijgen we de Raderhoek. En daarachter zit Ulbe Zwara. En dan ben ik heel benieuwd hoe Herre Hooghiemster van de Emanuel dit gaat oplossen. Want hij kent net Trodewien. Hij zal nou wel een heeg sturen. Ja, maar dan is er al Gastrodewien en daar komt er natuurlijk de waakstomtje in.
Hij was zeker er toch? Hij houdt op zich nog wel gang. Ja. We zagen bij de orenklassen al meerdere keren gewoon op de tonnen zitten. Maar dit lijkt het toch net zo raar te gaan. Het spant er wat om, denk ik. Ja. Ik kan net helemaal beoordelen of ze er bovenop zitten of net. Maar binnen inderdaad erachter die Jim de Koopmans en de Streeter die... Oké, je wilt een vlaggen lutsen. Ik denk dat er een brekker gaat. Ik denk dat dat zo is, ja. De umpire leidt er bovenop, dus die zal futten dadelijk handelen, denk ik. Ja. We zien er al is in zijn rubberboord. En we zien ook een reden vlagen. Dus ik denk dat de Emanuel de straf heeft gekregen. Ja, en zo wat ik al eerder zei hier, je moet een rondje van 360 graden draaien, hè? Ja. Dus ja. als je nou denkt van ik zie op bakbord Roemerwien, ik draai, ik gijp en ik stag. Of ik val ouder en ik stag. En de orenkoers via de ziel, de orenkant via de ziel, dat is net de bedoeling. 360 graden. Een heel rondje. Zien we de Streeter met skipper Steven Siesling. Toch net helemaal de start die ze hoopt hier, denk ik. En dan als laatste hebben we de Grietje Obers van Arjen de Jong. Ja, wat bij lang war betekent het seizoen. Ziet Steven er behoorlijk bij. Ja, en volgens mij hebben ze de slag omheen, hebben ze ook woen. De Toeki bokaal. Ja. Dus ja, dan heb je automatisch toch ook wat verwachtingen. En zoals we jij ook al zijn, resultaten uit het verleden. En daar hebben we inderdaad de Emanuel die zijn straf neemt. Grietje Obers, Arjen de Jong. Liek het alweer een mooie spreiding te ontstaan in de Mardevoordementse skip. Dus dan valt er in ieder geval wat te winnen voor deze en gene. Nou ja, en de vraag is welke tonnen kiezen ze. Want het weer in de vorige wedstrijd wel duidelijk dat de linkertonnen de beste weer. Ja goed, dat kan samen weer alles wezen. Ja, ze pas in de eind van de Lietse A-wedstrijd zien we natuurlijk die vervangende merktekens. Ja. Die blauwe boeien, die hebben ze er nou vooruit hellen. En het ben nou gewoon weer de normale giele boeien, hè, werd ze heen in. Nou, die zijn ze vlak voor deze wedstrijd wel even extra keurig wel in, hè? Dat het weer een mooie cruiserak is. Ja, het is juist nou ook, het is Jester maar die helemaal gewoon bewust de rechterkant houdt. En een groepje achtervolgers die het gelok op ziet op de linkerkant. Ja, maar goed, het verschil tussen zie ik de wal op of zie ik de bar op, dat bloedt hetzelfde, die keuze. Ja. En als het dan wat opwarmt, die sokken simmerdagen, dan wil bij de wal lekker wel eens wat loeken. Maar goed, hoe dat Joet zou wezen met zijn steady wien, ik vreeg het met jou. Er zal vast wat gebeuren, maar de invloed is denk ik op dit rommelwetter beperkt. Maar er is zeker op de plakken met de temperatuur op het land lijkt natuurlijk wat hoger is op het wetter. Dus waar dat maar elkaar botst, ja, er zit steuring in de lucht. Maar volgens mij komen ze net zat dicht bij de wal dat ze daar echt wat maar te krijgen. Hè? Het ticket toch wat het meeste lijkt nou, dat je we nou mooi met dure bakboord. Maar uitzondering van Jester, maar dat zou toch betekenen dat de wien een beetje meer van links uit komt. Ik ben nou ook de makkers die gijpen, dus die man die zal waarschijnlijk nou de keuze maken voor, het valt maar, ze varen vrij aan de onderkant van de gate. Ja, we zullen voorstellen inderdaad nog toch met hetzelfde stuurwoord en wat meer... Nou, de sterke Jerken maar het wel even misschien wat omhoog sturen, want die komt naar onder de turen van Makkum. Ja, en ik denk dat ze tot het laatste moment de keuze willen houden om te kiezen welke boei
Hoe is dat ze nemen? Is zo een... Ja, dat is een... Ja, wat zullen we daar ook? Het is voor mij een siellat, maar een stukje touw erom, of een stukje triert. Ja. En dat broeken ze om, om precies te zien wat de wien op dat moment doet. Ja. Vaak broeken ze daar zeer licht materiaal voor, wat toch de wien makkelijk mooi om doet. Voor de oudere mensen onder u, een cassettebandje bijvoorbeeld. Exact. Maar een sigaar of... ja, of een... dat is nog weer ouder. Ja. Sterke Jerker liep nou toch naar de linkerboei te gaan. Dus dan heeft dat inderdaad die gijp, dat streven voor Delkoen, die wien voor Makkendel. Dat heeft ze precies op die dingen. Ja. En nou zult bij de Makkemers de discussie wijzen, willen we onsluiten omdat we denken dat de linkerboei beter is, of gaan we naar de rechterboei en ben we vrij, want zat ze er nou bij lezen, moeten ze de eerste mannen rond die aan om de boei te ronden. Ja, en dan ga je wel voorrang als lijnwaardskip, maar in roemte, dat is dan zo nadelig bij de tonnen. Nou, en het is, als dit zo juist, de rechterboei die laat een stuk dichterbij. Ja. Maar blijkbaar hebben ze toch al hier wat tune in het onderwijsrak wat er nou omkomt. Dat je toch echt op... wij nemen dit aan de linkerboei wat ze in, maar dat betekent dat zo'n rechterkant weer in het kruisrak komt. En blijkbaar denken ze toch dat dat de beste keuze is. Ja, en de rechterkant is natuurlijk omdat ze dan omhoog kan winnen en de overkant weer uitzielen. Precies. Heeltje baas van Klaas Couperus giet de orenkant uit. Die ging voor de linkerkant van het kruisrek. En dan we hebben het bij de bovenboer nog hier nog het gat van de sterke Jerger. Dat is nou eigenlijk haast weer fut, want ze gaan tegelijk door de gate hitten. Ja, en dan kunnen we straks heel mooi zien wat misschien wel de beste keuze weer. Links of rechtsom. Ja, de sterke Jerger wie vast wel heel zeker van hun zaak. Dat ze dus toch wel zo woest waar de Makkemers delgijpen. Dan word je dubbel die kant uit. Ja, dat weer een hele bewuste actie. Vrouwtje Ozinga giet maar de jonge Jasper naar de linkerkant van het kruisrek. Hier is de Jilles Banstra hier, maar de vrouw Jantje de achtervolging hier zet op Jestermar. Gezellig druk op het dik. Het is een prachtige dag om hier op het dik te zitten. Het is mooi om te zien dat de Saffelemeesten de moeite nemen om hierheen te komen. En om het hele gebeuren live te aanschouwen. En dat is ook wel bijzonder, Johan, dat Olvert van der Pol, maar de Redbad, die zielde vorig hier nog op een oorskip in de A-klasse. Ja, dat weer de Ster Dokkum heet het skip. Vroeger van de familie de Jonge Lemmer. Die had zichzelf als skipper handhaafd in de Grut A en in welke klasse als het startst. Dat wordt bepaald door de skipper. Dus Alfred van der Pol die kon gewoon hier in de A-klasse zielen met het skip. Ja, dus het is afhankelijk van de skipper en net van het skip. Dat klopt, ja. De skipper promoveert en we zeggen bijvoorbeeld ik kon Jilles Banstra, die is promoveerd toch, maar die had wel een oorskip. Ja. Dat kan dus gewoon. De Lonneke zeggen van de Morenleven in de actie. Het skip met Jilles Banstra vorig jaar bezielde. Van een enthousiaste club in Snits. Het is de Grutte Pier, denk ik, die Dirk naar de linkerkant van het kruisrak giet. En Oorheid Labora van Sietse Broers, maar die hier de rechterkant van het kruisrak opziekt. Nou, bij die linkerkant werd het nou ook wel wat drukker daar bovenin. Ja, want dat is denk ik de Grutte Geert die daar als binnenst zit. Dus het bovenste skip wat nou nog voor de wien vaart. Mooi het witte tuur. Zit Ulpe Zwara, die zit ertussen. En dan hebben we Gerrit Huisman, maar die uit de striert.
Maar dat wordt wel even een spannende ronding, denk ik. Nou ja, en dan komt de Strietberg al om. Dus als Gerrit Huisman wat genau rond wil, dan kan de Strietberg in kort doeken. Maar dat wordt wel tricky. Je hebt de koopman zie ik het toch door de kant. Ja, en de Strietberg doet dit op zich hartstikke goed. Hè. Je lieten Jim de Koopmans varen. Ja. Creëren ze voor hunzelf meer ruimte. En dan kan zij wat een betere ronding, maatje. Ja. Want het is inderdaad, was het wel zo. Dus er valt er een enorm gat bij die orenboei. Dus het kan ook een keuze zijn van de Emanuel om te gijpen en in dat gat te doeken. Dan heeft er een ieke trein te pakken. Ja, en toch qua boothandeling en hoe ze er in onder wie komt, vind ik op zo'n moment nog gijpen. Dat is wel echt. En dan kom je haast nooit mooi in kruisrak uit. Nee, zeker. En dat is. Zoals toch bij de Emanuel zei. Dus dat is nog mooi die oploefmanoeuvre en mooi de scoort onloekst. Dus als het getraind hast in het hele vastseizoen, dan schiet gewoon maar gong het kruisrak in. Ja, want dat zullen we nou wel een manoeuvre van de Strietberg, die toch krijgt wat heger als hij voorganger bij die tonnen omkomen. En hij hier nog wel wat scherper kan, maar... Ja, maar het is maar een p-meter, maar decimeters zijn heel belangrijk voor het kruisrak. Ja, heel ja, bepalend. Zeker. En Grietje Obers die profiteert wel van het gat wat er vallen is. Nou, zo is dat wel, ja. Emanuel die het saffelen leest van de Strietberg dat ze fut weer hoe start gaan. Dus die ziek je fut dadelijk de vrije wien weer op. En dat soort de Strietberg dat ik ook wegen kennen, want die had op zijn beurt natuurlijk last van IM de Koopmans. Ja, ja. Maar goed, als je denkt dat de meesten die kant uit gaan, dat is de goede slag. Kun je gewoon denken, nou, ik hobbel hier erachterom. Dat klinkt wat lafjes, maar je moet wel heel erg overtuigd van jezelf zijn om de verkeerde slag in te zien van je eigen kracht. En Zeker. dat lijkt het net zo te wezen. Nou ja, en dat is natuurlijk de luxe die de sterke Jerke heeft. Dat die, als zij merken dat de slag minder wordt, dan hebben ze gewoon zelf het in de hand om te draaien. Hè. Ze heeft van niemand les, ze hoeven op niemand te wassen. Nee, we zorgen hier dat ze toch wel een behoorlijke voorsprong hebben. En belangrijker, controle over de nummers 2 en 3. Dat is natuurlijk nog En als je dan alles goed doet, dan heb ik Roelof Bouwmeester wel eens dan worden de Rieken alleen maar rieker. Nou, inderdaad. En dat bereik je toch de minste fouten te maken, maar dat is toch waar het om gaat bij het zielen. Ja, want we moeten ook net denken dat ze bij de sterke Jerke aan boord zitten van nou, we hebben het onder controle en we zielen mooi verder. Nee, dat is een volle bakken de concentratie, want in je foutje kan je genoeg wezen. Ja, want zo, wij kunnen net heel goed zien hier goed de mensen aan boord zitten, maar ik had er wel vergeven op internet dat Vonger, de tacticus, de adviseur, die zit achterom te zien. Dat kan je net missen. Nee, constant in de gaten houden wat er gebeurt. Is de dwarp Mar wat we hier midden onder in beeld schurren. Die gaat verder naar links. De jonge Jasper die zit links in het midden. Die heeft toch besloten om die stuur wat langer te maken. De makkers die komen onder in beeld. We hebben Romo stuurboord. De sterke Jerkers zullen dan wel makkelijk voor deel gaan. Maar het is de jonge Jasper die echt zijn geluk iets ziek echt onder de rechterkant van het kruishak. Want die maatje die slag aardig langer. Ja, ik denk dat ze dan ook de tonnen of stuurboord onzielen willen. En dan Oestag en dan ben je voort in het Roemerak. Dat is, het scheelt uiteindelijk aan de Oestag als je het zou zorgen vanuit dat perspectief. Ja, ja.
Mooi lang kruisrak. Ik dacht even dat de Sterkerk er al haast in, maar zij is net. Nee, ik denk dat de eerste die zullen op 3/4 van het kruisrak zitten ongeveer. Volledige focus aan boord. Zo hebben we dit team. Hè. Dat is, ze trainen een soort, ze doen er een soort voor. Dat doet iedereen vanzelf, maar... Ja, en ik altijd nooit in het lawaai, nooit in de problemen. Altijd buiten de situaties blijven. Gewoon vertrouwen op je eigen kracht en kunde. Ja, dat kennen ze wel heel goed. En dat is voor iedereen hield dat zich uiteindelijk uitbetelt. Ze hebben van de week nog het wetter gaan om even extra glad weer te maken. De ongroei er even oude poetst. Ja, maar dat gaat natuurlijk iedereen even doen, want je wilt het spul er op en top bij gaan, want het is toch waar het om gaat. Ja, ze het voorseizoen is mooi, maar... Lit er niks aan de tafel nou. Nee. Zo'n Wietse Banster die kent haast net lid om even... Even een beetje te helpen. En de Sterkerk is natuurlijk wel het te kloppen team als regerend kampioen. Inderdaad, ja, absoluut. Laten we hopen dat ze het net de hele week zo makkelijk krijgen als dat ze het nou, hè? Nee, wij verwachten wel iets meer spektakel, daar hopen we eigenlijk wel op. Maar het is natuurlijk, de start is alles, hè. Je hoeft een foutsituatie bij de start en straks het liedste er wetter wat. Nou, dan wordt het een hele kluif om daar weer naar voren te zien. Het is net al die rommels je behielpen. Nou, hoe stag en mooi relaxed aan mijn tonnen hennen. Keurig. Dan ben ik benieuwd hoeveel tijd dat er tussen de ronding van de Sterkerk zit en de Makkemes. Dan... Zet de timer even om. Ik zet even het klokje om. Ja, en hoe we Seren Krekkel hebben de jonge Jasper in beeld verschijnen. Maar hoe komt het maar Jester Mar en de vrouw Jantje? Want die ziet direct ergens in de buurt. Die zullen we nou het beeld bieden varen. Ja. Maar dan heeft de jonge Jasper toch een goede klap maken. Dat die Silasana tegen de plak daar. Ja, en die zie je mooi op gong. Jester Mar had nog oestag. De vrouw Jantje die zit achter Jester wel het helemaal te straks. Nou, dan zie je toch een 40 seconden naast tussen. Tussen de Sterkerk op nummer 1 en de Makkemes op 2. Ja, dat is haast niks natuurlijk. Dat hebben ze passioen. Het is samen weer vet. Exact. Dus je moet het de hele tijd op je tellen blijven passen. Enkel is je van je gevoel royaal op ingen. Het kan nog alle kanten uit. Nou, vrouwtje, Orzika Meijer op een derde plakje. Jester Mar, gele Tadema. Mooi fraaie wien naar de tonnen. En vierde, en de vrouw Jantje, die zal er een swift omheen komen.
Achter hebben we Sietse Broersma. Scootje uit Heeg. De Ora uit Labora. Ik al jarenlang een vaste waarde hè, in de A-klasse. Ja, ze ben begonnen met de avonturen. Die van de morgen heel goed zield had. Liet ze A-klasse. Dit team. En toen hadden ze later het skip van Willem Timmer kocht. De Ora uit Labora. Nou, de Grote Pier. Timbro Scheurius. Komt uit de Waarden, Kortse Tillen, hè? Komt bij mij in de buurt. En Tim is binnenvaartskipper, hè? Dus nog in de IFK's hebben we gewoon binnenvaartskippers. Ja, zeker. Zo, daar komt de grote Geerto steward. Die kan wel in dat gat draaien. Maar dat is een behoorlijk groot gat wat er ontstaat achter de radar ook. Er zullen nog een paar uit die hoeken wij komen volgens mij. Volgens mij met Ulbesvaar ga ik nog ergens daar in de buurt zitten. Ja, daar komt de waakstam aan. Ja. Maar daarboven nog de streeper, denk ik. Ja. En nou wordt het wel even spannend. Want Ja, want ze met zijn beiden... de waakstam keert achter. achter de deviatie daar. Ja, klopt, ja. De streeper is zo Ik vol. denk Die. dat de streamer dat ik doet. Dan komt de Griekse overstrekker weer op bakboord, hoor. Ah, daar kennen ze wel verdeel. Ja. Ulbe die zet de draai wel al in. Ja, Maar dat hij mag officieel nog net draaien. Nee. Hij mag wel loeven, maar net draaien. Ja, en dat kon natuurlijk op zich prima, want ze winnen een stuk leger dan Ornewien. En daarmee zet je al een soort passief-agressieve je manoeuvre in. En tactisch vind ik het helemaal niet zo raar om dat zo te doen. Nee, zeker. En uiteindelijk willen we naar de tonnen, hè? Dus zij stik weg. Even, en hebben we daarachter... De Griekse obers die zitten. Ja, en die krijgt natuurlijk nog krek op het laatste moment toch wel wat smarger wien van deze beide skippen. Dus daar kun je op het laatst goed lijst van krijgen. Zet het laatste stukje naar de tonnen. Daar ze wat de gonger in, dus dat komt wel goed. Het vak begint al wat te killen. Het zal iets opzetterker worden. Dat gaat prima. Dan hebben we de Emanuel. En als laatste hebben we dan Gerrit Huisman met Ute Striert. Ja, Skip had vaak kampioen was in de grote A-klasse. Wij zien Heid, Jacob. Het heeft nog een skofke functie die het als scootje vol lang war, volgens mij. Ja, klopt. Maar ja, welk scootje net, hè? Kerst haast wel 7, ja. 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 Maar dat klopt, ja, absoluut. Dus juist nou dat ze onder oren bij de Griekse obers heel, of heel erg, maar een beetje moeite hebben om die loerten erin te krijgen. En dat komt omdat ze een vrij hege koers onder Wien varen. Dus ze varen net plat voor de Wien. Just Jim de Koopman, zeg al, maar de deviatie en Steven Sieseling, die zie je wat een scherpere koers, een beetje heger als plat voor de Wien. Maar dan de meesten op het voordek een beetje zwaarder om die loerten erin te krijgen. Ja, in de Soes denken kennen dat ze dit nog een A te kruisen. Maar dat lukt ook net zo bij scootjes. Ik denk dat het gewoon verdedigend is van ja, Jim de aan de Koopmans. binnenkant boeien. Ja, en boven de tuur gebloeien. En ja, dan werd automatisch opvolgend toch een ongeval van de streamer. Ze hebben zeker toch iedereen wat zijn eigen wienbaantje te vinden.
Jim de Koopmans giet weer omheen om zijn binnenkant boei te verdedigen voor de strijder. Ah, dat kost wel een bultmeters, hè? Ja, dat lijkt ook alsof de grote keert een beetje omhoog gaat. Ja, Terwijl... die shut het ook al omkomen natuurlijk. Die denkt, dat gaat mij net gebeuren. Nee. Nee, precies. Er wordt wel goed achterom zien natuurlijk, zo werkt dat. Nou, een sterke Jerke die het bloed bij zijn eigen tonnen. Gewoon weer dezelfde kant op. Makkemers ging ik die kant op. Ja. En dan is het haast een beetje uitspelen, hè, zoals ze zeggen, als ze dan toch al even deze kant kiezen. Ja, en had het net hele grote shift meer in zitten, dan is het voor de sterke Jerke gewoon de zaak om de Makkemers onder controle te houden. Daarachter vindt wel een wisseling. Volgens mij giet het dwarp Jester Mar won naar de orenboei. Ja, de jonge Jasper ligt het. Nee, daar has ik gelijk. Dat is het dorp Jester Mar inderdaad. Ja, daar zit het ken ze vrouwen dan Jantje daar nog achter. Vrouw Jantje zit daarachter. Het dorp Jester Mar ligt het als enige van de oren tonnen te kiezen. Ja, misschien zullen zij iets wat oren net joggen. Wat ken ze maar. Je ziet de vrouw Jantje weer mooi vlak bij de tonnendel onderwien, dus die zie ik het kruisrak in. Ja, keurige boeironding. Kleine correctie van neef Wietse Banstra. Scheren is zo met een grote pier achter Jester Mar, denk ik. Ja, daar had het al wat van. En dan is Sietse Broersma met de oren uit Labora die haast bij de tonnen. De jonge Jasper die draait vet uit het treintje linksboven in beeld. En dan ben ik benieuwd dat vrouw Jantje toezielt. Ik denk het haast wel, want je wil net in dezelfde slag zitten. En de Makkemers die zit Safir daarvoor, daar hebben ze net zo vol last van. De Geert giet ik de linkerkant van het kruisrak in. Ik denk dat de redbad hem ook volgt. Dus de strieber en de Grietje Obers nou een bultgang naar beneden stoten. Maar nou is de vraag, hoe komt dat maar Jim de Koopmans van de deviatie? Ja, omdat hij heel roem op mijn tonnen zit. En... Ja, die zit er wel een aardig handje voor. Dat is nou een mooi beeld. Ja, we beginnen al jaren hoor. Dat mooie onderhouden is natuurlijk heel belangrijk. Maar het had zijn grens niet, maar het net erom te waaien aan dat de skip hem in de buurt binnen. Nee, zeker. Maar dat gaat prachtig.
Grietje Obers. Ik wat onpassing aan het skip die van 20. We hebben waarom in de A-klasse. Ja, ja. Skip een stukje kwatter maken. Het wie, ik geloof zelfs de langste van de IFK's. Jonge Jasper op bakboord en de Raderhoek in de Vierto stuurboord. Ik het toch een beetje mee wien te komen nou. Zo de Grietje Obers weer. Zo, je ziet heel goed hoe dan Jilles Banstra, die is heel secuur aan het sturen. Elk vlaagje ontvangen en Wietse, de adviseur, die zit omheen. Ieder zijn eigen taken. Dus je is toch wel bij een verschil in bij sommige skippen. Sommige skippen dan zit de skipper aan de bovenkant te stuwen en bij sommige zit hij aan de onderkant te stuwen. Ja. Dat zal wel wat mijn persoonlijke voorkeur te krijgen, hè? Ik denk het wel, ja. Ik stuur altijd aan de lege kant. Dat is wel mijn favoriete plakje. Ja, het nadeel daarvan is dat is dus net juist wat er boven die gebeurt. Maar... Nee, en dat is ik prima, want daar ga je de adviseur voor. Ja, ja. Je hebt in je taken, dus het skip, hut en heugzielen te litten. Ja, en dan moet je eigenlijk helemaal net te volle maar oren dingen bezig wezen. Nee, sterker nog, als jou mijn gong of stuurbord achter je in del gaan, dan moet er wel zijn, dan haal je eigenlijk dat bakboordskip uit de concentratie. Nou, dat soort dingen, dat moet je voorkomen. Alleen nog maar zielen. Strieber had je de waagst om te pakken. Ja. Dan hebben we de Emmanuel. De Hoogheemster, de Grauwsters. Oud skip van Jenne Woord. Kampioen van de B-klasse, had ik me net vergis. Ja, vorig jaar. Ja, vorig jaar kampioen in de B-klasse, inderdaad. Ja. Zo, jij kent Jester Mader van Del? Ja. Ja, dan hebben ze toch het tweede plak de roen aan. Ja, ze komen nooit altijd in de buurt van de tonnen, dus ik denk dat Jester maar trots hield tot de leelijn met de bovenwitse boei. Dan hebben ze de bakpotslag. Dat betekent voorrang op de jonge Jasper. Ja, voor mij draait de jonge Jasper al. Ja, precies, want als je dit aan het begin van het cruiserak gaat, dan kun je Jester maar wegen. Van nou, ik in hoe stag en ik hou hem in de klem. Ik wil hem controleren. Maar dat is hier net nodig. Hier hebben we de sterke Jerk weer als eerste bij de boei en daarachter dat zullen de makkers weer wezen. Dan is even de vraag, hoe komen die azen uit met Jestermar en de jonge Jasper? Er wordt mooi strijden om het tweede, derde en vierde plak in ieder geval. Ze zal wel in beeld. Ja, is heel mooi. Dicht bij de tonnen. Zeker dat het veel tot meer uur kan leiden. Dan je altijd wel komen om aan te vallen. Dat is nou, wel, wordt het spannend natuurlijk. Ja. Wat gaat Jester maar doen? Wat is Todien in deze situatie? De achterdel. Want de sjos dat de makken was hem helemaal dicht geworden. Die sturen zelfs iets beneden de tonnen. Ja. Dus er is geen enkele mogelijkheid wat mij betreft. Dus ik kies net oors dan de achterdel. Nee, dat heeft ze heel goed in inderdaad. Ja, ze is bewust van het leger onhouden. Mak hem tot dat ik perfect. Want zoals dat ze over hem heen ging. Maar ze sturen echt even beneden de tonnen. En
weet net hoe dat regeltechnisch zit, maar dat is natuurlijk wel een trucje, maar even. Dat in principe mooi dat. Ja. Even de tegenstander wat schrikken laten van denken om het is er rond in net. Dat is het, precies. Want als je lekker heugen onzielen, dan zie je de kans. Nee, dat was helemaal goed, helemaal keurig. Dan hebben we hier toch een paar wisselingen in dit groepje. Ja. Ja, maar de jonge Jasper die lijkt nog te redden. Ja, en wat kan de vrouw Jantje nog doen, hè? Want er zit toch, ik wil wel een gotje bij de eerste fjouwer. In de basis zitten dat skip is kijk wat geschikt hier voor de goal van als het skip van vrouwtje Ozinga. Ja. Wat natuurlijk een smelle piepster is. Ja, die ben er over het algemeen volle gevoeliger voor. En die ben volle mee behellen. De kop is wat egaler uit het wetter, maar dat op de galdige wetter, dan had dat niks in nadeel. Maar nou ben de verschillen wel heel groot naar deze volgende groep daar. Ja. Dit zal de grote pier wezen, maar Tim Roosgeer is en dan de oren uit Labora. Die is dan toch echt wat naar achteren te zakken. Ja, de grote pier is voorbij gegaan de oren uit Labora. Ja, dat is... die Ora Dabora, die kan soms ook als een duveltje te doosje komen. Die had je wel zon op hielpen. En die daar daarna lijst op staren. Dus dat wisselt echt wel eens wat. Zo, je hebt de grote geer, maar die gaat erachter del. Dat is hetzelfde natuurlijk, dezelfde situatie krijg als mij. Eerste mark krijg. En dan komt de volgende hoor. Ja. Kijk, de Raderhoek. En die komt maar de redbad. Maar het interessante hier is dat achter de Raderhoek eigenlijk geen gat is. Want daar zit ik weer een skip. Ja. Dus ze sturen er nou wel achter Del. Maar Ik denk toch dat ze hem erin gooien. net of dat gat er is, werd ze toch heen willen. Ja, want dat... Volgens mij zijn ze nou volle meer afvallen wezen, maar om heugen en draaien, af trossielen, want als draait dan hindert de zinstander nog volle meer. Ja, maar dit is wat onderlette kant. Ja, Wat zie je er? ja, dit ik. Dan hier haast dan beter trossielen, ja, kind. dat is Jim de Koopmans met een deviatie, die wordt hier... ja. Ze doet de fok al wat los. Ja, dit is... Als er nou de vlagen loopt, dan... ja, en de umpire die gaat er ook al heen, hè? Ja, dus ik we zullen even zien wat dit denk doet. dat Olvert van der Pol weer penalty krijgt. Umpire Dirk-Jan Korpershoek. Wat trouwens niks te krijgen heeft, maar een penalty bij het voetbal. Hè? Maar zo neem je een straf van de umpire. ja. Een penalty. Ja. En de penalty is, dat gaan we ook al eerder zijn, een volledige ronde draaien. Gijpen en Oestag. Er wordt volgens mij protesteerd bij Jim de Koopmans. Ja. Ja, misschien nou de reden vlaar in het wand. Nou ja, dat wie wel een vrij duidelijk niet volgens mij. Dus, we wisten natuurlijk nooit hoe de umpire het precies... Nee, we konden net zien dat hij een straf verdeeld had, dus dat weten we net vanzelf. Maar... Ja, want als de umpire nou ook in beslissing maakt en wat ben Jim de Koopmans zien opties dan om... Nou, als de umpire geen beslissing maakt, dan kan Jim te gewoon protesteren. Zodat we dat kennen uit de reglementen. En dan wordt er na de tiert
Dan met ze verder binnen Sanflotien naar de finish van de laatste skip met ze naar de protestkamer. En dan een protest iets in. En dan de jury, een onafhankelijke jury uiteraard, die behandelt het protest. En dat ken ik op basis van beelden. Ja, en dat En bestaat verklaringen. als een soort van mini-rechtszaak. Eigenlijk wel, ja. Het is vooral op basis van wat de beide partijen sinds dat er gebeurd is. Je kan ik een tune mij nemen. Een van de oorskip die het heel goed tune had bewezen van. Commentator. Ja, dat weet ik wel. Dat weet ik net, ja. Leven is daar maar net met me. Nee. Nou, de wien is er net minder op worden, want ze batsen er hier lekker in om. Ben ik benieuwd wat de situatie van de redbad is. Nou, of het van de pol, of ze nou, als daar in beeld een manoeuvre, mooi die liep het op een strafrondje. Dan hebben ze hun verliersnaam. Ja. En had, je hebt de koop was nog wel het protest erop zet. Hey, volgens mij stiet het zo in de wetsbepalingen bij de IFKS dat als die straf neemt, dan bist ik vrij. Ja, dat is het inderdaad. En dat is eigenlijk ook wel mooi regelen. Dat geldt net voor alle overtredingen, maar een bepaald deel van het wedstrijdreglement. Dan heeft die strafnorm. Stel dat je hem het wel trots zet, dan is de eerste vraag van nou de redbad die strafnorm en het antwoord ja, dan is het gauw klaar. Oftewel, dan is het niet ontvankelijk. Enige uitzondering op een regel in dit geval binnen als je een overtreding maakt, als het van tevoren wist dat het een overtreding is, maar dan haalt er een aanmerkelijk voordeel uit. Ja, dan kan een juryletter alsnog zeggen van hey, luister eens even, dan heeft dat die en dan wist dat het fout was, maar dan heeft het puur alleen nog die voor die eigen gewin. Ja. Dan kan je alsnog een disqualificatie krijgen en dat zijn dan ook disqualificaties, dat zijn strafpunten die kerst net uitloeken. Nee, van tevoren was het natuurlijk net alwegen van we nemen eens rondjes zodat de voordeel had. Dat is natuurlijk de achterliggende gedachte. Ja, precies. Dat zal nu weer een zielerij worden dan. Ik ben natuurlijk Lietse A-klasse wend. Ik zit even te verbazing te zien naar de guide, maar de beurskant, de geek altijd aan het einde van de helm houdt aan. Maar deze man kan gewoon zitten. Die kan gewoon de steenbluwen, ja. Wat een luxe. Misschien ook een van de redenen dat Pieter Jelle Stulke naar de grote aangang is. Ja, die heeft het voor het goed hier. Ja, precies. Het grootste achterdek van iedereen haast, denk ik. Exact, ja. Maar zeer is het hier heel mooi bij de jongens bij de Lonneco boord, hè, dat uit de guide waar je, dan pakken de scotermannen, die pakken het halende pad van de scoot en dat houden ze beet. Dus mooi dat de geek oergiet, blokkeren ze het touw en dan hoeven ze hem letter net weer binnen te loeken. Want door de kracht van de geek die oer komt, dan loekt de scoot hem eigenlijk zelf wel weer aan als het hem chin hoort. Ja. En dat ben aardige pittige, die boeirondings die ben aardig pittig voor de meesten bij de grootscoot. Dus als dan een beetje kracht besparen is, dan heeft het krek wat noffelijker op zijn middel. Ja, maar het is toch dik 2 uur dat je bezig bent. Hè? En kwarte baan met een hoop werken worden. Nou, je bent weer beneden, bij de gate. Maar iedereen lijkt het zo zien plakje wel vrij kiezen te kennen. De grote pier en de Horat Labora die beide voor de linkerboei.
Grutte Geert van Wietse Heerskop, die kiest toch voor de orenboei en giet de linkerkant van het kruisrak in. Ja, Sietse Broersma, die onderhelpt hem net perfect, maar hij komt toch mooi krek wat hoger uit door de Grutte Pier. Maar ja, goed, Sietse doet dat ik net voor het eerst, hè. Die zit ook al heel lang mee. Het is ook een ervaringssport, hè, dat zie je. Zeker met die scootjes die niet altijd wollen wat jou, net altijd doggen wat jou wollen. Het is gewoon een soort metersmeidje om dit goed te beheersen. Nee, ze zitten wel eens gekskerend. De mensen die het meeste trainen, die hekkelt niet het meeste gelok. Dat is heel toevallig. Ja, snap je net. Deviatie, boord aan boord nemen we dat. Dus hij laat maar de voorkant van zijn skip voorbij de achterkant van het skip van Ulbeswara. Dat betekent dus dat hij rugt het op romte bij deze boei. Ulbeswara die heeft dat in de gaten van ik moet de deviatie romte verliezen. Dus ik in lauwe naar de oren boeit had, dan kan ik mijn eigen koers bepalen. Ja, die romte die is bij de ton- en kraaienmast. Dat begint op het moment als het een denkbeeldige cirkel binnenvaart die 3 scheepslengte lang is. Ja, en het gaat dan om het eerste skip wat die zone invaart. Op het moment dat dat gebeurt, dan moest eigenlijk een soort van spreekwoordelijke fotomaatje van boven. En daar wordt bepaald wie welke ruchten het en wie rond de moet. Ja, en nou, dat heet dan, we nemen dat dan merktekenruimte. En dat is net hetzelfde als voorrang. Dus je kent de situatie krijgen dat een skip wat geen voorrang had toch merktekenruimte krijgt. Ja. Maar in de praktijk ligt het natuurlijk een heel soort voorrang. Hè? Je bent gewoon je slag allemaal uit je kennen en de tonnenronde zet je dat wollen. Emmanuel die hebben we daar midden in het beeld, die maakt het vrij laat de keuze voor de oren boeien, heb ik het idee. Ja. Dat is wel heel opmerkelijk, want dan verspil je eigenlijk een mooie onderhaling die toch heel belangrijk is. Jonge Jasper die draait boven de vrouwen Jantje. De Emmanuel die had wat meer meters maken, maar ze liet toch wel goed onderin bij de tonnendel te gaan. Ja. Ja, zo dan zullen we de redbad erbij draaien. Ja, het zult denk ik wijzen omdat ze een beetje te volle lijst kregen van begin op het kruisrak even naar de voorlopige uitslag van de Lietse A-klasse. Daar het Jelle Talsma, maar de Zwanneblom het eerste plak pakt. Tweede wie Joost Terpstra met de avontuur. De derde Henk Frankenaar met het allereerste scootje. Daniel de Bruyne wie vierde, maar de tiet zult leren. Herke Bosma wie vijfde met de Lietse Famke. Harm van der Weijden het zesde plak, maar de Nijdij. De broekophouder van Wiebe van der Wal die is Sander. De 12 Famkes van Pieter Jansma is achtste. Lutgedina Smeltenkop van Bert de Kneut is een jonde. Sander Meter maar de vriendschap op het Tjieneplak. De welvaart van Chibbe van de Veer is alfde. Diana Visser met Gautam Scootje tolfde. Lietse Jenne Waardse van Gele Posma tredje. Riemer de Graaf met de doeken van Matena op 14e plak. De opstekker van Jelte Hoen 15. En de Lietse band van Bouke van der Vaart op de 16e plak. En we op Zandje de plak de Friesland van Sebastiaan Miltner. De Hoop op Zeren van Ruud Vlieger op de 18e plak. En de Nooit Volmaakt van Jochem van der Vaart op 19e plak. En dit is de enige klasse, we hebben meer als 16 skippenzielen, hè? Die Lietse A-klasse. Ja, en als de alle lengtes bij elkaar optelt, dan is het ongeveer hetzelfde als bij de grote klasse. Want ze zijn een beetje minder lang. 12,3 meter kwater. Nou, hier zullen we naar het kruisrak van de Grutte A. Eerste maart zullen we hier de Makkemaster
Dwarp Jestermar, skipper Gerrit Hara, maar die leidt dan mooi sterren op het tweede plak, volgens mij. Kampioen van 2018, dacht ik. Het waren Jestermar. Ja, dat zullen we wel eens kennen. We zullen dat even naar ziekje kennen, maar we gaan ervan uit. En Klaas Peres van het Bakkerscootje, wie volgens mij de kampioen van 2016. Ja, dit zijn al wel in theorie kampioenskandidaten, maar we zeggen ondertussen dat de Sterke Jerken wel echt een serieus godsloon had. Maar goed, het is nog maar de eerste wedstrijd. We staan net volop verspinnen. Nou, ze draaien beide tegelijk, Jestermar en Makkum. Klaas Peres. En dan gaan ze een mooie bak met de ton aan. Dat ik dit sasje, dan liep het haast wel zien van de tonnen op het drift is. Ja. Dat just nou ik het wedstrijdcomité maar de boord erbij, dus die zal wel een beetje van het ankerroen wezen. Ja, wat voor de duidelijkheid is met naar de 4e tonnen daar. Hè? Dan ben je dat. Ja, ik denk namelijk dat het maakt het feitelijk niet uit, want ze kunnen om beide heen, maar net helemaal hoe het jet samen. Nee. Het zal de man van het wedstrijdcomité Aas het vrij gauw wegherstellen als de laatste voorbij is. Voor de wedstrijd heeft het een heel soort invloed. Dwarp Jestermar. Zie ik al heel lang mee. Daarachter hebben we de Makkemers en daar zit de vrouw Jantje eronder. Ah, die helle de boei voor. Ja. Ja, die gaan natuurlijk zoveel basissnelheid. Nou, het is net iets nodig een opzitter, maar ik kan natuurlijk door die massa kun je nog een stukje in de wind terug drieën. Ja, en de vrouw Jantje die doet het op zich hartstikke goed, want als je de voorgangers Sterke Jerken en ik denk het Dwarp Jestermark dat die Futtendale geit binnen bij de boei. En eigenlijk het de vrouw Jantje nou Fut al de binnenkant boeipositie veroverd voor de linkerboei. En dat we in het Vormwieser rakje we nou echt de Sterke Jerken ook dezelfde boeg varen nog. Dus het liep erop dat de Wien ik wil voorlopig nog even van deze kant bloed komen. Ja, en dan het eigenlijk de vrouw Jantje maar deze boeironding een hele hoop goed maken op een Makkemers. Die laat je er op een derde plak, kun je wel stellen. Die giet je zo naar het derde plak, ja. Ik nou zien we weer dat ze die loerte aardig 4 naar voren te varen. Dat betekent dat de Wien vrij heel in komt. Dus net helemaal rug van achter. Grutte Pier is ik bezig met de gijp. We zullen direct een grutcel naar beneden. En volgens mij is dat een grutte Geert. Ik denk dat het gelijk is, ja. Dus dit zal wat onderhand wezen. Dat hebben we even net zien op je beelden net. Wat liep het erop dat hij de wedstrijd verliet, hè? Maar de reden daarachter is dus even net bekend. Heel bezwaar dit hier. Ik weer waarom in de A-klasse. Als je op de radar ook, Simon Kalsbeek.
beginnen toch ook voorzichtig is hier en daar wat witte kopjes op bewegen te komen. Ja, dat begint mij ook wel op te vallen. Maar we hebben nog net volle wetter in gang met zoen, dus het kan nog prima staan, denk ik. Ken zat. Dus Vara die draait je voor, Gerrit Huisman. Ja, dan krijg ik een beetje meer goalslag. Dan heb je wel even wat tijd nodig om weer op gang te komen. Dan is het geen bedreiging, Gerrit Huisman van Ulberswagen, maar... Zoals hoe gauw je een leger wal die goal van het opzetten komen. Ja, dat gaat, hè, want van de morgen wie het haast helemaal vlak. Ja. En nou beginnen het wel aardig. 5 minuten als commentaar komt tegen naar buiten. En dan zien we toch ook dat de rollers aardig langer worden. Ja. Nou, maar die stompe koppen, dan een groot oppervlak met de goal was ze nog batsen. Ik haast wel benijd hoe de benedenboei komt, maar de vrouwen ja. De eerste baas van Klaas Cuperus ik voorbij ging. Ja, als hij betiert de keuze om je voet er binnen in het gat en doe ik hem bovenin, had hij onderin zich goed beteld. Ja. Nou ja, dus just dan wel on iedereen dat zij alle de turen hoe stuur wordt en bij de grote pier en alle skippen voor ze hebben de loerte er al met iets meer in. Dat betekent dat die dus nog meer naar rust gang is. Ja. Ja, en eigenlijk van het Vaderwiese rak helpt dat de spanning er wat uit. Maar die keuze van hun om fut bij die boei extreem naar beneden te sturen en te grijpen, ja, dat heeft ze goed dien, want dat levert ze gewoon nou even tegen de plak op. En we zien hier achter de Emanuel al een voorzichtig een schip van de rubberwoord van de organisatie, maar blauwe boei, dus het zou staan kennen dat er aan een vervangend merkteken komt, omdat de Wien nou echt wel, wat ik al voorspeld wie eigenlijk, die draaiing naar rust, ja, die zet nou wel terug. Ja. Dus de man hier het ontwerp, maar fjouwen man om die grutskoot om te krijgen. Ah, dit is hoe het maat onderwing bij de Tonnendel. Ja, perfect. Dus er komt dan zelf nog een vijfde man bij als assistentie. We zien nou Wilbers Vaga en Gerrit Huisman mijn loefduel. Wilbers Vaga die wil voorkomen dat Gerrit Huisman oer hem heen wint.
Ja, ik heb hem vroeger wel steeds niet ergens in het ziel dat er zei, ik geloof die daar in huis. Nou, dat ken je letterlijk. Maar ja, het kan soms ook zo wezen dat Red wat er voordeel van had. Hè? Dat je het maar langer nou doorgaat. Dat Het kost altijd meters. Ja. Maar het jet wel bij het speeltje, want het is natuurlijk de ultieme manier om in het vaderwijs direct te verdedigen. En ik daarbij. Als je een sterke jerk hier, nou echt van mijn behoorlijk gat, houden mooi hun positie, lever en ik zien, dus daar rent alles picobello aan boord. Ja, hoe zullen ze dat beleven daar? Hè? Is dat nog steeds spannend dat het tweede ze achterleidt of is het gewoon je baan uitzielen? Op boord bij de nummer 2 bedoeld? Nee, bij de sterke jerken, want je bent natuurlijk wel, je bent achterom zien bedoelen. Ja, zeker. Ja. Maar dit jaar het is een hele comfortabele voorsprong. En nou, de finish leidt er ook al in, nevens mij. Dus dan kan het ze eigenlijk daarmee ontgaan. Nee, dit is wel in de pocket. Ik heb hem wel zezen. Kampioen van Vlietendier en dan Sabagena, dat is natuurlijk prachtig. Ja, het is net oneerbiedig bedoeld, maar het is eigenlijk een vrij makkelijke overwinning. Zou ik even het wel stellen. Eigenlijk wel, ja. Ze hebben uit de stad doen ze dat perfect. En mooi vrij hoe start komen. We zien hier het finishskip de Dreg en ja, de blauwe vlag erin, dus eigenlijk is het een afkortvlag, hè, dat de baan ook wat wordt. Ja, dus de finish hier is het schip is natuurlijk vrij lang, maar de finish is tussen de blauwe vlaggen en de boei. Ja, en het skip is wel zodanig deadline dat als je met meerdere skippen toch om een plakje strijden, dat het net per se zo is dat bij de tonnen of bij de oren bij het skip het snelste finish is. Er zit wel wat in qua bakboord-stuurboord situaties. Maar als de sterke jerkers onbedreigd alleen naar de finish hield, dan is dat natuurlijk niet van toepassing hier. Hè? Je gaat eromheen en dan ben je finished straks. Juist maar steady op het ware plakje, want die kent het God met de vrouw Jantje natuurlijk prachtig controleren. Ja, die hier van tevoren een beetje tip als favoriet en dat maatje ze nou wel ongeveer. Ja, zeker deze wedstrijd. De condities ben ik optimaal hè, van zijn grutskip. En nou, zo we toch nog wel een mooi vlaagje er even in komen. Ja, ze hingen er lekker in, de sterke jerken. Maar dat is er niks uit, maatje. De sterke jerken, het skip wat in 2008 voor het eerst maaide hier. En ik heb wel opgeknapt, hè, door... ja, hij lijkt verstoppen in Lemmer in de loods. Het weer een twaalfmeester ik nog, dat kan je dus net voorstellen, maar dat is gewoon een ordinaire chatterbak. En nou is de racemachine. Exact, maar ze heeft wel heel mooi opbouwd. Alle complimenten. Nou, dan zullen ze hier haast een finishcode krijgen. Ja, daar ben je er. Hand in de loft in. Heel goed, prachtig. Nou, mooi. Ja, ze ben blij. En misschien ben ik wel blij omdat ze toch wat een minder goed voorseizoen in. Even een stukje opluchting. Laat ze dat zeggen. Nou.
als we nou zorgen dat de wind toch wel echt onhelpt. En dan is het wachten op de nummer 2, Dwarp Jestermaar. Een heel groot gat dus, maar in de Silverijn maakt het natuurlijk niks uit. 2 punten is een wedstrijd van Jestermaar altijd kan haast net meer misgaan. Maar daarachter wordt het dan wel een beetje spannend. Want dan komen de vrouwen Jantje, de grote Pier en de jonge Jasper komen er nog gewoon. Je zult toch nog wat strijd leveren om het derde plakje liggen mij zit daar. Ja, je ziet wel dat de wind toch wat onheil is. De golven zijn wat groter. Gele Tadema, skipper, Douwe, de adviseurs en broers, over de rugzak achterop. Zij ik hier lang met grauw mee ziel. Ja, dat is natuurlijk wel pittig 3 weken ziel en dan heb ik nog een van die weken zelf skipper wezen. Nou, eerste maand, wat een plakje. En dan komt een vrouwenjantje op bakbord. Dan hing het er echt een lieke mooi in als de oren 2 dit op finish binnen. Dat was vrij vlak daarachter de eeltjebaas net volgens mij. Nou, de promoverend skipper van verleden hier bij het Nijskip. De vrouwenjantje. Nou. Dus ik ben blij dat er jochten. Keurige prestatie. Dan komt de eeltjebaas on en daarachter Grutte Pier. Maar de eeltjebaas kan zijn vierde plakje eigenlijk net meer misrennen. Vierde plakje ik Timmer Scheurius. Of vijfde plakje Timmer Scheurius Grutte Pier. Vorig jaar zielde er nog op het Woudwief. En dit hier maar de Grutte Pier. Nou, dit is de eerste 5 had toch wel een aardig godslong. En dat betekent dat de jonge Jasper, vrouwtje Ozinga Meijer, dat hij toch wel weer wat inleveren had. Die had ik een skofje trailerlijn in deze wedstrijd. En die gaat nou de doordicht van de oren uit Labora. Ziet zijn broers maar. Nou, had je maar heugen nog richting het finishskip, dan kan die er eigenlijk net meer tussen. Maar de Hegemers kwam al dichterbij. Door jonge Jasper. Achter op een 6e plakje de Grutte Pier. Zo de Raderhoek. Ga ik op naar de finish. Daarachter komt denk ik dan de deviatie om. Ik toch wat les dan van de Emanuel op een gegeven moment, maar toch nog mooi zeg. Handhaven ik in de middenmoot. Maar er zit wel een groot kant tussen. We hebben hier nog net in beeld.
Zo daar links van het finishschip zo wordt de sleepboot de Argo lezen. En die leidt standby voor als er calamiteiten binnen. En dat is met dit waar dat natuurlijk net nog al, maar we hebben wien. Een scootje kan natuurlijk omslaan en dan zorgt de Argo ervoor dat hij rechtletsen wordt. Zo je hebt te kopen als een deviatie op bakbaar op de finish on en die houdt het doordicht voor Steven Siesling met de streetber. Op de finish ton aansturen, op de ton aansturen. Want je zult wel een gotje letten en dan kan Steven Siesling hem er samen in gooien. Maar het slag het net. Dus, Jochem de Wut, je hebt te kopen als deviatie. En vlak daarachter de streetber. Zie je in de plakje Steven Siesling. We zullen de umpire ik bij Steven Siesling achtervaren. Dan weet ik net wat er verkeerd in dit geval, maar... Nou, misschien is het wel het zijn dat er controle krijgt. Want de IFKS die had een omschrijving scheepsuitrusting. Dus die is van alles in wat je wil en wat je net wou maken in je schip. En skippers worden net helemaal op hun blauwe eigen vertrouwd. Elke wedstrijd worden er in of dat schip uitpikt en die worden even gecontroleerd dat alles wel klopt. En dat varieert van een brandblusser tot welke zeilen je mij hebt dat je opjoen hebt. En dat wordt dan gecontroleerd dat het klopt wat je opjoen hebt. Uit de street, Fiensters Alfde, Gerrit Husman. Wil ze hier zeggen dat Ulberswagen toch nog een klapje meidje maakt. Dus dan, dat betekent dat de redbad warm deel gaat. En ik een plakje op schoot. Over de Emanuel van Herre Hoogheemster en de Gritje Obers, Arjen de Jong. In de achterlijn werd dus ik strijden. En wat de krekkels zijn dat de Grutte Geer die had de wedstrijd verliezen. Dus die docht net meer mij. In ieder geval deze wedstrijd. Hier hebben we de Gritje Obers en dat is dan de nummerlijst van deze wedstrijd, de nummer 15. Dat is al je finished. De Grutte A-klasse eerste wedstrijd in Hilpen van 2024. Mij als winnaar de sterke Jerke, met skipper Pieter Jelle Stjulker. En dan zullen we straks even naar de nabeschouwing van deze prachtige wedstrijd bij Hilpen. En, maar eerst natuurlijk even de commercials. IFKS TV wordt mij mogelijk maken door hoofdsponsor Dauma Staal en Fischer Edelstaal. En door Talsma Shipyards, Stienstra en Van der Wal, Idema Kozijnen, Campernet, Multiship Holland en Hego Buiten. Een superjacht dat de wereld rondvaart begint niet op zee, maar hier in het hart van Friesland bij Talsma Shipyards bouwen we de basis met staal, toewijding en vakmanschap. Van luxe op de Middellandse Zee tot werkschepen die waken over ons water. Achter ieder schip staan mensen met Friese nuchterheid en een hart voor het vak. Talsma Shipyards. We are shipbuilders.
Plannen om buiten in te richten? Kom naar Hego Buiten, de buiteninrichters. De mooiste materialen, het beste advies en de juiste vakman. Hego Buiten, de buiteninrichters in Hommets. Wij maken buiten mooi. Persoonlijk contact staat bij ons voorop. Vrijblijvende offerte laten maken of zelf inspiratie opdoen in onze showroom. Alles op het gebied van kunststof onder één dak. Alles wordt vakkundig geplaatst door echte vakmensen. Dakkapellen, kantoorramen, boeidelen, ramen en kozijnen, doorpels, prachtige deuren en goed deurbeslag. Vensterbanken, schuifpuien, kortom, deze toppers leveren duurzame kunststof voor jou. IDEMA, duurzaamheid uit Troonrijp. www.idema.nl. Jouw bedrijf. Af van al het papierwerk, dubbele handelingen. Wij hebben de oplossing. Directe en snelle toegang tot je data. Minder ham, meer voordeel krijgen. Studio AI T. Het Makkemerskoetsje snijdt door het water. KB Aluvrees snijdt net zo strak door aluminium. Wij maken bouwpakketten voor jachten en schepen. Puur vakmanschap tot op de millimeter nauwkeurig. Gemaakt in Makkum, gevreesd in Friesland. KB Aluvrees. Snij- en freestechniek uit het noorden. Multiship Holland in Harlingen is dé werf met de meest moderne voorzieningen in het noorden. Coating, stralen en refits. We hebben dé passende oplossing voor alles op het gebied van scheepsbouw, onderhoud en reparatie. Tot 100 ton zet onze kolomzwijnkraan het keer binnen enkele minuten op de wal. En daarna rijdt onze transportwagen met een handomdraai de juiste hal binnen. Kijk voor alle mogelijkheden op www.multishipholland.nl. Slimme water- en funderingswerken. Daar ligt de kracht van Stienstra en Van der Wal. Met vakmanschap en toewijding bouwen we op en rond het water. Van steigers en damwanden, bruggen en tijdelijke voorzieningen. Wij houden van een uitdaging en denken in oplossingen. Dit heeft geleid tot onze eigen innovaties. Onder andere op het gebied van ankers, trillingsvrij aanbrengen van damwanden, funderingen en onderwaterverankering. Specialist in water- en funderingswerken. Vandaag en morgen. Welkom bij Campernet in Drachten. We zijn dealer van Hymer, LMC, Carrado en Eriba. Altijd meer als 80 campers op Varrieën, zowel nij als jongbroekt. Campernet is echt specialist in onderhoud, reparaties en het inbouwen van accessoires. Team Campernet wist het alle IFKS-deelnemers een soort succes en willen. Alles Sjen? Kom naar Drachten. At Da Vinci, we believe a yacht should bring peace of mind. That's why we pay the closest attention to the details that matter the most to you. Like the details you can see, the smart design features, and the choice of fabrics, materials, and colors you have made.
But more importantly, we pay close attention to the details you can only feel. The way she handles both at high and low speeds, and the way she makes you feel when you're out on the water, having the time of your life. Da Vinci. Peace of mind. IFKS TV wordt mooi mogelijk maken door hoofdsponsor Dauma Staal en Fischer Edelstaal en door Talsma Shipyards, Stienstra en Van der Wal, Idema Kozijnen, Campernet, Multiship Holland en Hego Buiten. Scootje de Sterke Jerken, mooi skipper Pieter Jilles-Tjulker en bemanning wint Sjoerd de Grutte A-klasse hier bij Hielpen op de IJsselmaar. Ja, Sjoerd Hofland die daar het commentaar van die wedstrijd, maar ook van de orenwedstrijden Sjoerd al. De Sterke Jerken wint Sjoerd weer oppermachtig als we sjuggen naar de orenskippen die het mooi zien. Ja, zeker. Het wie wat mij betreft een bijna misschien wel foutloze overwinning. Ze hebben gewoon vanuit de start perfect uitdwong dat ze op positie kwamen om hun plan uit te voeren. Dus ja, wat dat betreft een foutloze overwinning. En ja, misschien een beetje saai om te zien, maar wel dik terecht. Ja, want wie gisteren met mijn oren of is er nog wel in het begin wat dwaamatten om vooruit te blijven? Nee, ze is eigenlijk wel constant onbedriegen op koplijn. Ze hebben op een gegeven moment wel kwam makkelijk wat dichterbij in het Vader Wiense rak. De wien komt natuurlijk van achter, dus ja, die scoden een beetje naar daar. Maar wie al vrij gauw in het cruiserak werd, dat ze een flink gat hier. En eigenlijk wie het leukste om te zien de street die erachter wie. Ja, dus het is terug nog heel de favoriet? Zeker, zeker, ja. Ja. Als we dan even sjuggen naar de scootjes, waar misschien wat meer van verwachten hier is. Dan denk ik bijvoorbeeld aan de streetber. Ja, dit is wel een beetje hun waar. Hè, normaal. Het wie natuurlijk wel zijn in het begin van de wedstrijd dat de wien echt wel behoorlijk minder wie als nou. En ja, pech voor de streetber weer dat ze vanuit de stad waar eigenlijk net goed vet komen koen. Dus toen ben ze denk ik maar een beetje uit de ellende naar rugsta draait, naar de rechterkant van het cruiserak. Ja, en dat wie gewoon net de kant weer, wie gewoon net de goede kant. Nee, dus, weet je waar ze moesten. Ja, het wie op zich een goede oplossing, want ze koen net moeilijk via de silo bakboord. Maar ze hebben dat op die manier proberen op te lossen. Dat pakt helaas minder uit. Maar we zijn hier al onderwijs en ja. Dat maakt het dan helemaal niks uit. We zijn nog maar krek van start. Wie er al wel oren die jij opvoelt, die in het tegensprong van, goh, die toch een leuk mooi? Nou, het is natuurlijk ook wel een beetje de verwachting van de vrouwen Jantje. Hè. Die hebben natuurlijk in het voorseizoen best wel wat litten. Maar het wie nou wel vooral in hoe ze op een gegeven moment de makkemers voorbij gingen. Ja, dat wie gewoon wel op een hele sterke manier. Dus wie dat skipper in het hut, dat weten we al heel wel. Maar ja, dan moet je zelf wel even dwaan. En ze maken er gewoon precies op het goede moment een goede keuze. Dus ja, daar heb ik wel van genoten. Ja, mooi. Ben je er nog meer momenten daar van genoten hast? Ja, zeker. Het zijn altijd de momenten, de bak met zielbord bij de tonnen. Wat binnen de keuzes die maken we. En op zich, wat dat betreft, wie ik net een hele spannende dag. We hebben hier en daar wel eens even wat tune, wat mooi. Maar ja, nou in een bak met stuurbord met Jim de Koopmans en Overt van der Pol. Nou, wie de umpire volgens mij vrij dichtbij, dus die had de Red Bater en een strafjoen. En die had ik hier keurig genomen. Dus, ja, en dan is dat ik met hier weer uitspelen. Vies dat een mooi onderdeel van de IFKS, dat die umpire je mooi zielt? Ja, zeker. Dat is een toegevoegde waarde. Dat de hest volle meer op het moment zelf dat de beslissing al maken wordt. En dan bestek van de discussie jou. Tuurlijk, de hest altijd wel nog in protest gaan in die beslissing. Maar de hest er maar wel even naar te luisteren. Hoe soer dat soms is. Ja. De baan, hoe leidt die erin, Joert? Ja, ik denk dat ze een heel goed diert hebben, de wedstrijdorganisatie. Ze zijn de hele dag wel bezig geweest en we hebben de hele dag een gatebaan zield, dus dat is eigenlijk mooi, ken ik net. Nee, de hele dag een gatebaan, mooi. Een keuze als de bakboord of stuurboord omgist. Wie er een betere keuze? Nou, dat wisselen eigenlijk wel wat gedurende de dag. We hebben van een maand ik in de C-klasse wie Ian Boeien echt wel voordeliger. Dus hebben we zien dat Ian voor de winst raakt dat ze
op 1 of 2 naar 1 ton gang. Maar daarna wie het eigenlijk constant wel een beetje 50-50. Dus, en dat maakt het ook leuk. Daar wie vaak op de kop van de wedstrijd wie net heel soort wisselingen. Maar de nummers 3, 4, 4 en alles wat er achterom op. Ja, dat wie best leuk om te zien. Ja. Dan was ik nog van de orenklassen het commentaar in. Hoe voest het zelf om het commentaar te doen eigenlijk? Ja, ik heb er net zo volle ervaring maar. Dus dat wie alweer wat nee. Maar op zich giet het als je er iemand wat eerst zit, dan giet het ook wel goed. Ja. Dus, We praten wel graag hoe het scootjes zien. Dus, Ja, sowieso praten hoe zielen, daar kan je net genoeg van krijgen. Dus nou luister je dan wat meestal mooi. Dat is het eigenlijk het enige verschil. Ja, de Roes Sprutsen, het lijkt erop dat we al haast 1000 unieke sjoggers hoorn hebben op YouTube. Dus dat is echt super mooi. Ja, ik zou zeggen, blij dat ik vooral dwan de komende weken. Want we krijgen echt nog hele mooie wedstrijden te gaan. Als we waarom sjoggen naar de dag van de morgen. De C-klasse, de B-klasse, wat voor die wie het? Hoe het algemeen lutsen? Nou, op zich weer toch wel een beetje de dag waarin de gedoodverfde favorieten hun rol die hem maken. Eigenlijk in alle klassen haast wel. One Heers komt natuurlijk in de C-klasse die dat gewoon voortreffelijk doen. In de B-klasse wie het de trijdwarpen, maar god heb ik het even kwijt wie daar woont het. Maar de trijdwarpen laaien in en niet meer letter nog in. Ja, letter wie het uit een thuis, mooi, Luc Elzinga. Ja. Ja. Misschien een beetje, ik heb dat wie dat wat nu een outsider, die zielt natuurlijk al denk ik 2 jaar in de B-klasse. Maar die doen dat ook voortreffelijk. Die het skip goed aan de loop en ben gewoon op snelheid voorbij gaan. Ja, en de Lietse A, die heeft dan ik mooi schoen vanzelfs, mooi hier even een skoft. Wie dat nou mooi om te zien, maar jochentje scootjes. Ja, dat wie wel op een gegeven moment zei ik, dat binnen wel heel vol op die stad. Maar en ik daar wie het eigenlijk ging dat vrij goed mijn tonnen, zeg maar, wie hier en daar wel eens even een incidentie dat de umpire erbij komen moest. Maar ik dat ging eigenlijk al best wel goed. En wie haast qua wedstrijd verlopen een beetje vergelijkbaar met de A-klasse. Jelle Talsma die dwingt even nu de start waar je gewoon de beste positie, degene waar het Cruz de beste positie houdt. Giet op het moment hoe start dat hoe start wil en zielt even makkelijk naar de eerste plak dan. Ja, dus die maakt het ik wel weer kans om die favoriete rol vast te horen en te strijden voor die kampioenstitel. Ja, de Grutte A, dus zo is het al, er zit wel wat spanning in, maar moet er nog wat meer strijd in? Of, Maar mij wel een beetje meer strijd in. Maar ja, aan de andere kant dat. Voor de neutrale kijker is dat natuurlijk leuk, maar aan de andere kant sterker wie Joet gewoon echt de beste. Dus ja, daar kijk ik net te volle verzeten. Nee, inderdaad. Nou, we wachten al hoe het de komende dagen verder zielt wordt. Doe best er in elk geval alle dagen weer bij om commentaar te Jan van de wedstrijd. Morgen zien we op Staren. Ben je daar een beetje bekend? Daar ben ik wel eens west, ja. Maar ja, dat is vrij vergelijkbaar met jaren. We hebben gewoon Wien die komt uit het noorden, hè. Hij gaat helemaal om vannacht. En we hebben duidend minder Wien, dus ja, dan komt de Wien van de Wallo. Eerder vaak een beetje onstuimiger wordt de Wien ervan. Dus ja, een hele oren denk ik. Ja, meer op zeezielen? Ja, maar een beetje minder golven, dus ik denk dat het morgen wat vlakker is alweer. En omdat die Wien uit de Wallo komt, binnen gaat geen golven. Maar ja, inderdaad, krijgen ze hier op Staren, maar ze is ook op zee. Hè? Dus we hebben morgen alsnog op zee. Nou, mooi. Dankjewel, Sjoerd Hofland, voor die beschouwing en die commentaar, Sjoerd, voor het IFKS TV. Ik hoop dat jullie een hele mooie dag gewoon hebben om alle wedstrijden hier live te volgen via de stream op YouTube. Joen is er nog een gearvetting, een diveverslag te zien, die komt ook op YouTube. En dan hopen wij dat jou de morgen weer bij binnen voor de wedstrijd. Dijtwa op Staren. IFKS TV waard mooi mogelijk maken terug. Hoofdsponsor Dauma Staal en Fischer Edelstaal. En terug Talsma Shipyards, Stienstra en Van der Wal, Idema Kozijnen, Campernet, Multiship Holland en Hego Buiten.